Horses to Fly. 9 uur exact gaan we van start. Nog een paar minuutjes te gaan. We gaan er weer een mooie dag van maken vandaag. Niet alleen de clinics en de aangespannen sport, maar uiteraard ook weer het tweede gedeelte van de tweede bezichtiging. Hengsten, de jonge hengsten maken vandaag hun opwachting vanaf 12:30. We hebben de tweede bezichtiging verdeeld over 2 dagen. Gisteren een aantal hengsten hier in de baan geweest en vandaag dus weer een 7-tal groepen. Tussendoor hebben we dan ook huldiging van de eigenaren en de fokkers van de hengsten. Die worden doorverwezen naar de voorrijdagen. En vanavond starten we weer af met de Frisian Proms. Nou, even een muziekje van de firma Koopman zou ik zeggen. Het is bijna 9 uur. Nog even en dan gaan we van start. De nacht is voorbij, de zin is vrij om heen te gaan. Als we te daar, de moon is te nij om stil te staan. Het leven die vrouw, het wacht zo. Mooier kunnen we toch niet beginnen, dames en heren. Een nijenij, hier in Friesland. Wees maar niet bang, nee, werd bang, het hoeft niet meer. De cirkel daar beginnen. Dat ik niet bij die ben. Ik ken hoe ik van is rennen, zonder zin. Ja, ben niet hoor, ja, ben niet hecht, als du het doos maar mij. Hier is mijn hart, hier is mijn hart, jou in besteen ontdij. Lang wie het komt, en zuster, als komt het daar, vindt het lucht, zien waar. In een nieuwe dag. Kan net uit de rie, het paard dat ik hier, het bijzonderij. De tijd die er hier, het hert dat ik hier, het wie zijn. Kom maar aan de joen, zus in daarvoor, begin op een nacht. Want de liefde gaat boem, het wat mensen boem, maar voel vrij. Dus zul je daar beginnen. Dat ik niet waar ik ben. Een nijenij, dames en heren. Een prachtig begin van deze morgen hier bij de hengstenkeuring van het KFPS. Waar we gaan genieten van de aangespannen combinaties. Wie de jeugd heeft, heeft de toekomst. De Young Riders komen binnen in de Horses to Fly KFPS sportcompetitie. Beoordeeld door Harco Naber, Esther Reen en Jenny Veenstra. De stelprijs beoordeeld door Herma Donker en Alice Boy. En de eerste aanspanning komt binnen. Met een wagen 416, Silke van Tekenziel. Met als vader Maurits 437, een van de paarden van Hendrik Eppinga uit Oudemirden. Voorgesteld in deze finale door Harm Hamstra. Applaus. Tweede keer dat ze samen rijden. En daar is wagen nummer 184, GPD Wart. Vader Torben 466 van de Friese kraamstal van de Viehoeken uit Sibrandaburen. Gepresenteerd door Jelte Hoekstra.
Ja, en meteen hoorden we al applaus op de tribune. De sfeer zit er al goed in. Nou, nog een paar duizend mensen meer publiek, dan komt het helemaal goed. 2,45, de KFPS-hengst Rommert, 4,98. Zoon van de drievoudig kampioen Norbert, 4,44. In bezit van Pieter Okkema uit Witmarsum, gereden door Lieke Lux. En dan is het deelnemersveld compleet. We hebben de dagprijzen, die gaan we niet uitreiken. We gaan straks de eindstand van de competitie uitrekenen. Johanna Faber die houdt het allemaal bij. Voor de winnende aanspanning 20 punten, voor de nummer 2 18 en voor de nummer 3 16 punten. Dubbele punten dus in de finale. Nou, 3 strakke gezichten achter het mooie Friese paard. Gespannen om super hun best te doen hier. Deze finale wederom mogelijk gemaakt door meerdere sponsors. Stoeterij Bommelstein, de Nieuwe Heuvel Lunteren, Tweespan, Ruitersport en Friso. En hoofdsponsor Horses to Fly. Inspectie van de juryleden. En ik zei, naast de reguliere prijzen is er ook een stelprijs beschikbaar. En ik zei het al, wordt beoordeeld door Herma Donker en Alice Boy. En die kijken echt alle details na. We zullen straks met een eindoordeel gaan komen. En u weet het Friese paard houdt van show, houdt van een beetje aanmoedigen. Dus we moeten maar even kijken hoe het loopt, zo dadelijk met deze jonge deelnemers. Maar het zou mooi zijn als u laat weten dat u fan bent van deze 3 deelnemers. Harm Hamstra, Jelte Hoekstra en Lieke Lux gaan de strijd met elkaar aan. En de heer Landheer, onze ringmeester, neemt de hoed af. We gaan de muziek starten en we gaan de wedstrijd beginnen. De finale Horses to Fly KFPS Sportcompetitie. Wat kan zo'n Fries paard dan deftig zijn aangespannen. Met een mooie fiere houding. Met een geweldig mooi zweefmoment van het achterbeen. En een krachtig ondertredend achterbeen en een heel mooi zweefmoment van het voorbeen. Kijk ze gaan. Ja, en er zit een fanclub op de tribune. Drie fijne paarden. Kijk naar die gezichten van de deelnemers, gespannen. Ze willen eruit halen wat erin zit. En als u nou een favoriet hebt, dames en heren, dan mag u dat laten weten. En dan gaan we zo dadelijk over de diagonaal, op teken van de ringmeester, de heer Landheer, naar de andere hand. Het is een klein deelnemersveld, maar u ziet het, 3 keer kwaliteit hier in de baan. Fijne paarden, geweldig bewegen. Met veel lossigheid, met veel swoon, met veel elasticiteit. En u mag ze aanmoedigen, ook vanaf de loge. Ah, prachtige strijd, prachtige strijd. We gaan eens richting de jury. Opstellen 416. Binnenkomen 245. En opstellen 184. Jury zou in dit geval met 3 aanspanningen de aanspanningen in 1 keer kunnen plaatsen. Maar de jury heeft beslist dat we nog even gaan overrijden in deze finale. Dus er kan nog van alles veranderen aan deze stand. En ja, met hoeveel gaan we dan overrijden? Nou, je hebt 3 paarden en de jury is heel coulant. Die zegt gewoon alle 3 nog een keer overrijden. Dus ze krijgen nog 1 keer de kans om zich te bewijzen. We laten de paarden maar even op adem komen.
En dan gaan we met 3 nog één keer deze finale in. En ik zei het, we hebben dagprijzen, die worden niet direct uitgereikt. Johanna die gaat de eindstand van de competitie berekenen. En aan de hand daarvan gaan we de prijzen overhandigen. Nu gaat het erom, mensen. Voor de winnende aanspanning, dubbele punten, 20. De nummer 2 ontvangt er 18, de nummer 3 16. En we hebben al een tussenstand na de wedstrijden in Leeuwarden, Exlo en Sonnega. Muziek. En nu, de Rob of eronder. Nu gaat het erom. Harm Hamstra gaat in de tussenstand met 19 punten aan de leiding. 1 puntje voor op Lieke Lux, 1 puntje voor op Jelte Hoekstra. Het ligt dus heel dicht bij elkaar. Het prachtige statuur van het Friese paard. Het mooie behang, het komt allemaal weer prima tot z'n recht. En zo dadelijk komen ze op die andere hand uit. Dan zal de jury moeten beslissen wie er hier gaat winnen. De laatste rondes, dames en heren, komen eraan. En u mag aanmoedigen, u bent nog een beetje stil vanmorgen. Daar komen ze. Op weg naar de eindoverwinning. Op weg naar de eindoverwinning. Maar wie gaat er hier winnen? Wie gaat er hier winnen? Kijk, ze gaan daar voor de VIP-loge. Dit is mooi. En we gaan opstellen op de eerste plaats. Op de eerste plaats nummer 245. Dan 416. Dan 184. Het was spannend op de eerste plaats in de finale voor de dagprijzen. We gaan een applausje geven aan Rommert 498 en Lieke Lux. Bravo. Top. Tweede in de finale Harm Hamstra met Silke van Tekesiel. En op een derde plaats GPD Wart met Jelte Hoekstra. Maar nu de eindstand van de competitie. Het lag allemaal heel dicht bij elkaar. En Johanna die is aan het rekenen. Dat doet ze zonder computer, zonder rekenmachine. Dus we hopen dat het goed is. Maar dat komt goed, dat weet ik zeker. Mensen, op een derde plaats. Laten we daarmee beginnen, hè? Derde. Dan gaan we de spanning een beetje opbouwen. Met 34 punten wordt derde Jelte Hoekstra en GPD Wart. Applausje voor Jelte. Op een tweede plaats met een eindstand van 37 punten. Dat is een puntje minder dan de winnende aanspanning. Tweede wordt Harm Hamstra. En ook voor Harm applaus. Dat betekent met 38 punten de competitie gewonnen door Rommert 498. Een applaus voor Lieke Lux. Top. Net begonnen bij de Friese paarden, Lieke Lux, en de prijzen worden uitgereikt. We hebben zo dadelijk ook de stijlprijs. Herma en Alice die komen deze kant al op, want we moeten ook nog bekendmaken wie de stijlprijs heeft gewonnen. Leden van het bestuur overhandigen de prijzen. We zien de Johan Hielkema. Karin Bieleveld reikt hier de prijs uit. Winnaar van de competitie ontvangt de mooie statiedeken, ook aangeboden door Horses to Fly. En een mooie sjerp wordt omgehangen. Sanne Kooistra zie ik daar ook aanwezig. Alle bestuursleden van de Horses to Fly KFPS Sportcompetitie. Onze ringmeester laat ze zo dadelijk eerst voor de eindstand een eerronde rijden. Dan gaan ze weer opstellen en dan komt de stijlprijs. De spanning die blijft er nog even in. Karin Bieleveld, Johan Hielkema, Sanne Kooistra, Helen Rijks vormen het bestuur van de Horses to Fly KFPS Sportcompetitie. Udo Daan, die hoort daar ook nog bij. Penningmeester, altijd belangrijk. In Leeuwarden ging de overwinning naar Stal de Mesken Detmer.
met Jelmer Ketelaar. Jelte Hoekstra met GPD Wart wist te winnen in Exlo. In Sonnegaan was de winnaar Harm Hamstra met Silke van Tekesiel. Vandaag gewonnen en de competitie gewonnen door Robert 498, KFPS Hengst van Norbert 444, fokker-eigenaar Pieter Okkema en het applaus voor Lieke Lux. Top! We zijn pas begonnen met het rijden van Friese paarden aangespannen. En dan dit mooie succes. Zullen we nog even aanmoedigen mensen? Laat je horen. En dan gaan we nu de stelprijs bekendmaken. Wie gaat het zeggen? Ga jij het zeggen? Jij mag het zeggen. Ga het maar zeggen. Dankjewel Bert. Herman en ik hebben echt tot in details gekeken. We hebben genoten van onze jongelui met de tuigen. En we zijn er allemaal trots op jullie. Dat jullie zo in de tuigsport zo je best doen. En geweldig dat jullie presenteren hier vandaag. Lang verhaal kort maken. We hebben de stijlprijs toegekend aan Lieke. Lieke Lux wint ook nog eens de stijlprijs. Prachtig. Beoordeeld door Herma Donker en Alice Boy. Een mooi verhaal van Alice. Waarom die stelprijs aan Lieke is toegekend. Nou, de dag kan niet meer stuk voor Lieke Lux. Herma die overhandigt de stelprijs. En Digi Shots die maakt de mooiste paardjes er even van. Lieke, even een reactie hè. En de finale gewonnen en de eindstand gewonnen en de stelprijs. Vertel. Ja, dit is fantastisch. Wat is het mooie met het rijden van Friese paarden? Ja, het gevoel en het beeld en het karakter. We hebben nog verschillen in een Friespaard of een tuigpaard. Vorige week zat je op een KWPN tuigpaard. Ja, het is allemaal mooi. Allemaal mooi. Goed. Nou, dames en heren, applausje. Heel verhaal houden, dat moet ze nog even gaan leren voor de toekomst. Maar mooi, de eerste reactie van de winnares Lieke Lux uit Diever. Herma feliciteert natuurlijk ook Harm Hamstra en Jelte Hoekstra. 3 toppers voor de toekomst hier in de baan. Mooi dus support van Horses to Fly. Ze gaan voorbij komen. Gewonnen. Alles gewonnen. Door Lieke Lux en Rommert. 4, 9, 8. Ja, op de Lars ook. Ze klappen allemaal mee. Het is nu al gezellig. Dit zijn de rijders van de toekomst. Lieke Lux, Harm Hamstra. En laten we eerlijk wezen, de man met de meeste fans op de tribune. Daar is hij nog even, Jelte Hoekstra. Jelte nog even in draf. Kijk. Jelte. Even in draf. En Lieke die kijkt er geen genoeg van. Rommert ook niet. Dit is mooi. Kijk eens wat een expressie in het voorbeen. Wat een power in het achterbeen. Wat een fraaie hengst. Dan hebben ze Provinciat. Johanna goed geteld. Super. Zonder computer, zonder rekenmachine. Heel mooi.
Test. Dames en heren, we gaan verder met een clinic van Jong KFPS. Onder het motto Mijn Grand Prix, Nij Grand Prix 3.0. 2 stappen verder. Instructrice Veronique Roering zal met een aantal Amazones. Ons zijn de Afke Weidenaar met een 6-jarige Douwe van de Bijschuur. Van Tjalle 454 maal Dortsen 420. En Espere Ibema met de 7-jarige Bram P.E. Ook een jonge Tjalle vertellen over dit ambitieuze dressuurproject. En nogmaals, ondertussen zijn de clinics aan de gang in het WTC Hotel Westcourt. Clinics in het Nederlands, in het Engels en in het Spaans en vanmiddag ook in het Duits. Dus de clinic van Jong KFPS, Mijn Grand Prix, Nij Grand Prix 3.0, 2 stappen verder. En als ze zover zijn, dan komen ze zo dadelijk hier de baan binnen. Ik zeg het woord aan de instructrice en ook Grand Prix Amazone Veronique Roering. Inmiddels zijn de Afke Weidenaar en Espere Ibema binnengekomen met 2 nakomelingen van Tjalle 454. Het woord aan Veronique. Zal ik het knopje nog even aandoen van de microfoon? Nee, niet aan de onderkant. Nee. Test. Hij doet het. Sorry, dat was mijn onvermogen. Goedemorgen dames en heren. Mijn naam is Veronique. We hebben hier Esmerij en Afke. Ik sta hier samen met deze dames om het Nij Grand Prix, Mijn Grand Prix project te promoten, te presenteren. Er is een succesvolle 1.0 versie geweest, er is een 2.0 versie geweest en inmiddels zijn we bij 3.0. En daarbij ben ik onder andere als instructeur ingeroepen. Het hele project is opgezet voor talentvolle ruiters met talentvolle paarden. Om een duwtje de goede richting op te geven. Om naar het hogere niveau toe te werken. We hebben in het project heel veel geluk met sponsors. Florian Horsefood is een belangrijke sponsor. Het tweespan Ruitersport draagt de outfits bij. De dekenwasserij ondersteunt. De dierenkliniek in Wolvenga die doet de veterinaire begeleiding. Het KFPS heeft hier de 2 deelnemers, want we hebben 5 mensen in het project zitten. Alleen die andere 3 rijden op KWPN-paarden. Dus dit is de Friese delegatie, zou ik kunnen zeggen. En wij gaan vandaag even kort laten zien wat wij in de training meenemen, waar wij mee bezig zijn. En wat ik altijd heel belangrijk vind, is het harmonieuze beeld. Het is uiteindelijk, je wilt met plezier naar een ruiter en naar een combinatie kijken. En dat wil ik ook vandaag zeker benadrukken, dat wij hier dus echt mooie lengte, de natuurlijke balans, van achter naar voren. Ja, het zijn allemaal een beetje clichématige uitspraken, maar ze zijn wel gewoon ontzettend belangrijk. En daar draait uiteindelijk het hele paardrijden toch wel om. Dus wij gaan dat vandaag een beetje demonstreren. En de eerste indruk is eigenlijk dat de paarden hier toch al heel stoer rondlopen. Dus dat is fijn, want daar kunnen wij wat mee. Dus wij gaan gewoon een klein beetje aan het werk zoals wij in de training ook doen.
Want we zijn sinds, wat zal het zijn, sinds september denk ik, zijn we bezig. En dan 2 keer in de maand hebben we training bij Stoeterij Bommelstein. En dat heeft sindsdien heeft dat eigenlijk al heel mooi zijn vrucht afgeworpen. Want ik vind echt dat iedereen in het project al ontzettende stappen heeft gemaakt. Dus ik hoop dat wij dat vandaag een beetje kunnen laten zien. Dames, rij gewoon maar lekker een beetje verder zoals jullie net bij het losrijden al zijn begonnen. En gewoon een beetje uit jezelf de dingetjes doen zoals wij in de trainingen doen. En dan is het helemaal niet erg als er een keer wat fout gaat. Want uiteindelijk is dat soms onvermijdelijk als je met levende dieren werkt. We zijn altijd heel erg bezig met de kwaliteit van de stap. Want dat is voor veel mensen toch wel een vergeten dingetje. En je kunt, ondanks dat iedereen altijd zegt, met draf en galop kun je veel meer verbeteren. Toch kun je met de stap heel veel doen hoor. Alleen dan moet je ze niet te kort pakken, niet te veel op druk zetten. Dan moet je juist eigenlijk heel simpel, zo'n beetje zo'n uitgestrekte staphouding. Lekker op lengte en alleen maar zeggen, kom maar, maak maar een ruime pas. Daar worden ze losser van, daar worden ze steeds ruimer van. En uiteindelijk krijg je ook gewoon steeds mooiere verbinding van achter naar voor. En dat zien we bijvoorbeeld nu bij Afke, zien we dat ook al heel mooi. Dit is van nature een paard wat een beetje ondersteuning nodig heeft in de stap. Want anders is hij wel heel actief, maar pakt hij niet de meeste ruimte. Dus wij zijn eigenlijk van het begin af aan heel erg bezig geweest met van achteren naar voor doorstappen. Dat hij steeds zegt van dat achterbeen moet zonder aarzeling naar voren komen, zodat hij echt dat voorbeen kan verdrijven. En op die manier krijgen we meer ruimte, maar ook vooral een bovenlijn die mooier meebeweegt. Dus dan krijg je gewoon een soepelere stap. Afke mag nog iets meer op lengte. Kijk, en dan is dit natuurlijk niet een stap waar je in de proef mee kunt aankomen, want dan zegt iedereen pak die teugels korter. Maar juist voor je training is dit zo belangrijk. En eigenlijk alleen maar stappen. En wat ik dan wel eens doe, is gewoon een beetje zo erachteraan lopen, dat ik voor zo'n paard nog een extra motivatie ben om een beetje, die tempo naar voren te maken. Kijk, je ziet nou dat hij al steeds meer die ruimte gaat opzoeken. En hij zal hier ongetwijfeld, omdat het toch een beetje spannend is, ietsje voorzichtiger zijn in die stap. Maar kijk, ik vind dat we nou echt ten opzichte van een paar rondjes terug, zien we wel al dat hij mooier ontspant. En een ontspannen stap is altijd de beste stap. En Afke, probeer nog maar iets meer te stappen, dat je even een keer iets... Kom maar. En dan is het helemaal niet erg als een paard een keer dribbeltje maakt. Ja, en door. En stap. En stap. En stap. Doe maar. Nog meer. Nog meer. Je moet een beetje dat grensje opzoeken. Ja, hutsa. En dan zit je dus ook af en toe over dat grensje. Dat is onvermijdelijk. En dan dribbelt hij een keer aan. Maar dat is helemaal geen probleem. Dus we willen echt steeds zeggen dat zo'n paard maximaal kunnen leert te stappen. En je kunt echt die stap dan dus wel verbeteren door gewoon je training. Kijk, als we dan kijken naar Esmerij met Bram. Die heeft van nature al meer ruimte in die stap. Die laat zich nou ook heel mooi los. Maar zelfs met zo'n stap, dan wil je van een 7 een 8 maken. Dus ook met zo'n stap blijf je trainen. Blijf je zeggen, dit mag niet het vergeten kindje zijn. Nou dames, pak zo maar op, gaan we een stukje draf doen. En in draf zijn we heel erg bezig met de natuurlijke balans. Er wordt heel vaak gezegd, ja, voorwaarts, neerwaarts beginnen. Nou, en ik wil zeker niet zeggen dat wij niet voorwaarts, neerwaarts beginnen. Maar uiteindelijk, als wij met snallen willen dat een paard met de schoft omhoog gaat lopen, dan moeten we natuurlijk niet te neerwaarts beginnen. Want dat is letterlijk de andere kant op. Dus wij proberen bij het losrijden al direct een balans te vinden waarin je het paard goed kunt verbeteren en goed kunt ontwikkelen. En dat is namelijk zoveel mogelijk die horizontale balans. Want alles wat het paard bij het losrijden al met de schoft de goede kant op loopt, is gewoon meegenomen. Kijk, en als we nou even snel zo naar Afke kijken, die rijdt lekker licht, die is nog heerlijk in een mooi voorwaartse draf aan het opwarmen. Dan zien we eigenlijk heel mooi dat ze hem van achteren naar voor op lengte kan voorstellen. En met deze draf willen we beginnen. En vanuit zo'n draf gaan wij schakelen. Heel veel schakelen. Kleine schakelingen, grote schakelingen. Zodat we elke keer nog weer verder bevestigen dat het paard zijn achterbeen onder het lichaam plaatst. Letterlijk, hoe meer eronder, hoe meer bergop, hoe beter. Dus elke keer kietelen we dat achterbeen. En door middel van die schakelingen
ja, ben je de hele tijd die motor aan het aanspreken. En daarom is het zo belangrijk om dat dus niet alleen lange zijde, diagonaal, middendraf te doen, maar vooral in de hoeken, in de voltes, in je zijgangen. Steeds opnieuw aan dat achterbeen zitten. Want dat is letterlijk de motor. Kijk, en als we nu naar Esmerij kijken, die moet er altijd een klein beetje aan denken dat zij Bram genoeg op lengte kan houden. Want Bram wil wel eens ietsje kort worden. Dus dat is voor hem heel belangrijk om juist te schakelen, zodat die balans verbetert. En als die balans verbetert, kan hij meer op lengte blijven. Dan hoeft hij dus die niet te verkorten. Esmerij, pak maar wat kleine schakelingen, niet te groot. Maar nou zien we ook, als ze eigenlijk iets te veel zo'n grote lange lijn pakt in die verruiming, dan gaat Bram eigenlijk net even te veel naar beneden lopen. Dus dan heb ik liever dat wij die paar passen schakelen. En dan denk ik echt aan 3 of aan 4 passen. Waarbij die steeds, voordat hij voorover valt, alweer teruggenomen wordt. Want op die manier krijg je dus dat je die balans, de goede balans, kunt bevestigen. Zo, Esmerij, pak nou maar een paar keer die korte schakelingen mee. Ja, dat is goed. En weer terug. En weer terug. Ophoudingje. Je wil hem daar iets meer nog voor je houden. Hij zakt er een klein beetje te veel in. En op het moment dat je aan die voorkant even een probleempje, tussen de aanstekens, hebt, dan moeten we eigenlijk altijd direct dat probleem gaan oplossen aan de achterkant. Want daar zit het. Dus dat gaan we nu met Bram ook even doen. Wij willen eigenlijk Bram net 1 slag scherper van achteruit hebben. Zodat hij voor zich dan nog iets meer gaat presenteren. Dat hij zichzelf iets meer gaat dragen. Dat is goed, Esmerij. En pak je schakelingen terug ook mee, hè? Ja, ophoudingje. Je wil hem steeds zacht hebben. Ook al maakt hij misschien iets te veel verbinding. Jij wil steeds kijken of je hem luchtig aan die voorkant kunt hebben. Want we willen hem uitdagen om zelf meer te gaan doen. Ophoudingje, ophoudingje. Zo, en dan weer van achter even aanspreken. Ja, en weer naar voren. Kom. Ja, en weer terug. Kort schakelen. Goed. En weer iets naar voren. Ja, zo, en weer terug. Soms is het kwestie van denken aan een schakeling en je kunt alweer denken aan de volgende schakeling. Dan hoeft het vooral niet te groot. Maar dat zie je soms wel. Dan zijn mensen hem scherp aan het been aan het maken en dan reizen 40 meter naar voren. Het is veel effectiever om juist die kleine schakelingetjes te maken. Want dan ga je eigenlijk ook zo'n paard uitdagen om heel goed op te letten. Om elke keer elke hulp te willen opvolgen. Nou, dan zal Afke zo ook nog even een kleine stukje schakelen laten zien. Zij heeft van nature een paard met heel veel voorbeen. Met een hele sterke draf. En hij is groot. Beide paarden zijn 6. Net 6 geworden dan eigenlijk. En hij is groot. Dus bij hem kun je eigenlijk wel zeggen, die heeft echt de tijd wel nodig om tot volle ontwikkeling te komen. En om vol in zijn kracht te komen. Maar die tijd geven hem. En die tijd krijgt hij ook door juist op deze manier dat schakelwerk goed aan te maken. Ja, en hou hem snel en weer iets naar voren. Ophoudingje. En weer terug. Kijk, wat bij afkoop valt is dat zij hem heel mooi zo op lengte naar boven kan zetten. Hè. Dat paard heeft van nature gewoon veel front en veel houding. Nou, Afke, mag jij zo ook wel even een stukje gaan galopperen. Het zijn wat dat betreft 2 echt verschillende paarden. En dat maakt het ook eigenlijk heel erg leuk. Met elk hun sterke punten en natuurlijk elk hun andere verbeterpunten. Kijk, als we kijken naar de galop, dan zien we bij Esmerij een hele makkelijke galop. Hij kan ook eigenlijk al heel makkelijk vooruit, heel makkelijk terug. Hij blijft heel mooi bij elkaar en goed in balans. Als we kijken naar Afke, dan zien we dat dat een Fries is met heel veel galop. Hij heeft ook nog iets meer moeite in het terugkomen om dan die kwaliteit van de galop vast te kunnen houden. Afke, schakel maar een keer naar voren. Kan iedereen even zien hoe die kan galopperen? Ja, en dan pak straks op de andere lange zijde ook maar een keer. Dan kan het publiek ook nog mooier zien. Juist. En wij doen dus ook veel voor hem. Steeds beetje vooruit, beetje terug. Dat hij elke keer maar weer leert dat hij ook kleiner kan galopperen. Want een hele mooie grote galop is fantastisch. Maar klein is ook belangrijk. Doe maar. Ophoudetje. Kom maar. Ja, mag daar nog iets meer met die schoft omhoog, hè? Zo. En weer ietsje terug. En nou doen wij met hem altijd veel werken vanuit een voltetje. Zodat hij daar al iets meer die balans heeft van die volte. En daar maken we het makkelijker mee om al terug te komen. Dus wij pakken zo'n volte van 1,15 meter. Kijk, Afke demonstreert dat nu even. En dan proberen we hem heel ietsje terug te laten komen. En dan zijn wij blij met, ja kijk goed, en eruit. Dat hele kleine beetje
Gaat dus ook af en toe fout. Maar dat hele kleine beetje vinden wij dan al mooi. En dat proberen we direct eruit te pakken, direct te belonen en hem weer naar voren te rijden. Dat hij dus elke keer eigenlijk doorkrijgt dat dat hele kleine stukje, dat al goed is. En dat wij die kant op willen. En als hij maar een klein beetje begrijpt dat hij zijn gewicht naar achteren moet verplaatsen. En op die manier dus eigenlijk iets efficiënter, iets kleiner kan gaan galopperen. Dan gaat hij vanzelf leren dat hij verder en verder en verder moet verzamelen. En dan op een gegeven moment kan hij ook zo zijn pirouettes of zijn overgangen naar de stap maken. Esmerij, ga ik een keer van hand veranderen. Pak ik met jou even een stukje galop rechts mee. Bram die is eigenlijk al zodanig makkelijk in die galop. Die kan bijvoorbeeld al heel mooi vanuit stap aangalopperen. Dus probeer dat zo maar een keer te laten zien. Ja. Hij is een beetje afgeleid, zie ik wel. Dus je, zo. Hou zijn aandacht er steeds een beetje bij. En dan maak je gewoon met schakelingen, wil je ook steeds hem eigenlijk weer hier met zijn gedachten vragen. Ja, dat is goed. Esmerij, rij maar een keer ietsje terug. Ja, hou hem zo mooi blenkt. Het is mooi. Halshouding vind ik goed. En weer iets terug en terug. En hou hem snel. Want we willen niet, als wij gaan terugrijden, inleveren op de kwaliteit van de basisgalop. Want anders dan schiet het zijn doel voorbij. Kan. En snel houden. Ja, goed. En weer terug. Kijk, was een hele mooie schakeling. En steeds willen wij die kwaliteit van zo'n paard zoveel mogelijk behouden. Alleen natuurlijk zoveel mogelijk uitbouwen. Dus we zijn de hele tijd de grensjes eigenlijk aan het opzoeken. En een beetje aan het triggeren. Goed. En schakel zo maar een keer terug, Esmerij. Ja. En een kort stukje terug. Ja, en weer naar voren. Goed. En zo'n paard moet gewoon leren dat hij zijn gewicht naar achteren kan verplaatsen. En als je een goed gelukte schakeling hebt, dan zie je al dat het paard eigenlijk in 1 of in 2 sprongen even meer naar achteren kan leunen. En dus direct ook op dat moment meer front kan maken. En dan zijn wij eigenlijk al tevreden. Want dit is eigenlijk meer krachttraining door het vaak te herhalen dan krachttraining door het maar heel lang vol te houden. Want daar slijten ze alleen maar van. Daar worden ze alleen maar moe van. Gaan ze fouten maken. Is niet de manier waarop we willen werken. Dus wij willen steeds eigenlijk het paard de hemel in prijzen. En door die kleine momentjes geven we elke keer een nieuw beloonmomentje. Goed, ietsje terug. Kom, snel houden. Ja, ja. En weer naar voren. Goed. Kijk, het is nauwelijks zichtbaar, maar dat kleine beetje, dat hij kleiner wordt en zijn gewicht verplaatst, is al precies genoeg voor je training. En dan doe je dat gewoon steeds vaker, steeds korte stukjes. De ene keer in je hoek, de volgende keer aan het eind van je lange zijde, op je voltes. En dan heel langzaamaan kun je dat eigenlijk steeds verder gaan uitbouwen. En voordat je het weet, zit je ineens zo ver in die verzamelde galop dat je zegt, oh, ik zou kunnen gaan stappen. En dat is het meest mooie van een paard opleiden. Dat je eigenlijk de dingetjes als een soort van cadeautjes krijgt aangereikt. Omdat je de basisvoorwaarden goed in orde hebt. Kijk, we zien Afke nou heel mooi gesloten terug galopperen. En die kan vanuit zo'n galop, kan ze ook heel makkelijk... Oh, even toiletstop. Maar vanuit die galop kan ze ook heel makkelijk dan zo naar voren. Want dat paard blijft van die grond drukken. Zo, Esmerij doorstappen. Direct? Ja. Dat is heel belangrijk. Vanuit het werk, stukje draf, stukje galop, willen wij direct stappen en doorstappen. Ja, goed zo. En ik wil eigenlijk niet met die jonge paarden dat ze te veel in aanspanning stappen, want dat levert eigenlijk 9 van de 10 keer toch storingjes in die stap op. Dus ik wil eigenlijk altijd een beetje zo, wat we hier ook zien, een beetje zo'n half lang teugeltje, kwaliteit van stappen. Dat is belangrijk. En als dat maar goed in dat paard zit, als hij maar altijd aan die goede stap denkt, dan is het een kleine moeite om op een gegeven moment teugels iets korter te pakken en te zeggen, dit is mijn verzamelde stap. Maar daar hoef je dan niet op te trainen. Kijk, we zien nu Afke galopperen. En je ziet heel mooi dat hij echt ontzettend groot van de grond springt. En met zo'n paard is het gewoon een kwestie van deze kracht, dit vermogen, voorzichtig mee omgaan en hem steeds uitdagen om ook klein te kunnen. En dat zit voor hem gewoon in een stukje kracht. Ja, en iets naar voren, Afke. Doe maar, nog iets naar voren. Wij willen wel, als wij wat aanvragen, dat de reactie komt. Ja, goed zo. Dus dan is het ook soms een keer belangrijk dat wij met dat been een keer even extra aanvragen. Want we willen niet blijven duwen. Dus we willen elke keer eigenlijk het heel simpel houden. We vragen het 1 keer aan. En zo'n paard moet dan dat kunnen begrijpen.
En we nemen even aan dat ze het begrijpen, want anders is er eerder in de opleiding al iets fout gegaan. Maar deze paarden begrijpen die ene hulp, maar dan moeten ze die ene hulp ook omzetten in actie. En zolang dat niet gebeurt, blijven we die hulp opnieuw geven. En dan zeggen we meer, totdat ze het juiste antwoord geven. En dan zeggen we, dat kunnen we weer belonen. Ja, dit is een hele mooie galop, Afke. Ja. En in alles, ik kan niet vaak genoeg benadrukken, willen wij echt achterbeen, achterbeen, achterbeen. Elke keer weer kietelen we die paarden, achterbeen eronder plaatsen. Want vanuit dat achterbeen komt de balans, komt het front, komt lengtebuiging, zijgangen. Alles komt vanuit het achterbeen. Esmerij, je mag hem nou net even iets vlijtiger vragen. Wij zien bij Bram dan bijvoorbeeld heel mooi dat hij zo aan de voorkant er weer een beetje inzakt. Ik denk dat hij nou ook al een beetje overweldigend is door de indrukken. Dus die zakt dan een beetje, die wordt al een beetje meer naar beneden. En wij willen juist dat hij dat front blijft maken. Dus wij gaan hem nu eventjes iets meer aan dat achterbeen aanvragen. Ja, juist. En dat doen we weer, je raadt het al, door te schakelen. Ja, achterbeen. Goed, dat is goed. En weer terug. En het schakelen is vooral belangrijk dat het dus niet tot doel heeft om maar hard te draven. Dat zie je nog wel vaak misgaan bij mensen. Dan wordt schakelen steeds hard. En dan wordt hij scherp aan het been. Nee, hij wordt niet scherp aan het been van hard draven. Hij wordt scherp aan het been van vaak herhalen. Dus wij doen steeds die korte tempowisselingetjes. En dat mag van stap naar draf, draf naar stap, draf, galop, galop, draf. Die overgangen zijn, maar het zit hem ook vooral in die halve overgangen. Dus binnen de gang zelf. Dat je steeds zegt, we schakelen hem eigenlijk in de draf van zijn 2 naar zijn 4, van zijn 4 naar zijn 3, van zijn 3 naar zijn 5. En alle kanten op. En als je dat maar vaak genoeg herhaalt, krijg je zelf een paard dat alleen maar voorwaarts blijft denken, alleen maar vanuit het achterbeen klaar is om opdrachten uit te voeren. Want dat is eigenlijk wat wij met z'n allen willen. Hè? Wij willen dat ze gewoon op elk moment klaar zijn om onze opdrachten uit te voeren. En dan maakt het niet uit welke opdracht het is. Dat is mooi, Afke. Zo. Kijk. En dan mag je wel een keer proberen om zo dadelijk iets naar voren te schakelen. En dat mag heel subtiel, maar dan wil je hem echt even er zo tegenaan laten klimmen. Dat je een beetje zegt van ik wil vanuit het achterbeen extra die schoft omhoog laten komen. En dat kan hij heel mooi. Hij kan het nog niet heel lang volhouden. Dan mist hij nog iets de kracht. Maar we zien wel altijd, kom maar, die schoft omhoog. Doe maar. Doe maar. Iets meer. Ja, zo ja. Dat je daar eigenlijk al heel mooi ziet dat hij gewoon de goede kant op blijft lopen. Ja. Juist. Pak zo maar een keer een stukje wijken mee. Ik zag je het net ook al een keer doen. En in het wijken vind ik het ook altijd heel belangrijk dat die paarden voorwaarts blijven denken. Zijwaarts is nooit het belangrijkste item. Ja, vooruit, opzij, vooruit, opzij. Zo wil je je wijken rijden. En dit is nou wijken, maar hetzelfde geldt voor je schouderbinnenwaarts, voor je appiëmenten. En TCT voor pirouettes, piaf. Eigenlijk geldt in alles dat die voorwaartse tendens heel belangrijk is. Dus het paard moet altijd eerst naar voren blijven denken. En daarna komt de zijgang. Ja. Afke, laat hem zo maar een keer lekker hals strekken. Ja, dat is ook altijd een belangrijk onderdeel van de training. En zeker bijvoorbeeld ter afsluiting van de training. Heel belangrijk dat die paarden zich even lekker kunnen uitleggen. Dat ze echt die rek pakken. En wat wij nu zien is dat hij heel mooi zakt met zijn hals. Maar wat ik eigenlijk nou nog graag zou willen zien, is dat hij nog iets meer de rek pakt. Dat hij dus echt met zijn neus naar voren de verbinding met haar teugel gaat zoeken. Want we zien, als we nu kijken naar de teugel van Afke, dat hij nog net ietsje te los blijft hangen. Wij willen eigenlijk hebben dat Douwe aan haar vraagt, mag ik nog verder? Ja, dus wij geven hem nu even de tijd. Ja, laat hem maar zakken. Totdat hij zegt van, hé, ik zoek die rek op en ik ga die verbinding maken. En dat zal in een vreemde omgeving zoals hier, zal dat misschien even langer duren. Maar we willen steeds het gevoel hebben dat hij echt naar de hand toe rekt. Ja, goed, kijk. We willen afstand hebben tussen de borst en de kin. En dat hij dus in principe die verbinding maakt en echt op de loodlijn komt. En we zien nu, als we kijken naar die van Afke. En dat zien we nu bij Bram ook blijven ze beide nog net even iets te veel achter de loodlijn. Dus wij gaan even nu
Dames, beide. Probeer nog maar even te kijken of ze nog meer oplengte. Ja, kijk, dat is goed, Esmerij. Nou zien we, dat is een heel mooi voorbeeld nu even. Dan zien we dat Bram van Esmerij nu echt de verbinding maakt. We zien haar teugel in contact komen. Zo, en laten we maar verder zakken, Esmerij. Ja, goed, goed. En dan mag je nog steeds iets meer met de neus naar voren. Maar we zien wel dat hij daar direct pakt. Nou, dames, mogen jullie zo gaan stappen. En ondanks dat wij dan klaar zijn, het eerste wat ik zal zeggen is stappen. Stappen, stappen, stappen. Want eigenlijk is je training pas echt klaar als je er afstapt. Tot die tijd is het belangrijk, die paarden moeten gewoon direct weer verbinding van achter naar voren maken en lekker stappen. En ook al geef je ze mooi die lengte, ook al mogen ze echt wel ontspannen, dan nog willen wij dat ze zo goed mogelijk stappen. Nou, ik heb jullie op deze manier even een kort stukje meegenomen in waar wij in de training mee bezig zijn. En het project is voor meerdere jaren. In principe als iedereen naar behoren ontwikkelt en als alles naar tevredenheid blijft gaan. Dus wij hebben hier zeker met deze combinaties de tijd. En dat is heel belangrijk. Het zijn nog gewoon 2 jonge paarden, jonge combinaties. Dus wij gaan hier mooi mee verder ontwikkelen. En wij hopen jullie TZT te kunnen laten zien op welk niveau wij zijn over een paar jaar. Dus tot zover mijn inbreng. Dames, hartelijk dank. En publiek, hartelijk dank. Dat was hem. Natuurlijk hartelijk dank aan de Grand Prix Amazone instructrice Veronique Roering. En misschien dat Afke Weidenaar met Douwe van de Bijschuur van Tjalle 454 maal Dortsen. En Esmeré Ibema met de 7-jarige Bram P.E. van Tjalle 454. We hebben een kleine eerronde kunnen maken. Dan zetten we firma Koop aan, streven een mooi stukje muziek achter. En mag u ze met een applaus waarderen. Interessante kliniek onder het motto Mijn Grand Prix, Mijn Grand Prix 3.0. 2 stappen 4. Daar komen ze. Even rustig beginnen met de muziek. Kalm aan. 2 hele fijne paarden, dames en heren. Met veel kwaliteit. Moderne Friese paarden. Op weg naar de topsport in de dressuur. Beide paarden stammen af van de Tjalle 454. Bedankt aan de Afke Weidenaar en Esmeré Ibema. Vandaag allerlei interessante clinics, ook hier in de hoofdpiste. We hoorden zo even Veronique Roering. Straks komt Herge van Hal aan het woord. Dat is zo rond 10:10. In die tussentijd hebben we nog een aangespannen rubriek. Misschien even een klein overzicht geven van de clinics die op dit moment plaatsvinden. Op de eerste verdieping van het WTC-hotel in zaal New York 1. Daar kunt u luisteren naar Sabine Zwaga en Wil Thijssen. Gaat het over het beoordelen van het Friese paard. Dat allemaal in het Nederlands. Dan hebben we in het Nederlands in zaal 3 New York Karin Hendricks aan het woord over het erachter worden van de probleemmerrie. Tweede clinic daar, handel en export, die komt te vervallen. Dan in zaal New York 2 in het Engels Jolanda Slootjes over Judging the Frisian Horses. In de zaal 3 New York begint men in het Duits vanmiddag. En daar beginnen ze met handel en export, gegeven door het team van Horses to Fly. Dus op allerlei punten zijn er clinics te volgen vandaag. Dan gaan wij zo dadelijk weer naar de Horses to Fly KFPS sportcompetitie en de merries. Zo dadelijk. Juryleden komen de baan weer binnen.
We zien Jenny Veenstra, Esther Reen en Harco Naber, onze juryleden vandaag. In Leeuwarden won Jelmer Chardon met gouverneur van het Hertenveen, was ook de winnaar in Exlo. En Sibra Minkema met Friso Cesar was de winnaar in Sonnega. 4 aanspanningen in deze rubriek. Mogelijk gemaakt door Stoeterij Bommelstein, de Nieuwe Heuvel Lunteren, Tweespan Ruitersport, Friso en Horses to Fly. Wij begroeten, dames en heren, Sibren Minkema, aangespannen Friso Cesar. Vader Mees 497 van de combinatie Minkema-Schreuder uit Friese Paden. De rubriek Hengsten Ruinen in het kader van de Horses to Fly KFPS Sportcompetitie. Applaus voor Sibren Minkema. Jelmer Chardon rijdt gouverneur van het Hertenveen, zoon van Nane 492, in bezit van de familie Hart van Veen Boelenslaan. Een applaus voor Jelmer Chardon. Paard trouwens dat zich ook in de dressuur al heel goed heeft bewezen. 184 GPD Fokke, eveneens van Nane 492. Een eigendom van Anneke van der Staal uit Poppingawier. En ik zou zeggen applausje voor Augustinus Hoekstra. En dan nummer 102, Gunner Jede. Vader is Marcus 491, in bezit van stal Jede te Vledder. Gepresenteerd door Nico Kales junior. En deze finale zijn er in het kader van de competitie dus dubbele punten te verdienen. Daar waar in de voorrondes de winnaar 10 punten krijgt, krijgt in de finale de winnaar 20 punten. De nummer 2 18, dan 16, dan 14. Inspectie voorafgaande aan deze aangespannen rubriek. We zien Esther Reen en Harco Naber, de juryleden. Jenny Veenstra, de arbiter. Mocht de jury er niet uitkomen, mochten de stemmen staken, dan hebben we altijd de arbiter achter de hand. U ziet het, 4 paarden met hele fijne modellen. Kwaliteit in deze finale volop aanwezig. Friso Cesar van Mees 497 met Sibren Minkema. Gouverneur van Hertenveen. Nane 492, de vader, met Jelmer Chardon. GPD Fokke, eveneens van Nane 492 met Augustinus Hoekstra. En Gunner Jede, zoon van Marcus 491 met Nico Kales junior. Na de voorrondes hier in Leeuwarden op Indo-Friesland. Dat hadden we gelukkig weer. Prachtig evenement in dezezelfde hal. Gingen de deelnemers naar Exlo en naar Sonnega en keren nu weer terug hier in Leeuwarden. En de ringmeester Harm van der Meulen geeft het zijn om af te rijden. Mooi muziekje erachter, dames en heren. En dan eens kijken welk paard beschikt over de beste bewegingsvorm in deze finale.
En wellicht hebt u al een eerste indruk van de kwaliteit. 4 moderne Friese paarden met heel veel lossigheid in de beweging. Paarden ook weer met een mooi front. En ze maken er een prachtige show van. Komen over de diagonaal richting de linkerhand. Hengsten Ruine in de leeftijd van 4, 5 of 6 jaar. Wie gaat hier de beste zijn? Publiek, u mag weer aangeven wie uw favoriet is. Dat horen we graag. De jury kijkt, de jury beslist. Maar u mag meedoen. Opstellen 25. Opstellen 166. Dan binnenkomen 102 en binnenkomen 184. Ook in deze finale van de Horses to Fly KFPS sportcompetitie. Dames en heren, is dit nog niet de definitieve beslissing. Paarden kunnen even op adem komen. We gaan zo dadelijk een tweetal aanspanningen uitnodigen om zich nog 1 keer voor de jury te bewijzen. Dan zal het dus gaan tussen Sybren Minkema met Friso Cesar, zoon van Mees 497... En Jelmer Chardon, ook Bert Overkampen met gouverneur van het Hertenveen van de Nane 492. Nog 1 keer alles uit de kast halen qua beweging, qua schoonheid. Het Friese paard, dames en heren. Aangespannen hier door de baan. En kijk eens wat een beweging. Wie is de beste van deze 2? Mooi in regelmaat. Met een prachtig zweefmoment. Reizen in de voorhand. Tikkeltje zakken in die achterhand. Het achterbeen er ver onder. 2 geweldige paarden. Dit is spannend. Ze doen nauwelijks voor elkaar onder. Wie gaat er hier met de 20 punten aan de haal? Kortom, wie wordt de winnaar? Kijk mee, leef mee. En dan gaat de jury zo dadelijk beslissen. Dit is spannend. En dan kijken ze nog 1 keer, dames en heren. En dan doen de paarden dan nog 1 keer een schepje bovenop. Ah, het publiek vindt het mooi. Het publiek vindt het mooi. Maar wie gaat er winnen? Wie gaat er winnen? Het wordt 25. Dan 166. Dit was spannend, Esther, hè? Het was heel spannend, want we hebben echt getwijfeld. En die van Sybren die loopt heel mooi in balans. En die van Jelmer die moest achter net een fractie sterker zijn, maar ze waren erg aan elkaar gewaagd. Top. We gaan de punten optellen. 20 punten erbij voor Friso Cesar met Sybren Minkema. Gouverneur van het Hertenveen met Jelmer Chardon krijgt er 18 punten bij. En Johanna heeft de eindstand van de competitie. Op plaats nummer 4 met een eindscore van 30 punten is geëindigd GPD Fokke. Applausje voor Augustinus Hoekstra. Op de 3e plaats met 34 punten in de eindstand Gunnar Jede met Nico Canis junior. 1 punt verschil wederom tussen de nummer 1 en de nummer 2. Op een 2e plaats met 38 punten
gouverneur van het Hertenveen, Jelmer Chardon. En de winnaar met 39 punten, Friso Cesar, Sibren Minkema. Karin Biederveld, Helen Rijks, Johanne Hoekema en Sanne Korsta. Allen bestuursleden van Horses to Fly KFPS Sportcompetitie. Onder andere de prijzen weer. En alle winnaars van vandaag komen in de overall finale weer terug om het nog eens een keer tegen elkaar op te nemen. Dus Lieke Lux met Rommert, 498, keer terug. Joke Sibren Minkema met Friso Cesar, vader Mees, 497. Jelmer was de winnaar hier in Leeuwarden tijdens Indoor Friesland. Jelmer won ook in Exlo. En Sibren won in Soddega. Prachtige statiedeken voor de kampioen. Uitgereikt door de leden van het bestuur. De sjerpom. Mooie rosette aangehangen. En hulde voor Sibren Minkema. We gaan even een paar mooie plaatjes maken. En dan natuurlijk nog even een reactie vragen aan Sibren. Sibren, het was heel spannend. Puntje verschil. 2 keer door Jelmer gewonnen en nu 2 keer door jou. Vertel even hoe het is gegaan vandaag. Nou, de hele competitie was al spannend. Het is al begonnen eigenlijk in september op een centrale keuring. Wij zijn erg aan elkaar gewaagd, deze 2 paarden. En ja, Jelmer had inderdaad 2 keer gewonnen en ik nu ook 2 keer. Ik ben 1 keer niet geweest. Ik moet er echt voor rijden, maar ik heb een goed paard. Jelmer heeft ook een heel goed paard. Maar ik moet ook eerlijk zeggen dat ik vind alle 4 paarden heel goed. En dit is echt een promotie voor de tuigsport om met 4 zulke paarden hier te rijden. En dat ik mag winnen, geeft het dan alleen maar... wie zei het ook alweer met het schaatsen vorig jaar EK? De winst smaakt beter als je concurrentie hebt. En bij deze, dankjewel deelnemers. Mooi. Mooier kun je niet zeggen, dames en heren. 4 geweldige paarden, zoals Sibren zei, in deze finale. En zo was het ook. Het was genieten van alle 4 de paarden. Zo modern, zo'n kwaliteit in beweging. En dan gaan we afsluiten met de eerronde van de kampioen. En dan mag het beste schepje bovenop, mensen. Friso Cesar, vader Mees, 497. Met Sibren Minkema. En daar zijn ze dan alle 4. Gouverneur van het Hertenveen, Jelmer Chardon. Gunner Jede, Nico Kanis junior. GPD Fokke, Augustinus Hoekstra. En Sibren Minkema keert straks terug in de overall finale. Kijk eens zo'n mooi beeld, dames en heren, van de winnaar. Maar ook de nummer 2, zeer constant gepresteerd. Zoals Sibren al zei, 4 hele fijne paarden. Dank u wel. En dank aan de sponsors, Stoelderij Bommelstein, de Nieuwe Heuvel Lunteren, 2-span, exclusieve ruitersport, Friso en hoofdsponsor Horses to Fly. Nou, misschien dat de baan even wat mest uitgehaald kan worden. We lopen een minuutje of 10 in op het schema. Ik weet niet of Herge van Hal al zover is om zijn clinic te verzorgen. Zo dadelijk een interessante clinic hier in de baan. Niet alleen in het WTC-hotel, in verschillende zalen, clinics, maar ook hier in de piste. Even een muziekje zou ik zeggen.
Dan gaan we zo dadelijk luisteren naar Hergen van Hal. Maar ik zei het al, we lopen 10 minuutjes voor op het schema. Zo dadelijk de clinic voorbereiden op de IBOP. Hoe doe je dat? Gepresenteerd door Jong KFPS. De medewerking van Hergen van Hal, voorzitter van de KFPS verrichting, jury, maar ook adviseur van de Hengstenkeuring-commissie. Hergen vertelt met een paar ruiters en Friese paarden als voorbeeld over de voorbereiding op de IBOP. Daar let de jury op. Waarin verschilt de IBOP van het rijden van een proef? Hoe kun je je voorbereiden?
Leonie Eving zullen we zien met Summer van stal Berkmeer. Model Sport Triple A van Wielster 463. Lisanne Veenje zal binnenkomen met Kristal Jede. Kroon Sport Triple A van Alwin 469. En aangespannen Udo de Haan met de 5-jarige sterhengst It's van de Kresser. Interessante clinics op deze tweede dag van de KFPS hengstenkeuring. En de eerste combinatie verschijnt in de ring. Goedemorgen allemaal. Mij is gevraagd om wat te vertellen over de IBOP. En we hebben een half uurtje, dus we hebben niet heel veel tijd. Dus ik wil met jullie in de baan een paar paarden bespreken. En dat we iets kunnen vinden ervan of iets kwaliteit kunnen beoordelen. Ik heb 3 paarden uitgenodigd en ik ben blij dat ze alle 3 de moeite nemen om hier te komen. En we doen dus alle 3 één voor één. Ik denk als ze alle 3 in de baan lopen tegelijk, dan hebben ze het best wel zwaar. Want dan duurt het lang in deze entourage en in deze temperatuur. Dus we doen ze alle 3 kort, één voor één. En we bespreken ze wat. Als er aan de kant iets te vragen is, schreeuw dan even. Dan. Alle vragen zijn welkom. Om te beginnen, we hebben 2 onder het zadel en 1 aangespannen combinatie. En zoals Bert ook al zei, we beginnen met Leonie Evink, die hier rijdt Summer van stal Berkmeer. Dat is een 9-jarige merrie die zij als gelegenheidscombinatie te rijden heeft voor de Amazone, die vanwege de bevalling nog niet zelf in het zadel zit. Dus Leonie rijdt deze Wielster merrie, die model is en ook al 2 nakomelingen heeft die ster zijn. Dus deze merrie heeft al een goede cv en ze start in de ZZ Licht, deze merrie. Maar wat ik altijd een verwarrend iets vind is voor mensen om te snappen wat het beeld is wat in de IBOP verwacht wordt ten opzichte van een dressuurproef. In een dressuurproef wil je vooral ook zien dat iets fijn op de letter is en afgewerkt. En dat de oefeningen correct zijn uitgevoerd. Nou, eigenlijk is dat in de IBOP veel minder van belang. De proef is omdat iedereen dezelfde lijnen moet rijden. Maar niet zozeer dat dat perfect hoeft te worden uitgevoerd. Het is meer dat je natuurlijke aanleg kunt beoordelen van het paard. Dus dat je kunt zien dat het een paard van nature zichzelf kan dragen. Dat het paard een fijne balans heeft en vanuit het achterbeen de goede kant op beweegt. Dat kun je zien in alle 3 de basisgangen. En met name in kleine tempowisselingen of in overgangen. Nou is het protocol van de IBOP opgesteld dat je de 3 basisgangen apart beoordeelt. Daarnaast houding en balans. Dus de laatste cijfers zijn meer algemeen, die over alle 3 de basisgangen en het totaalbeeld gaat. Dus houding en balans. En daarin beoordeel je natuurlijk de houding van het paard, maar ook de lichaamshouding. Dus of het paard in het lichaam makkelijk naar boven kan blijven lopen, of dat het paard meer voorover drukt. En daarbij dus het achterbeen onder de massa kan zetten en daarmee tot dragen komt. En daarnaast beoordeel je souplesse, het schakelen. En in het schakelen doe je dus de tempowisselingen en ook de handigheid dat het paard heeft in de overgangen. Dan zie je Leonie hier in de draf al makkelijk kleine tempowisselingen rijden. En daarin het paard fijn op eigen benen zichzelf laat dragen. Alle 3 de paarden die we hebben meegenomen hebben ook een IBOP afgelegd al in het verleden. Ook met een hoge score. Zie hier Leonie makkelijk terugkomen vanuit de draf in de stap. Waarbij het paard ook vanzelf vanuit het achterbeen aansluit. En ook direct in de stap aansluit en kwaliteit laat zien. Dus je ziet in de stap dat het paard
de pas afmaakt, vanaf de eerste pas uit de overgang, dat je ziet dat hij zuiver is en actief en door het lichaam en ruim. En nou is dat best wel een lastig iets in een IBOP-proef ook, om een goede stap te laten zien. Dan zijn dat ook best lastige lijntjes soms. En met jonge paarden in de baan is dat nog wel weer lastiger als daar spanning zit om dat sneller kwijt te raken. Dus stap is wel vaak iets waar een probleem in kan ontstaan. Zie je Leonie makkelijk naar de hand toe, actief vanuit dat achterbeen stappen. En wat je wil zien in de stap is dat het paard een correcte viertakt heeft en dat het achterbeen ook echt het voorbeen verdrijft. Dus niet dat het voorbeen al te snel weg is, dat je echt zo'n V-vorm ziet ontstaan, dat het achterbeen het voorbeen verdrijft en daarmee voldoende overstap heeft. Ik hoop dat iedereen dat hier ook duidelijk ziet, dat deze stap veel kwaliteit heeft en dat hij echt een zuivere viertakt heeft. En ook makkelijk daarin in het lichaam kan bewegen, dat de stap niet alleen groot is, maar ook weer in aanspanning. Als het paard iets meer opneemt, dat het paard nog steeds zuiver blijft en achteraan sluit. Nou kent het paard al meer, dus die gaat dan al veel te veel aanbieden. Nou, op zich is dat prima als hij dat in de IBOP zou laten zien. Dat hij een beetje te gretig wordt en al klein aantreedt. Dus wat eigenlijk... ja, de galopperen is hetzelfde verhaal. Wat eigenlijk dus soms een beetje verwarring oplevert, is dat mensen een hele brave proef kunnen laten zien. Maar daarmee de IBOP niet halen, omdat het paard eigenlijk wat betreft natuurlijke aanleg daarin te weinig uit de verf komt. Dus het is een andere manier van rijden, hoe je je paard voorstelt in de IBOP. En nou heeft dat paard ook wel van nature dat, als het paard het niet in zich heeft, dan moet er een hele goede ruiter wat van maken om wel dat beeld te creëren dat het paard draagt en achteraan sluit. Hier zie je in het galopperen hetzelfde, dat het paard makkelijk op eigen benen loopt, fijn zichzelf draagt en daarin ook schakelt en balans heeft. En wat ook, nou was dat hier vlak voor jullie gereden, dus dat hebben jullie niet goed kunnen zien. Maar wat wel, kijk even, hier doet ze een verruiming. Zie je dus ook in de IBOP-proef heb je 2 keer een diagonaal met een verruiming in draf. En daarin wil je dus ook nog steeds zien dat dat paard kwaliteit heeft en dat hij... is mooi zo, Leonie. Dat hij in dat lichaam iets kan bewegen. Dus dat lichaam in elkaar kan schuiven, dat hij kan rekken en sluiten van nature en daarbij blijft dragen. Wat ik net wou zeggen, deed Leonie de overgang terug naar de draf vanuit de galop. Meestal de paarden vanuit de galop krijgen eigenlijk meer uitstraling in het draven daarna. En wat je heel goed, en wat ik altijd een goed meetpunt vind in de proef van de IBOP, is dat het paard vanuit de galop terug naar de draf ook direct vanuit het achterbeen reageert. Nou was die overgang de andere kant op wel een stuk mooier, Leonie. Maar ik hoop dat dat voor jullie duidelijk is. Een paard wat uit de galop komt en voorover kiept en moeite heeft om daarin weer tot dragen te komen. Of een paard wat gelijk vanuit de galop draagt en het achterbeen aan laat sluiten. Dus je beoordeelt dus in alles de natuurlijke aanleg en de handigheid wat het paard heeft om vanuit het achterbeen de goede kant op te lopen en daarmee tot dragen te komen. En is goed, Leonie. Dus die kleine stukjes schakelen die je in de proef wilt zien, is... Nou, ik weet niet of jullie hier een goed beeld van hebben van dit paard, maar qua compleetheid is dit paard in alle 3 de gangen heel veel kwaliteit en kan makkelijk schakelen. Heeft heel veel instelling. En dat is dus ook als je deze overgang terugziet vanuit de draf. Nou zit het paard al verder afgericht. Maar je kunt wel zien dat dat paard de kleine versnellingjes van nature heeft. En dat dat achterbeen altijd te bereiken is. En dat dat paard daarin zichzelf blijft dragen. Nou ben ik wel echt heel blij met deze stap. Ik hoop dat dat vanaf de kant ook zo zichtbaar is. Dat hier echt
vanzelf ruimte en lichaamsgebruik en altijd kwaliteit in de viertakt is. Goed, Leonie, wil je hem daarin nog 1 keer oppakken in de stap? Dus dat je ook weer kunt laten zien dat hij vanuit een stukje ontspannen en grotere stappen zich weer op kan nemen en daarin ook weer kwaliteit houdt en activiteit. Dit is heel mooi. En nou is dat al wel meer dan je verwacht van een IBOP paard, wat vanaf zijn 4-jarige leeftijd die proef mag lopen. Hoeft nog niet zoveel afgericht te zijn dat er al iets verzameling getoond wordt. Maar het is wel fijn dat het paard de handigheid heeft. En dan mag hij er heus nog iets groen in zijn of iets wiebelig. Dat is wat ik bedoel, dat het in een dressuurproef anders is. Wat je afstraft als daar een keer iets onrust zit. Maar wat in een IBOP-proef dus eigenlijk veel minder meegenomen wordt. Want ja, je vergeeft een paard eerder iets wat nog wat wiebelt. Als het maar wel kwaliteit laat zien en natuurlijke aanleg, dan neem je dat mee. Goed, kun je die kleine tempowisselingen, Leonie, in de draf nog een keer laten zien? Daarin kun je dus zien dat zij een beetje kan spelen met kleine verschillen in de draf. En dat het achterbeen de hele tijd te bereiken is. Dat als zij eraan zit, dat het paard de juiste prikkel geeft. En dat het paard daarmee verbetert. Nou, dit is mooi. En daarin dan niet te veel terug. Het moet niet te zweverig worden. Is dit voor iedereen duidelijk wat dit paard laat zien? En wat je hiervoor beoordeling aan kunt geven? Als niemand iets zegt, neem ik aan dat het duidelijk is. Dan praat ik rustig door. Als je dan een paard hebt wat op de keuring al van alles heeft gedaan. Nou is dit paard inmiddels model. Maar als een paard op de keuring aan de hand kwaliteit heeft laten zien. En dat predicaat wat voorlopig is moet omgezet worden in een definitief ster of kroonpredicaat. Dan wil je dus ook zien dat dat paard de kwaliteit die je aan de hand ziet ook in het werk laat zien. En de instelling heeft om het te doen. En dat is nog wel soms een ander beeld. En dat is voor mensen nog wel een keer verwarrend. Dat je een paard hebt wat aan de hand heel erg overtuigt. En wat dan in het werk nog moeite heeft om zichzelf te dragen. Of wat nog te veel voor overgaat. En daarmee dus niet de IBOP haalt direct. Omdat dat beeld wil je wel dus zien. Dat die kwaliteit er is. Dus dat het paard van nature vanuit het achterbeen reageert. Dat het lichaam meedoet. En dat het paard daarin zichzelf kan dragen. En in de overgangen de handigheid heeft. Het is heel mooi. Om zo te schakelen en klein te reageren op een ruiterhulp. En dat het daarmee er eigenlijk vanzelf uitziet. Dit is heel goed zo. Oké. Volgens mij hebben we alles gezien wat dit paard ons moest vertellen. Dus bedankt, Leonie. En hoop ik ook dat voor jullie duidelijk is waar je naar kijkt als je dit paard zou zien in de IBOP-proef. Hoe compleet het is en dat je daar dus ook hoge cijfers aan kwijt kunt in alle 3 de gangen. En dan blijft het een momentopname en nou heeft dit paard nu al veel meer africhting, niveau of veel meer training gehad. Dus zou hij nu een hogere score kunnen halen wellicht dan wat hij de vorige keer had. En andersom net zo goed. Het blijft een momentopname, dus je beoordeelt wel wat je ziet. En nou zijn er, als je kleine stukjes ziet, dat het paard het wel kan. Dus dat het paard bijvoorbeeld een overgang kan laten zien vanuit het achterbeen, maar daarna nog iets zoekt naar balans of nog iets groen is en kracht mist, kun je wel meenemen in de beoordeling dat je dus het wel hebt gezien dat het er zit. Maar als het nergens gebeurt of het is nergens zichtbaar, dan kun je er wel heel veel fantasie bij hebben, maar dan kun je niet beoordelen. Wat je niet ziet, kun je niet meenemen. Dus dan, het is wel het moment waar je het op moet scoren. Oké, nou heb je de IBOP onder het zadel en aangespannen. En dan aangespannen heb je de menproef en de tuigproef. Nou heeft Udo een 5-jarige hengst mee. Een Hessel Keer Bartelen, waarmee hij de IBOP ook heeft gereden.
En Udo zei, ik zei tegen Udo, waarom heeft het paard de IBOB gelopen? En dat is ook wel weer interessant. Want de moeder van dit paard, hij heeft eigenlijk de IBOB gereden voor de moeder van dit paard. Om een bijdrage te leveren aan het prestatiepredicaat. Als er 3 nakomelingen 75 punten of meer in de IBOB hebben gelopen, telt dat mee voor de moeder. En Udo had deze hengst in de IBOB voorgesteld. En wij hebben het daar nog wel over gehad, want ik kan het me niet meer herinneren, maar ik was erbij. En hij was daarin vrij heet en energiek. Wat voor ons eigenlijk meer spanning opleverde, maar wat Udo eigenlijk positiever vond. En ja, eigenlijk meer gevoel bij kreeg dan wat het beeld was. Dus ik was wel benieuwd naar dit paard, hoe hij het zou laten zien. Ik ben wel blij met het beeld wat dit paard zo geeft. Het is wel grappig als je het verschil ziet tussen aangespannen en onder het zadel. Eerst hadden we in de IBOB-proef voor de wagen geen galop. En toen had iedereen daar een beetje stress van dat we die galop erbij gingen beoordelen. Maar eigenlijk verrast dat wel hoe handig de paarden dat doen en hoe goed je ze kunt beoordelen. En hoe sommige paarden dus ook in de aangespannen proef toch echt beter uit de verf komen. En ja, je moet als trainer dus ook wel goed bekijken hoe je het paard het beste kunt presenteren. Of dat aangespannen is of onder het zadel. Voor de beoordeling is dat voor een menproef of een rijproef dus niet anders. Je beoordeelt nog steeds dezelfde onderdelen. En je verwacht ook hetzelfde, dat het paard vanuit het achterbeen reageert. Dat het paard in het lichaam wat kan bewegen. En dat van nature er zit. Dus de ruiter moet wel durven om te rijden en eraan durven zitten. En vanuit het achterbeen reactie durven vragen. En niet bang zijn om een fout te krijgen. Waardoor je in de beoordeling te weinig ziet dat de prikkel er is vanuit het achterbeen. Nou, of dit paard heel veel achterbeen en heel veel houding. En schakelt ook echt makkelijk. Hij doet bijna te veel als Udo iets vraagt. Dan dat hij niet reageert. Maar als hij te veel doet, is het nog steeds bruikbaar. En blijft het paard in balans lopen. En soms heb je dat het paard dan nog moeite heeft om de kar te trekken. En een andere keer wordt het er juist mooier van dat het paard met het gewicht van de wagen meer naar boven komt. En eigenlijk meer handigheid laat zien. Ik denk dat het bij dit paard niet zoveel verschilt. Of je erop gaat zitten of erachter. Maar kijk, je ziet hier een heel mooi silhouet. Een paard met heel veel houding, heel veel achterbeen, veel balans, veel lossigheid. En het schakelen wat het paard doet, is ook heel bruikbaar. Dus het gaat niet om de meest grote draf, zeg maar meest spektakel, maar meer de prikkel die je krijgt vanuit het achterbeen. Hoe het paard dat in het lichaam verwerkt. Hoe dat paard naar boven kan blijven lopen en wat de romprichting is. Dus eigenlijk hoe bewerkbaar het paard is en wat je ziet aan reactie vanuit het achterbeen. Dit is heel mooi zo. En dan is dat dus voor de wagen hetzelfde. Dat je dat schakelen beoordeelt in kleine tempowisselingen, maar ook in overgangen. Hoe dat paard in balans loopt en vanuit het achterbeen blijft aansluiten. Udo, doe ook eens een keer een overgang terug naar de stap. En kijk dan vanaf de kant ook wat dat paard in die overgang doet. Nou, dit was nou niet de makkelijkste overgang. Ik denk dat hij nog wel makkelijker aan kan sluiten in dat terugkomen. Dat hij daar meer op achter kan blijven. Maar niet als hij moet mesten. Maar alsnog zie je wel dat de stap direct klopt en actief, vlijtig vanuit het achterbeen aansluit en zuiver is. Zuiverheid is toch altijd, die was heel erg mooi. Zuiverheid is wel altijd nummer 1. Dus je begint toch met tact en daarna werk je je lijstje af. En kun je daar een zuiver aan koppelen. Kun je hem nog een klein beetje uitschuiven, Udo, dat je hem ietsje lengte geeft. En dat hij iets meer rust heeft in dat stappen. Nou is dat wel lastig als hij zo gretig is. Dat hij dan zo graag wil lopen dat hij eigenlijk
niet een keer uitademt en makkelijker begint te schrijden in dat stappen. Maar hier blijft hij vanuit het achterbeen actief. Hij heeft voldoende overstap. Hij heeft voldoende rekken in het lichaam. En hij blijft altijd zuiver. Goed, dan kun je hem daar weer in de hand stellen, Udo. En nou zit er in de IWOP-proef niet zoveel verschil tussen uitgestrekte stap of meer gesloten stappen. En zeker geen verzameling. Maar wel verwacht je iets van natuurlijk handigheid in het lichaam. Dat het paard zichzelf op kan nemen. Dat daar in het lichaam wat gebeurt als je wilt dat het paard geslotener is of meer kan rekken. Dat de ruiter dat ook kan vinden. Nou, dan biedt dat paard zelf alweer aan dat hij vanuit die gesloten stap makkelijk wegdraaft. Wel echt steeds een prachtige houding heeft dit paard. En ook lijkt het alsof Udo daar helemaal geen moeite voor hoeft te doen. En als hij daar klein kan schakelen, dan... Nou is dit paard nog maar 5 jaar. Maar je ziet wel dat daar veel mogelijkheden zitten. Dat dat paard gewicht over kan nemen op het achterbeen. En dat is ook wat je mee kunt nemen in de beoordeling. Als je de natuurlijke aanleg moet bekijken. Zodat je al kleine prikkels... Dat paard doet echt zoveel op kleine hulpen. Dus dat paard kleine hulpen ook direct... heel goed. Direct gebruikt en direct ook opvolgt. En dat hij daarin een handigheid heeft. Dus niet alleen dat hij überhaupt iets doet. Udo maakt er meteen weer een bestgaand rijpaard van. Maar het is niet alleen dat je wil zien dat het paard überhaupt reageert op de prikkel die je vraagt. Maar vooral ook dat dat de juiste prikkel is. En dat dat handigheid heeft. De goede kant op blijft lopen. Nou, dat is wat ik bedoel als je die galop voor de wagen moet beoordelen. Ja, ik vind dit een hele mooie galop. Heel fijn vanuit de eerste galopsprong in de overgang. Klopt dat paard, heeft hij direct balans en draagt hij misschien wel mooier nog dan in de draf. Heeft een achterbeen wat heel ver onder de massa springt. En nog steeds heeft dat paard de mooiste houding en lijkt het heel erg vanzelf. Dus als het zo gepresenteerd wordt, dan kijk, dat is wat ik bedoel. Als je die overgang vanuit de galop terug naar de draf meteen weer vanuit dat achterbeen kloppend hebt. Dat paard draagt direct. Dat paard heeft eigenlijk handigheid met nog meer energie die je vanuit de galop mee kunt nemen de draf in. Dan kun je die overgangen dus ook meenemen in de beoordeling. Omdat dat paard van nature draagt en de handigheid heeft. Nou heeft dat paard tussen die galopovergangen een heel fijn beeld in de draf. Maar springt dus links en rechts beide kanten heel makkelijk aan. Gaat dus vanuit die draf direct weer in een kwaliteitsvolle galop. Dus heel vaak zie je wel verschil in de buiging links en rechts van een paard. Dus een paard wat nog moeite heeft met buiging komt ook minder in balans en in de basisgangen minder uit de verf. En in het galopperen heb je vooral vaak verschil tussen links en rechts. Dus je moet wel een cijfer voor de galop bepalen op basis van beide kanten galopperen. Dus soms zit daar gewoon echt zoveel verschil tussen beide kanten galop, dat je dat ook wel toe moet lichten aan het eind van de proef naar de ruiter toe. Nou, in dit geval is dat helemaal niet. Het paard heeft beide kanten heel veel kwaliteit. Kan al heel makkelijk terugkomen. Nou, hier weer zie je de overgang vanuit de galop terug naar de draf. Nou, hebben we vandaag ook wel de mazzel dat we veel kwaliteit hebben. En ruiters die weten hoe ze dat paard het beste in balans op eigen benen kunnen laten lopen. Dus misschien hadden we wat mindere paarden mee moeten nemen om het voor jullie nog beter te laten zien dat het ook, hoe het ook kan zijn. Maar ik denk, het is wel fijn dat jullie kunnen zien wat we wel willen zien en wat je dus ook kunt waarderen, dat je daarin de punten omhoog kunt. En ook vind ik het fijn dat jullie kunnen zien dat er geen verschil zit tussen de presentatie onder het zadel of aangespannen. Dat je nog steeds kijkt naar de kwaliteit van het paard en de natuurlijke aanleg. Of je er nou op zit of erachter.
Udo, kun je me in die draf nog iets laten halstrekken? In de IBOP-proef zit ook een grote volte halstrekken, wat wel lastig is nog voor jonge paarden soms om te laten zien, maar soms verrassend goed lukt. En daarin kun je dus ook nog beter beoordelen of dat paard op eigen benen kan blijven en niet door de ruiter geholpen wordt en dan het kwijt is op het moment dat hij moet rekken en op eigen benen ontspannen moet blijven lopen. Maar dat hij dan nog steeds de balans heeft en de reactie houdt vanuit dat achterbeen. Dus dan kun je ook daarin zien dat dat van nature draagt en kwaliteit heeft. En dat dat paard dus kan rekken in de bovenlijn. En ook weer als hij opgenomen wordt en meer gesloten moet, dat hij daar ook direct weer in dat lichaam compacter kan. Dat hij die natuurlijke handigheid heeft. Nou heeft u dat zo heel mooi gepresenteerd en kan ook echt goed verschil laten zien. Je zou toch ook nog iets doen wat niet goed was? Je zou toch gewoon nog iets doen wat niet goed was? Udo ging ook nog proberen om iets fout te laten gaan, maar dat is nog niet gelukt. Maar ik denk ook dat we voldoende informatie hebben van dit paard. Is er nog iets wat jullie willen zien van Hengst van Udo? Of hebben jullie een goed beeld en zouden jullie dit paard ook goed kunnen scoren op de cijferbalk die voor de IBOP staat? In ieder geval kun je wel de positieve punten goed meenemen. Met name in het draven en galopperen. Dat het paard echt heel veel kwaliteit heeft. Dat het paard een heel mooi silhouet heeft en vanzelf draagt en schakelt. En een hele mooie houding. Dus houding en balans is wel, zoals Udo hem nou voorstelt, blijft dat paard naar boven lopen. Je ziet dat het lichaam makkelijk kan bewegen. En hij heeft echt de mooiste houding. Dus dan kun je houding en balans ook positief scoren. Goed, Udo, dankjewel. Hij kan nog wel een half uurtje doorlopen, denk ik. Maar we hebben alles gezien wat we wilden bespreken. Nou hebben we niet zo vaak een tuigproef in de IBOP. Maar een paard met tuigaanleg moet dus een klein stukje van de menproef laten zien. En daarna wat tuigaanleg. Wat dus ook een optie is als je een paard hebt met daarin heel veel kwaliteit. Dat je op die manier de IBOP rijdt. Maar goed, dat hebben we vandaag niet mee. Maar dat hebben jullie net al kunnen zien in de rubriek hiervoor. Oké, nou de laatste merrie die we mee hebben is Kristal Jede. Wordt gereden door Lisanne Veenje. En Lisanne en dit paard hebben al een uitgebreide cv. Ze rijdt er nu het licht mee. Het paard heeft een hele goede IBOP gelopen. Heeft ook al nakomelingen. Het is een kroonmerrie van 7. Ik ben blij dat Lisanne dit paard ons wil voorstellen. Ook voor jullie om te zien wat voor verschillende type paarden je voor je ogen krijgt. En verschillende kwaliteitsvolle paarden. Wat je dus wel, het is altijd een beetje plussen en minnen. Wat je van een paard, hoe je de beoordeling maakt. Goed, we beginnen weer met de draf. Wat weer opvalt is dat dit paard weer een hele mooie houding heeft. Een heel fijne manier van draven. Een heel actief achterbeen wat altijd aansluit. En een draf die heel mooi door het lichaam, fijn in balans, gedragen op eigen benen is. En dat is wel iets wat je kunt beoordelen in natuurlijke aanleg. Nou zijn deze paarden wel al eerder in de IBOP gepresenteerd en zijn nu iets verder doorgetraind. Je fokt uiteindelijk met het paard en niet met degene die erop zit. Dus de kwaliteit van de ruiter heeft wel degelijk invloed. Maar je beoordeelt de natuurlijke aanleg van het paard, dus zo moet je er ook wel naar kijken. Maar goed, het is wel fijn dat een ruiter weet hoe je het paard het beste kunt presenteren en hoe je de natuurlijke aanleg ook echt kunt laten zien in zo'n IBOP-proef. Oké, nou kan dit paard heel kleine versnellingjes al laten zien in dat draven. Dus het gaat niet om dat het paard nou de meest spectaculaire verruiming laat zien op die diagonaal in draf in de proef.
Het is wel fijn dat hij de kwaliteit heeft om groot te draven. Maar eigenlijk gaat het meer om de overgangen erin en eruit. Dus dat het paard op het achterbeen gewicht over kan nemen van nature. En dat hoeft helemaal niet al naar verzameling toe te zijn. Maar wel dat je ziet dat het lichaam aanspant en dat het paard van nature al makkelijker naar boven blijft komen. Dus dat neem je mee in de kwaliteit van de draf, dus in het cijfer van de draf. Maar ook in het cijfer voor houding en balans. Dat je wil zien dat dat lichaam de goede kant op blijft lopen. Dat het paard niet voorover met de activiteit vanuit het achterbeen. En dat je in het cijfer voor het schakelen dus ook daar iets mee kunt. Dat je ziet dat dat paard altijd vanuit het achterbeen reageert. Vooral in die kleine overgangen. Dus meer de overgang erin en eruit. En datzelfde doe je weer als het paard een overgang moet maken naar een andere gang. Lies, kun je een keer een overgang maken naar de stap? Ah, de galop mag ook. Ik denk hij mag wel even een rondje bijkomen. Dus weer hetzelfde als net met de merrie van Leonie. Wil je zien als dat paard vanuit die draf met heel veel actie en expressie de overgang naar de stap maakt. Dat je ook gelijk ziet dat dat paard kan ontspannen. Vanuit het achterbeen aansluit. Dat dat paard het lichaam kan ontspannen en de bovenlijn kan rekken. Maar dat hij dus wel als eerste eis zuiver is in de viertakt. Dus je wilt dat het achterbeen het voorbeen verdrijft. Je wil zien dat er zo'n V-vorm ontstaat in de beenzetting. Dus dat je echt ziet dat het achterbeen aansluit. En dat is nog soms wel lastig voor mensen om daar goed kwaliteit te herkennen. Stap is altijd het moeilijkste. Draven is wel iets wat je sneller een goed gevoel bij kunt vormen. En stappen als het actief is of heel ruim, maar ongelijk achter bijvoorbeeld. Of het achterbeen verdrijft niet het voorbeen en je hebt niet dat het achterbeen aansluit. En dus geen correcte viertakt hebt of zelfs een laterale stap. Dan is dat niet altijd voor iedereen goed om dat te herkennen. Een stap is wel gewoon een breekbare gang. Dus als er spanning in dat paard zit, heb je ook snel dat het in de stap iets naar voren komt. Goed, Lies, kun je hem daar weer ietsje in de hand stellen? Dus dat je ook dat paard weer ziet aanspannen en nog steeds correct blijft. Zuiver en actief. En dat dat lichaam van nature geslotener kan. Maar meer dan dit hoeft er ook niet te gebeuren. Maar dat paard is misschien nog wel beter te scoren als er meer aanspanning zit. Wordt dat paard eigenlijk fijner en krijgt meer kwaliteit in het stappen. Is goed hoor. Dus alweer een overgang naar de draf. We doen een klein stukje galopperen. Voordat ik weer te lang zit te kleppen en ik uitloop. Hetzelfde verhaal dus weer in de overgang van draf naar galop. In de kleine tempowisselingen in de galop. En dus ook weer in de overgang vanuit die galop terug naar de draf. Nou is dit paard al heel mooi op achter gesloten. Dat is in de IBOB nog niet een vereiste. Maar wel zie je dat het paard naar boven blijft, zichzelf draagt. En dat het achterbeen altijd onder de massa springt. En je ziet heel veel sprong en buiging in de gewrichten. En een heel mooie drietakt. En dus ook weer dat het paard makkelijk blijft schakelen. Dat er in dat lichaam iets gebeurt. Dat het paard kan rekken en in elkaar kan schuiven. Dat is heel goed zo, Lies. En weer een overgang terug naar de draf. Dan kun je dus best goed iets van zeggen als een paard vanuit de galop terug moet naar de draf. Hoe de natuurlijke aanleg is, wat dat paard heeft ook. Nou, laat Lisanne meteen uit elkaar vallen. Maar een handige ruiter kan dus ook daar gebruik van maken in een IBOB-proef. Dat je kunt laten zien dat het paard direct vanuit die galop klopt in de balans in de draf. En direct ook een achterbeen heeft wat draagt en aansluit. En niet eerst zoekt naar balans en voorover kiept. Ja, en dus gelijk die activiteit, de eerste drafpas weer meenemen vanuit die galop. Sorry Lies, maar we doen alleen de linker galop. Want ik zit te lang te kleppen. Is het voor iedereen duidelijk? Zijn er nog vragen?
Durft iemand iets te zeggen of was het een duidelijk verhaal? Dan kunnen jullie ze alle drie nog met elkaar even vergelijken als ze een rondje achter elkaar aanrijden. En dan laat ik het hierbij. Bedankt voor jullie aandacht. Uitermate interessant, dames en heren. Clinic voorbereiden op de IBOP. Hoe doe je dat? Wat komt er allemaal bij kijken? En wie kon het beter vertellen dan de voorzitter van de KNVPS, verrichtingsjury, adviseur van de Hengstenkeuringcommissie, Hergen van Hal. Dan denk ik dat we er nog even een mooie muziek achter zetten wanneer de paarden nog een keer voorbij komen. U zag Leonie Eving met Summer van Stalbergmeer. De modelsport Triple A Merrie van Wilster 463. Lisanne Veenje met Kristal Jede. Kroonsport Triple A van Alwin 469. Een aangespannen Udo de Haan met de 5-jarige sterhengst Its van de Kresser. Zoon van de Hessel 480. Malpartele 472. Dubbel A was al Noordelijk kampioen in de klasse M vorig jaar in Sobbega. En dan klappen we heel voorzichtig even mee op de maat van de muziek. Kijk eens, wat een mooie beelden hier live in de baan. En dank aan de Jong KFPS die deze clinic organiseerde. Leonie Eving, Lisanne Veenje, Udo Daan. En nog een keer die handen iets luider op elkaar. Laat je horen. Top. Supermooi ook dat we de mensen van de Jong KFPS betrekken bij deze hengstkeuring. Zeer belangrijk werk. De bestuurders van de toekomst organiseerden deze clinic. Ja, en dan gaan we weer naar de Horses to Fly KFPS sportcompetitie. Ik dacht dat de merries de strijd met elkaar aangaan. We gaan beginnen, dames en heren, aan de Horses to Fly KFPS sportcompetitie. De merries in de leeftijd van 4, 5 of 6 jaar. Jenny Veenstra en Harco Naber, de juryleden. Esther Reen, de arbiter. Ook hier in deze finale dubbele punten. 3 aanspanningen. In de voorrondes alles gewonnen door Lubbert van Oene met Hieke van Bokkum. De eerste aanspanning is binnen. Onder nummer 245 de merrie Cecilia von Greifenstolz. Vader Bartele 472. In bezit van Ralf Reinhardt uit Brusov. En gereden door Albert Ux. Applausje voor Albert. 416 Hiske van Boeter Heideveld. Vader IJsse 489. Paard is in bezit van Trainee Duin. En wordt gepresenteerd en geeft u een applaus door Harm Hamstra. En de laatste 192 Hieke van Bokkum. Ook een dochter van IJsse 489. In bezit van de familie Kabel uit Heilo. Het applaus voor Lubbert van Oene. En Lubbert van Oene debuteert bij de Friese paarden met deze Horses to Fly KFPS sportcompetitie.
En voor Harm Hamstra is de tweede wedstrijd met Hiske. De derde finale van de Horst Toeflaar KNVB sportcompetitie. We kennen al de winnende aanspanning bij de jongrijders. We kennen de winnende aanspanning bij de hengsten Ruinen. Nu nog de winnende aanspanning bij de merries. En dan komen straks alle drie kampioenen later op deze morgen nog een keer in de baan om het tegen elkaar op te nemen. Albert Lux en Harm Hamstra ook beide deelgenomen aan de Frisian Proms. Vanavond de tweede uitvoering van de Frisian Proms. Gisteravond super verlopen. Ik denk dat we gaan beginnen. De heer Landheer, de ringmeester, geeft het zijn finale Horses to Fly KFPS sportcompetitie. En daar komen ze. Zo'n eerste ronde even in het ritme komen, even mooi in balans, bewegen door de baan. En uiteraard in een mooie fiere houding. Drie toch verschillende paarden hier aangespannen. En kijk eens goed mee, dames en heren, welk paard uw voorkeur geniet. Mooie eerste impressie. Pieter staat er alweer. We gaan van hand veranderen. Maar dan zie je dat die paarden erin groeien in de wedstrijd en zich nog beter gaan presenteren in het tweede gedeelte. En dan mag u er ook weer een schepje bovenop doen en dan mag u laten blijken wie u de beste vindt. Publiek, ik zou zeggen, laat je horen. Mooi. Opstellen 245, opstellen 192 en opstellen 416. En ook hier geldt eigenlijk hetzelfde als eerder vanmorgen bij de jongrijders. Bij 3 aanspanningen laten we niet 1 aanspanning staan. Dus we mogen even op adem komen. En dan gaan we zo dadelijk met z'n drieën nog gezamenlijk de tweede ronde lopen van deze finale. Dus met z'n drieën worden ze nog een keer uitgenodigd om de kwaliteiten te laten zien. En dan kan het allemaal weer anders zijn dan bij deze opstelling. Ze hebben nog alle kans om vandaag de dagprijs te winnen. Voor de competitie 20 punten weer voor de nummer 1, 18 voor de nummer 2 en 16 voor de nummer 3. En dan komen ze nog een keer, maar nu moet het echt gebeuren. Nu moeten ze indruk maken op u en op de jury om te winnen. Ja, kort op die rechterhand, dan op de linkerhand. En dan gaat de jury zo dadelijk bepalen wie hier vandaag in Leeuwarden op de KNVB Hengstenkeuring de hoofdprijs gaat binnenhalen. En moet zeggen, als ik in Leeuwarden ben, dan roem ik altijd het publiek. Want het publiek hier in Leeuwarden, daar doen we nooit tevergeefs een beroep op. Hoor maar eens weer, de eerste handen gaan alweer op elkaar.
En dan is het bijna zover. Dan is het bijna zover dat de jury de dagwinnaar gaat binnenroepen. Ze kijken nog één keer. Ze kijken nog één keer. En wie gaat het worden? Wie gaat het worden? Het wordt 2,45. 192, 416. Nou, dan wordt het spannend in de competitie. Johanna is al aan het rekenen. De dagprijzen die gaan we niet uitreiken. Wel de competitiewedstrijden. Uitgereikt door Karin Bieleveld, Helen Rijks, Johanna Hielkema en Sanne Korstra. Namens het bestuur van de Horses to Fly KFPS Sportcompetitie gaan zij de prijzen uitreiken. De uitslag. Op de derde plaats met 32 punten in de eindstand Hiske van Boeterheideveld met Harm Hamstra. Applausje voor Harm. 32 punten. Ja, en nu komt het. 2 paarden met dezelfde stand. 38 punten. En dan is bepalend de prestatie in de finale. Dus op een tweede plaats met 38 punten. Hieke van Bokken met Lubbert van Oene. En de wedstrijd gewonnen met dezelfde score, maar een plaatsje hoger in de finale door Cecilia von Greifenstolz. Het applaus voor Albert Lux. Over spannend gesproken, beide paarden 38 punten. Lubbert van Oene, de winnaar. Tijdens de voorselectie hier in de Zeldhal, tijdens Indo-Friesland. Winnaar in Exlo, winnaar in Sonnega en vandaag een tweede plaats. Voorbijgestreefd door Albert Lux met Cecilia von Greifenstolz. Vader is Bartele 472. Und wir gratulieren die Besitzer Ralf Reinhardt aus Brüssow. En Albert Lux keert terug in de finale der finales, zullen we maar zeggen. Mooi momentje. Hulde voor Albert. Ja, Albert, ik sprak je een tijdje geleden. Toen zeg je, die merrie die gaan we inzetten voor de sportcompetitie. En dat heeft super uitgepakt. Misschien kun je even iets zeggen over het paard. Ja, dit is een paard, het Lieke beleerd. Hij was 3 jaar hier Talent Cup gelopen in de finale. Toen was Lieke pas 12 jaar. Dus het is de tweede keer dat het paard hier in Leeuwarden loopt. Het is een merrie die een fantastische instelling heeft. Een IBOP met 90 punten. Nou, en dan hebben we de competitie gestart. En tot het van vandaag was het spannend. En het is gelukt. Gefeliciteerd. Dames en heren, Albert Lux, de kampioen met Cecilia von Greifenstolz. En de herenronde voor de kampioen. Heel chic. Mooi in het front. Danst hier door de baan. Top. Kijk eens. Gaat de merrie extra. Dit is natuurlijk een prachtig beeld hier bij de herenronde. En mooi dat u zo meedoet op de loge, op de tribune, met z'n allen. Wat een sfeertje alweer. Ik moet zeggen dat Albert Lux in de herenronde met Cecilia von Greifenstolz een schepje bovenop heeft gedaan. Wat laat die merrie zich zien. En aanmoedigen mag altijd.
Ja, straks 3 kampioenen die het tegen elkaar gaan opnemen in de finale der finales. Wederom dank aan de sponsors Stoeterij Bommelstein, de Nieuwe van Lunteren, Tweespan, exclusieve ruitersport, Friso Zadels en hoofdsponsor Horses to Fly. We hebben zo dadelijk weer een clinic. Zo dadelijk een clinic, wederom georganiseerd door Jong KFPS met Grand Prix ruiter Bastiaan de Recht en erkend paardenarts en veterinair chiropractor Amber Koppen. Die hebben in 2011 de Neo Classical School for the Art of Horsemanship opgericht. Hippische beroepsopleiding voor dressuurinstructeurs en trainers. In de specialistische dressuuropleiding van de NCSAH staat het paard centraal. Je leert vanuit het paard denken en daar de training op aan te passen. De NCSAH onderscheidt zich ook door naast het trainen onder het zadel tevens het trainen aan de hand bij te brengen aan haar studenten. De paardensport logisch, verantwoord en met plezier beoefenen. Dat is waar NCSH voor staat. Bastiaan heeft voor zijn clinic meegenomen Danielle Kok met bokken van Dek Mania Staten en als een nakomeling van hengst Johannes 484. We gaan Bastiaan het woord geven. Mijn microfoon staat aan, ja. Nou, welkom allemaal. In de baan, zoals gezegd, Danielle Kok met bokken. En wij gaan meerdere aspectjes laten zien. Een stukje werk aan de hand en onder het zadel. Daan is even lekker de baan aan het verkennen. Straks nemen we hem aan de hand. En dan gaan we eigenlijk werken naar verzameling toe. En daar wil ik een klein stukje vertellen over de biomechanica. En hoe we dat toepassen. Zeg maar de link van het exterieur van het Friese paard. Zeg maar daar zo functioneel mogelijk naar te trainen voor de dressuur. Nou, zoals iedereen denk ik wel een beetje weet die met Friese bekend is, hebben Friese iets meer dan gemiddelde paard het bekken iets meer in extensie en de onderrug. Waardoor het achterbeen meer gemaakt is om te stuwen, naar achteren te trappen om zichzelf naar voren te duwen. En in principe minder gemaakt is om te dragen of onder te treden. Dus ons idee is als je een Fries paard vanaf het begin af aan al daar heel erg de aandacht op richt. Op die onderrug- en bekkenflexie, die bekkenkanteling en het ondertreden van het achterbeen. Oftewel eigenlijk de verzameling vanuit de achterhand. Dan wordt het voor dat paard in de andere oefeningen makkelijker om gedragen en verzameld te lopen. Want, zoals waarschijnlijk ook iedereen weet, de galop is toch vaak nog wel een moeilijk ding om die verzameld te krijgen. Galop van de Fries is heel groot, heel voorwaarts, redelijk stuwend. En wat je niet wil, is die galop verzamelen door alleen maar het paard terug te nemen, te remmen en te trekken. Want een Fries wordt ook al vrij snel kort in de hals. En als dat je aanpak is voor de verzameling, dan hou je een hele korte hals over en nog steeds een hele lange rug met een achterbeen wat ver achter is. Dus je wil eigenlijk dat paard gaan verzamelen op een andere manier. Nou, we zullen straks onder het zadel wat ook naar kijken hoe we dat doen. Maar ik denk dat Bokke wel een beetje de baan gezien heeft. En dan beginnen we even met een stukje werk aan de hand. Want met dat werk aan de hand kunnen we heel direct op dat lichaam inspelen. En omdat we er niet op zitten, heeft het paard ook meer gemak met het bollen, het flexie maken van die rug en dat bekken. Nou, Piaf is daar natuurlijk een uitgelezen oefening voor. Ja, ik pak mijn zweepje. Als jij afstelt.
En nou is het natuurlijk niet zo dat je elk paard maar kan pakken en zeggen van goh, we gaan hem leren piaferen. Je basisafrichting moet goed zijn, het paard moet goed in de basisbespiering zitten. En dan kan je daar spelenderwijs mee beginnen. En dan is niet het doel om dat paard al meteen een hele goede piaf te laten maken. Maar het doel is echt om dat lichaamsgebruik te trainen. Zodat je daar profijt van hebt onder het zadel. Nou, pak hem een keertje eerst even op een foltertje in stap. Hem even in de hand stellen. Een klein beetje schouder binnenwaarts op de volte. En eigenlijk door simpele oefeningen als wat schouder binnenwaarts op de volte, ja, kan je al heel gymnastisch werken in het losmaken van die onderrug. En het ondertreden van in dit geval het binnenachterbeen. En dan heb je al een kleine mate van verzameling en eigenlijk invloed op die achterhand, onderrug, bekken. Nou, ga maar even hoefslag volgen daar. En dan laat je hem een keertje even halt houden. Doe het ook aan de overkant, want dan wil ik mensen even het laten zien. Of doe hier maar halt, dan kan ik... Goed zo. Oh, maar stilstaan. Goed zo. Voor de mensen die daar zitten, dat bekken, dat ligt hier erin. Zo. Nou, dat bekken maakt extensie en flexie. Met name in de galop zie je dat heel veel. Net gezegd dat een Fries die ietsje meer naar extensie brengt, met de achterbeen naar achteren. Dus we willen het paard aan de hand eigenlijk trainen op de spieren die dat bekken in flexie trekken. Het zijn buikspieren, psoasspieren. Misschien kunnen we nog een klein stukje hier stilstaan. Dan laat ik die mensen nog even zien. Goed zo, Bokken. Dat bekken dat ligt hier. Van hier naar hier. Zo, dit. Dit is extensie. En dit is flexie. Flexie. Goed zo. We willen de beweging die het Fries van nature iets meer naar extensie maakt om af te zetten naar achteren. Willen we wat om gaan zetten in meer flexie en het achterbeen naar voren, eronder brengen. Dat vraagt rek in de onderrug en kracht in de onderlijn, zeg maar, buikspier op psoas. Nou beginnen we hier wel eventjes met een stukje piaf. En het is dus ook niet de bedoeling dat het paard uit heel veel stress en hectiek gaat piaferen, want dan zetten ze vaak juist die onderrug hol vast, een extensie. De bedoeling is dat hij het ontspannen gaat doen en dat je echt invloed hebt op de achterhand. Goed zo, en halt. Braaf. Nou, dan zeker de mensen die nu hier zitten, kunnen denk ik heel goed zien hoe hoog dit is. En op het moment dat hij goed piafeert, wacht, neem jij deze, dan toucheer ik hem achter. Kom, zijn we er al een beetje voorbij, dat zakt. En halt. En dan zie je heel duidelijk van halt naar piaf dat het bekken van meer extensie naar meer flexie gaat. Doe het eventjes aan de korte zijde een keertje. Waarom is dat zo nuttig? Als je vanuit die positie, die bekkenflexie, die bekkenkanteling, die onderlijn aanspanning, als dat voor het paard heel gewoon is en hij is daar sterk in, dan kan je bijvoorbeeld ook die galop daaruit gaan starten. En dan begin je al met een verzameld lichaam. Ietsje op de plek. Braaf, en belonen. Goed zo. Nou, het is wel duidelijk ook, denk ik, te zien dat het paard het doet omdat hij het kan. En omdat hij het snapt. En niet omdat hij stress heeft en piaf ingeslagen is. Dit wordt in stapjes uitgelegd. Dat het paard eerst ook leert op het zweepje zijn been optillen. Dat hij leert vanuit stap naar halt, stap naar draf. En dat je dan eigenlijk op een gegeven moment die verzamelde lichaamspositie kan pakken. Met een tweetakt van de draf erin. Goed zo. En als dit al heel makkelijk is, gaan we een stukje vooruit. Met je richting passage. Dan kan je dat als uitgangspunt voor van alles gebruiken. Iets meer naar voren. Bijvoorbeeld door de draf te verzamelen, zoals nu. Richting passage. Maar ook zoals ik net al zei, om de galop vanuit te starten. Braaf, en halt. Krijgt hij even een koekje. Tenminste een pepermuntje.
Goedemiddag, morgen. Braaf man. Nou, je kan je voorstellen op het moment dat je op het paard zit, dat hij dat gewicht eigenlijk ook alweer tegen moet drukken. Dus dat hij dat dan moeilijker leert dan aan de hand. Dat is onder andere waarom we dus die paarden aan de hand dit aanleren. En nu doet Bokke al best wel een goede piaf, maar dat begint natuurlijk heel klein. Waarbij we vooral focussen op dat het paard zijn buikspieren aanspant en het bekken kantelt. Nou, Daan, dan denk ik dat we er maar op gaan. Oh ja, het krukje. Heeft iemand het krukje meegenomen? Ja. Dank je. En zo leren we het paard eigenlijk dus al om kort te worden van achteruit. Zodat hij achterkort wordt. Zodat we hem uiteindelijk voor zo lang mogelijk kunnen houden. Oh, dat ging maar net goed. Nou Daan, dan lijkt het mij leuk om hem even een beetje in een wat vrijere galop, zeg maar. Een arbeidsgalop, een beetje vrije galop te galopperen. Waarbij hij hem lekker in zijn eigen grootheid laat, zeg maar, qua galop. Nou, ik ben niet per definitie een Friese trainer. Ik heb wel aardig wat Friesen getraind en leerlingen met Friesen. Ik vind dit een hele mooie galop van nature die Bokke heeft. Groot, hij heeft eigenlijk al van nature wel een redelijk actief achterbeen wat echt onderspringt. Dus dat is ook wel echt een voordeel van Bokke. Maar hoe gaan we deze galop nou verzamelen zonder dat we die sprong verliezen en zonder dat we dat ruggebruik verliezen? Want dat is waar het vaak misgaat. Hij moet toch een keer, Daan start nou set, dan heb je toch een keer die verzamelde galop nodig. En dat wil je niet door hem alleen maar terug te nemen, want dan wordt hij alleen maar nog korter voor. En ze verliezen uiteindelijk de sprong in de galop. Nou, dat hebben we bijvoorbeeld met Bokke gedaan door te zeggen van oké, Daan gaat het wel doen. We gaan dat voltertje verkleinen. We proberen niet te veel te remmen. We proberen eigenlijk dat voltertje het werk te laten doen. Door dat voltertje steeds kleiner te maken, moet het paard wel iets meer gewicht op achterover nemen. Anders lukt dat niet. En dan zie je dat Daan eigenlijk bezig kan zijn met voorwaarts drijven, zodat hij niet uit galop valt, in plaats van alleen maar remmen. Dus de volte verzamelt het paard en Daan de been die zorgt eigenlijk dat het paard van achter naar voren blijft lopen. Nou, we maken de volte nog maar ietsje kleiner. En dan een klein beetje oprichten. Dat hij niet te kort wordt verder. Dus probeer hem op het moment dat je die verzameling voelt, hand iets voor, de neus iets eruit te laten komen. Precies. Kijk, en hier verzamelt hij dan eigenlijk al heel mooi op achter. De neus kwam daar al wat meer eruit. En dat is eigenlijk je hele thema met Friesen waar je heel veel aandacht aan wil besteden. Tuurlijk, ze kunnen niet altijd in een perfecte houding zijn. Geen enkel paard. En als je een keer meer aan moet nemen, worden ze wat korter. Maar dat je streven is om altijd te zorgen dat het paard achter verkort en tot dragen komt. Zodat je hem voor weer de ruimte kan geven. Oké, nog even een keertje rechtsom. Een ander ding wat ik graag met jullie wil delen over het trainen van Friesen, is dat zeker in de galop heeft een Fries extra kracht nodig om tot dat dragen te komen. Dat kost hem misschien wel 2-3 keer zoveel kracht als een gemiddeld sportpaard. Waardoor ze heel snel verzuren. De hartslag komt heel snel hoog. Waardoor de spieren gaan verzuren. Dus op het moment dat je zegt van ja, je moet leren galopperen, ik ga maar galopperen, gaat het eigenlijk steeds slechter. En door met hartslagmeters te trainen kom je erachter dat zo'n paard heel snel hoog zit. En dat je dus hele korte sessies moet houden. Dus op het moment dat Daan 1-2 voltjes echt goed verzameld heeft, richt er maar ietsje meer op nog. Klein beetje terug op achter, volt iets kleiner. Die iets meer verzameld nog. En dan de neus weer ietsje naar voren eruit laten. En omhoog brengen. Zo, dat. En stap. En dan stap je weer een stukje. Want dan heeft hij eigenlijk dit geval ook weer een goed leermoment. Hij komt iets meer tot verzamelen. We kunnen hem daar ietsje openen. Laten we hem even volhouden. Dan stap. Kan de hartslag weer zakken, op adem komen. En zo voorkom je de verzuring.
En wat ik persoonlijk vaak zie, is dat we met de Friezen dan veel te lang galopperen in de hoop dat hij dan een keer gaat verzamelen. Nou, ondertussen galoppeert het paard al 2 minuten. Zijn spieren zijn moe, zijn hartslag is hoog, hij raakt verzuurd, hij is leeg en eigenlijk wil hij alleen maar uit galop vallen. Dus voor iedereen een hele mooie tip. Als je Friezen traint, doe het in hele korte stukjes. Veel stap tussendoor, korte stukjes aanspanning, want ze kunnen het gewoon niet zo lang volhouden. Oké, een andere manier om die galop dus te verzamelen, zullen we hem vanuit de piaf pakken. Maar hier een stukje rechtuit een beetje piaferen en dan gebruik je die piaf voor een aanloopje naar een hele verzamelde galop. Kijk, dan heeft hij dat bekken heeft hij al mooi gekanteld. Hij richt zich voor mooi op. En dan kan hij heel mooi klein starten en weer naar stap. Precies, beloon. Goed. En dan eigenlijk voordat hij echt tot weer groot galopperen komt, stop je het paard alweer. Dus vanuit die verzamelde houding in piaf start je de galop. Je maakt een aantal sprongen en net voordat je voelt dat hij eigenlijk echt vaart naar voren gaat maken, meer gaat afzetten, sluit je hem weer naar stap en beloon je hem. Zeg je, ja, dat is de galop die ik wil. Doe je nog maar een keer daar op die lange zijde. Goed zo, daar ja. Nou, een beetje piafeert, dat je voelt dat er ritme is, dat hij de achterkant goed aan heeft. Voor wat open is en dan maak je weer galop, een paar metertjes en stap. Goed. En stap. Super. En dan verliest hij op dat moment eigenlijk geen 1 keer dat juiste model in het lichaam, zeg maar. Heel goed. En dit heeft veel meer nut dan 10 rondjes galopperen. Goed. En stap. En beloon hem weer. Heel goed. Super belangrijk ook, hè, dat als je merkt van, mijn paard doet iets wat ik van hem vraag, hij heeft het juiste antwoord, hij heeft een stukje van mijn vraag opgelost, altijd belonen die positieve bevestiging. Dan gaat je training 3 keer zo snel en wordt 3 keer zo effectief. Nou, wat je natuurlijk wel wil, is ook de voorwaartse drang behouden. Maar als hij die niet heeft, kan hij niet zo goed piaferen. Het piaf kan eigenlijk alleen maar goed en goed op de plek, dus het paard heel erg voorwaarts wil, denkt en goed aan je been is. Maar om dat toch af en toe te testen, ook als je met die verzamelde galop bezig bent, wil je natuurlijk ook weer eens een keer naar voren galopperen. Dus Daan, galoppeer zo nog een keer aan vanuit piaf. Dan hou je een paar sprongen verzameld en dan galoppeer je even gewoon lekker naar voren. Maar dit is de coördinatie en dit zijn de spieren die je vooral wilt trainen. Goed, super. Nou, en nou lekker even naar voren. Precies, want die kracht wil je natuurlijk ook hebben. En die reactie. Goed zo. Een volgende lange zijde een keertje echt naar voren. Neus iets eruit, omhoog naar voren. Neus meer eruit. Daar ja, goed zo. Heel mooi. En dan sluit je hem weer. En dan eigenlijk met het idee van, ik ga weer naar die piaf toe. Zodat je niet alleen de voorkant verkort, maar eigenlijk juist die achterkant zegt van, kom eronder. Oh, nou, we zijn hem wissels aan het leren. Beloof maar even, dit ging natuurlijk per ongeluk. Maar dit was wel heel goed wat hij deed. Ook leuk, stel je bent met iets bezig zoals nu en er gebeurt iets. Hij maakt per ongeluk zelf die wissel. Maar eigenlijk goed, in ene, zonder rennen, dit en dat. Ga je dat nooit afstraffen, want hij weet niet dat we dat nu niet willen. We zijn daar een paar trainingen geleden mee bezig geweest, vorige training zelfs nog. Dus Bokke denkt, kijk, hier, nou dit is het moment, ik kan hem. Dus eigenlijk moet je hem dan eigenlijk een beetje belonen, ook al was het je vraag niet. Oké, maar nog een keertje even vanuit die voorwaartse galop een keer terug verzamelen. En dan eigenlijk met het idee, als die verzameld is in galop, ga je naar stap en piaf. Heel goed. Super. Sluiten, sluiten. Eerst wat verzameld in die galop. Goed. Nu naar stap. Naar stap. En piaf, piaf. Achter. Goed. En stap, belonen. Wat doe je eigenlijk? Je rijdt hem eigenlijk heel erg voorwaarts op dit moment. Je remt hem af met halve ophoudingjes. Hij komt terug in die verzamelde galop. Dat houdt hij even vol. En dan zie je ook al eigenlijk op dat moment dat het paard lang wil worden. Voordat dat gebeurt ga je naar die stap
En door te piaferen rij je eigenlijk je paard weer van achteren naar voren. Want je zet die piaf achteraan. Dan ben je dus niet alleen bezig geweest met remmen en verkorten, waardoor die uiteindelijk instort. Maar je hebt hem geremd, verkort en uiteindelijk zeg je tegen de achterkant weer naar voren. Alleen in dit geval in piaf, zodat hij dat ook weer in een verzameld lichaamsgebruik doet. Is dat duidelijk een beetje dit verhaal? Of zijn daar vragen over? Want ik hou altijd erg van vragen. Sorry? Ja, de vraag is, wat als een paard geen piaf kan? Hoe kan je dat dan toch trainen? Nou, dan moet je hem dat dus eerst leren. En het liefst, of het beste werkt als je daar handig in bent of je kent iemand die al aan de hand. Zodat ze aan de hand dat al kennen. Maar stel dat dat helemaal niet nog het geval is en ver weg en je wil daar toch ietsje aan doen. Dan hoef je niet zozeer de piaf in te zetten, maar je kan wel dat concept gebruiken, zeg maar. Dus bij wijze van spreken, ik ga naar een verruimde galop, ik sluit hem in de galop, doet hij goed. Ik ga direct naar stap, bij wijze van spreken, of halt en maak een overgang naar draf. Zodat er eigenlijk na een hulp terug, na overgang en hulpen terug, altijd een voorwaartse hulp volgt. Dat is eigenlijk een beetje het principe. En of dat dan inderdaad piaf is of een overgang naar draf. Of je kan zelfs achterwaarts gebruiken. Hè, dat je zegt van oké, halt, achterwaarts en wegdraven. Dan pak je eigenlijk ook weer dit stukje bekkenkanteling. En je richt hem voorwaarts op je been. Het doel is dat je gewoon niet verzandt in alleen maar remmen. En die paarden alleen maar korter worden. Nergens meer op reageren. Achterbenen daar. En nou ja, dan moeten we uiteindelijk weer heel hard gaan schoppen om ze nog vooruit te krijgen. En dan ben je dus eigenlijk je hele lichaamsgebruik gewoon echt kwijt. Zijn er nog meer vragen? Geen vragen. Mooi. Dan gaan we nog een klein stukje, denk ik maar in draf even. Verander maar een keer van hand aan. Want voor die draf geldt hetzelfde. Uiteindelijk wil je natuurlijk gedragenheid, verzameling, je wil cadans. De passages, de gang van de cadans, je wil cadans creëren. Daarvoor moet het paard ook weer verzamelen. En verzamelen is ook in dit geval niet alleen maar remmen en terugtrekken. Verzamelen is eigenlijk de toename van impuls, die je steeds meer gaat omzetten van horizontale stuwkracht. Dus dat is echt recht naar voren afzetten, zodat het paard naar achter in de grond trapt, zeg maar. Die horizontale stuwkracht wil je gaan omzetten in verticale stuwkracht. Dat is dus als die de grond intrapt naar beneden, om zichzelf omhoog te krijgen. En die verticale stuwkracht gaat samen met draagkracht. En de fout die wel vaak gemaakt wordt is dat we zeggen we willen geen stuwkracht, maar we willen draagkracht. Nee, we willen steeds meer stuwkracht. Alleen die stuwkracht gaat van horizontaal naar verticaal. En daar komt dan dus ook draagkracht bij kijken. Maar als je denkt van ik moet steeds minder stuwen, dan ga je je paard alleen maar terugrijden. Krijg je steeds minder impuls, minder gang en minder ruggebruik. Dus nou, hoe gaan we er in die draf mee om? Schakelen. Na elke overgang of schakel terug volgt een voorwaartse hulp. Dus doe maar een paar keer zo wat terug en naar voren. Precies. Hier wat impuls. Goed. En weer opvangen. En weer been. Dus eigenlijk is de hele tijd, zeg je tegen de voorkant, zeg maar 10%, wacht even met je been. Daarna, niet tegelijk, zeg je 20% meer impuls. Dan heb je 10% meer impuls gecreëerd, terwijl je minder hard gaat. Dus dit drafje, goed. En neem je een klein beetje terug. Ietsje de neus omhoog. Goed, en dan kom je een beetje met been. Goed, en weer terug. En nou met been zonder dat hij vooruit gaat. Ja, en vooruit. Goed. Nou, dat was een mooi voorbeeld van terugnemen. Been voorwaarts, terugnemen. Been niet voorwaarts laten en dan gaat meer cadans maken. Doet hij dat een paar passen, rij je op je been weer voorwaarts. Dat is eigenlijk het spelletje wat je met ze speelt. Oké, dus nog een keertje. Terugnemen, voorwaarts richten. En vooruit. Terugnemen en met je been cadans. Ja, en voorwaarts richten. Goed, heel goed. Voorlange zijn nog een keer. Kunnen de mensen op de tribune nog weer wat beter zien.
Ja, ietsje lengte weer geven. Ook als die wat loperig wordt, ophouding en daarna weer wat lucht. Oké, opvangen voorwaarts en vooruit. Opvangen en been voor cadans. Goed, en voorwaarts, heel goed. Super. Een keertje diagonaal en uitgestrekte draf. Belangrijk als je met die verzameling bezig bent, ook in dit geval de draf, dat je ook altijd weer echt zegt, oké, we willen ook nog weer echt goed vooruit. Dus tussendoor altijd weer een keer echt voorwaarts richten. Oh, en we galopperen. Goed. Oké, een keertje van de hand in uitgestrekte draf. Dan doen we straks nog wat, de andere hand nog wat meer richting echt passage. Goed. Goed zo. Heel goed. Kijk, en eigenlijk wil je uiteindelijk precies die impuls en die afzet die je in deze uitgestrekte draf hebt, precies dat wil je uiteindelijk ook hebben in je passage. Alleen gaat hij dan niet meer zo hard naar voren, maar gaat hij omhoog. Nou, dat is natuurlijk heel moeilijk. Dus het gaat in hele kleine stapjes, bouw je dat op, zoals jullie dat net gezien hebben. Nou kent hij dus mooi het werk aan de hand. Dus ook in dit werk, zo naar de passage, kan ik vanaf de grond heel mooi helpen door dat stukje impuls te geven. Een stukje coördinatie achter. Dus ik ga eventjes erbij lopen. En dan gaan we wat meer richting die passage. Dan kunnen we weer vanaf twee kanten benaderen. Door wat we net deden. Voorwaarts schakelen, terug, cadans. Of vanuit de piaf. We doen eerst gewoon draf en daar cadans creëren. Straaf maar aan. Klein beetje vooruit. Oh, als die richting een galop denkt, moet je ietsje remmen. Rustig, ja. Terug. Goed. Klein beetje vooruit, heel klein beetje. Zo, en weer terug. En weer heel lichtjes vooruit. Want je probeert dat moment te vangen waarop die naar voren denkt, maar niet naar voren gaat, maar cadans gaat maken. Goed. Ja. De paarden gespot daar. Goed. En weer iets terug. Goed. Super, en halt. Goed zo, Bokkie. Het leuke is ook, als Bok het goed doet, dat weet hij altijd, en dan wordt hem dat altijd vertellen. Dus als hij het goed doet, en met name als ik ernaast loop en zeg, goed zo, Bokkie, dan komt hij al met het hoofd zo van, was ik knap? Ja man, die was knap. Oké, doe het vanuit piaf. Dan hebben we iets meer dus die bekkenflexie vanuit de piaf, hebben we iets meer die verzameling. Het zal dus makkelijker zijn om cadans te hebben, de lift, maar moeilijker om hem weer voorwaarts te houden. Iets vooruit. Goed. Ja, braaf, beloon. Doe hem aan de andere kant ook hoor. Maar hier liet hij mooi zien dat hij, doordat hij eigenlijk met meer verzameling begon vanuit de piaf, dat hij veel meer tot heffen en cadans kwam dan net vanuit de draf. Dus dan gaan we nog een keer daar doen. Bokkie. Snel, voordat Bert ons komt. Oké. Piaf. Goed, en langzaam naar voren. Kun je langzaam naar het einde gaan? Doen we. Goed zo, bedankt. Goed. En weer piaf, meer op de plek. En hoe meer die voorwaarts is gebleven, hoe meer die op de plek kan. En passage, lichtjes eruit. Langzaam omzetten naar voorwaarts. Super. Nou, een aai. Ik hoor net dat onze tijd erop zit. Dus applaus voor Daan en Bokke graag. Super gedaan. Bastiaan de Recht, dames en heren. Over het recht richten van je paard. Het werk aan de hand. Alles wat daarmee komt kijken
Een prachtige demonstratie van de Bokke van Dek. Mania staat vader Johannes 484 met Danielle Kok. Grote vriend, hè? Geweldig paard, geweldige Amazone. Ja. Nou mag die vies worden, toch? En bedankt Bastiaan de Recht. Dames en heren, op weg naar de uitgang. Nog één keer die handen op elkaar. Voor deze prachtige clinic. Bastiaan de Recht. Met Danielle Kok op Bokke van Dek Mania Staten. Dank ook aan de Jong KFPS. We gaan naar de finale der finales. De 3 kampioenen gaan het nu tegen elkaar opnemen. De juryleden hebben hun plaats ingenomen. Johanna Faber die komt er alweer aan met de papieren voor mij. Zodat ik weet wie het tegen elkaar gaan opnemen. Dat komt helemaal goed. Het dak is nog goed hier op de hal. Maar het dak mag er wat mij betreft zo dadelijk ook af hoor. We gaan er nu voor. Met Rommert 498, Friso Cesar en Cecilia von Greifenstolz, onze finalisten. De overal finale van de Horses to Fly KFPS sportcompetitie. De 3 kampioenen gaan het tegen elkaar opnemen. En de eerste is in aantocht. Rommert 498. Met Lieke Lux. Kampioen bij de jongwaardes. En het zou zo mooi zijn als je hem ontvangt met een daverend applaus. Lieke Lux en Rommert 498. Friso Cesar. Zoon van Mees 497. Laat het horen voor Sibren Minkema. Cecilia von Greifenstolz, dochter van Bart de 472. Hier is Albert Lux. Ja. Albert Lux eindigde in de finale met gelijke punten als Lubbert van Oene. En dan zie je 2 concurrenten van elkaar. Die helpen elkaar weer in deze superfinale. Want Lubbert is in dit geval de groom van Albert. Mooi hè? Albert krijgt natuurlijk wel een geduchte tegenstand van zijn dochter. We zullen zien. Esther 1 en Jenny Veenstra, de juryleden. Harco Naber, de arbiter. 2017 gewonnen door Joppe met Henk Hammers. Naan in 2018 met Sibren Minkema. Winnaar in 2019 Sven B. met Sibren Minkema. 2020 gewonnen door Wende van der Zunne met Henk Hammers. 21 geen competitie verreden. Vorig jaar gewonnen door GPD Wart met Jelmer Ketelaar. Ja, wie gaan we daar vandaag aan toevoegen? We met de schorderij in deze overal finale. Het gaat er nu om. Kijk naar de houding. Kijk naar de beweging.
Voor- en achterbeengebruik. Zweefmoment. Power. Expressie. Van de grond af ketsen. Ze doen het weer in deze finale. De finales. Ja, het publiek is weer als van ouds. Mooi om te horen. Gaan we hand veranderen, let u op. Let u op. En dan zo dadelijk op die andere hand moet het gebeuren. Jenny Veenstra en Esther Reen zullen bepalen wie er kampioen der kampioenen gaat worden. Want laten die paarden zich extra zien. 3 toppers in de baan. Eens kijken wat de mening van het publiek is. Wie vindt u dat er moet winnen? In eerste instantie binnenkomen 25. Dan opstellen 245 en dan opstellen 192 voor de onderopstelling. Voor de onderopstelling. Zoals we dat in de andere finales hebben gedaan, zo doen we dat ook in de overall finale. Alle 3 aanspanningen moeten zich nog 1 keer bewijzen. En we gaan er 1 winnaar uithalen, waarin de winnaar wordt geplaatst. Nou, meneer Van der Meulen, ik denk dat we kunnen. We hebben hier naartoe gewerkt. Competitie begonnen hier in Leeuwarden op Indo-Friesland. Daarna op het Epicentrum Expo. Derde wedstrijd in Sonnega. Hier de finale der finales met de 3 kampioenen. Dames en heren, u mag op u een tikkeltje meer doen. En ook aan de overkant op de loges. Laten we zorgen dat jullie er zijn. Let op. Kom op, Albert. En mensen aan de overzijde, wat vinden jullie? Ah, extra. Extra. En dan gaat de jury bepalen wie het gaat worden. Dan gaat de jury bepalen wie een overall kampioen wordt in het jaar 2023. En in koor riepen de dames nummer 25. Sieberin Minkema, Friso Cesar, overal kampioen. Applaus. En de 2 andere aanspanningen mogen opstellen. We gaan huldigen. Stuursteden erbij vragen. Herma die komt eraan. Herma reikt de prachtige ereprijs uit. Johanna, hoe heet die ereprijs ook weer? Zeg het eens even. Het Steenhinde. Ik kon het niet mooier zeggen. Mensen, het was geweldig deze overall finale. Bestuursleden Karin Biedeveld, Helen Rijks, Johanna Hielkema, Sanne Korstra hier aanwezig. Gaan de prijs uitreiken. Herma gaat de ereprijs uitreiken. 1 en multikampioen vandaag.
Friso Cesar van Mees 497 met Sibren Minkema. Zo. Geweldig. Sibren won met Nane 492 in 2018. Sibren won met Sven B in 2019. En nu wederom de overwinning voor Sibren Minkema met Friso Cesar. Winnaar in 2023. Hulde ook van het jurykorps. En nog even een eerste reactie van Sibren Minkema. Hij heeft daar straks al mooie dingen gezegd. Sibren, nog even een reactie. Winnen verveelt nooit, hè? Winnen verveelt nooit. En ik moet zeggen, als ik dit jaar nog even bij voorjaars beschouw, is het een jaar voor mij natuurlijk waar alles klopte. En dit is denk ik nog even de kroon op het werk. En het paard kan nu de volwassen wedstrijd in. Ik ben heel erg blij met hem en we gaan zuinig met hem om. Super, zuinig met hem om. Dames en heren, mooie woorden van Sibren Minkema. Ook die twee andere toppers hebben het prima gedaan. Albert Lux met Cecilia von Kruivenstolz en de dochter van Albert, Lieke Lux met Robert 498. Maar dit is de kampioen der kampioenen. En dan laat ik het aan het publiek over. Hoe mooi jullie het hebben gevonden, dan mag je nu laten blijven. De overal kampioen Friso Cesar, Sibren Minkema, Robert 498, Lieke Lux en Cecilia von Kruivenstolz met Albert Lux. Vader en dochter nog even gezamenlijk naast elkaar. Kijk eens hoe mooi beeld. Kijk eens, we maken er een mooie presentatie van. Proficiat. Ah, vader en dochter, kom nog een keer, dames en heren. Laat je horen. Kijk, kijk. Mooi. Super. En vanaf de marge is stil aan de overkant. En door de wakker. Mooi. Ja, dit was het alweer. Super bijdrage van de sponsors. Met name hoofdsponsor Horses to Fly. Het was een geweldige morgen. Mensen gaan ons voorbereiden op alweer de tweede bezichtiging van de jonge hengsten. Verdeeld over 2 dagen. Gisteren hadden we iets meer tijd nodig dan gepland. We willen eigenlijk een kwartiertje eerder beginnen. 11:15 bij de eerste groep tweede bezichtiging hengsten. Dus het is maar een hele kleine pauze. Hokema, de eigenaar, stiert in het midden. Eigenaar van Tjalle, kampioen van verleden dier, Johannes Fjouwer, 8 Fjouwer. En hij had weer een ijzer in vuur. Het zou misschien wel wat een pleister op een woenen wezen van Johannes, die er eigenlijk toch wat onverwachts uitgestuurd was, hè? Ja. Ja, daar hier er een beetje op rekken. Hij had het duidelijk aan, jongen. Ja, bij Jimmy Bient onder oren. Hij had nog net uit balans geweest.
Ja, toch heel knap wat die hier snel is, hè? Eigenlijk een foutloze ronde. En dan ik nog zo mooi in het front. Daar komt wat moois aan, hè? We krijgen nu Marcus in de ring. Sprankeljunt, juist. En Nana. Ja. Mij het afsluiten. Ja. En dan zou het opvallend wezen dat de reservekampioen jongen Hiest nou de beide voorgaande verslag. Ja. Maar we zullen zien. Daar rint je toch heel best. Hier heeft Tjalla wel een serieuze concurrent op. Het zou wel heel opvallend wezen. Maar dat zullen we dus twakjes kwarten wisselen. Ja, maar het kan. Maar dat is weer mooi. En dan denken wij dat Tjalla misschien wel een heel mooie kampioen zou kunnen zijn. Algemeen kampioen. Paard met ras, uitstraling. Die technisch goed loopt. Wat dat betreft een hele mooie kampioen. Tjalla, fjouwer, 4 fjouwer. 2 keer reservekampioen. Maar nu pakt hij de titel. Reservekampioen. En ik heb dan een beetje aangekondigd. Dus een beetje modernheid. Of een beetje modernheid. En een moderne hengst. Mooi lang voorbeen erin. Die opwaarts gebouwd is. En die daar ik nog een keer technisch goed loopt. Dat is een hele mooie reservekampioen Marcus. Gefeliciteerd. En Marcus, reservekampioen. Nou, dat weer een beetje van ja of nee. Maar in ieder geval is Tjalla helemaal verschillend kampioen dit hier. En uiteindelijk vooral in de finale te zien. Ja. Het wordt het tweede hier achter elkaar de winnaar van de Frieske Hiestekung, Lokwenske. Ja, dankjewel. Het is voor ons super emotioneel. Het is onze eerste hengst die we toen op stal kregen. En grote dienst in de lood. Elke keer 12 trekken reserve. Wat toen de knoppen draait. Ja, gewoon meer het verstoren broekt. Komt dit eruit? Ja, is geweldig. Dat is net te begrijpen wat het van me doet. Dat is echt ja, hier, geweldig. Het kampioenslint sneuvelt al. Het vliegt er al. Ze haar is nog net zitten. Hey. We kunnen taken hier beter steen plakken. Erin smitten. Meeuwis. Ja. Je moet even zien. Balans, Fine en Ziekje. Hij rent nou toch weer heel best. Moest even op gang komen, maar ja, nou is het weer even mis. Ik denk net dat dit voldoende wijze zal voor het kampioenschap. Ik gun het hem van harte, maar ik denk dat het correct te kwijt komt. Hier achter u staat een enorme ploeg fans. Die ziet er al een hulpskoft. Die binnen net meer stil te krijgen. Die rekken er haast op dat die wind loopt.
begint goed. Bloed nog steeds. Wel in cadans in deze gekke boel. Ja, maar de Fips die in de weg, Henk, hè? Nou springt er even eruit. En moet er het nou weer oppakken. En dat doet het correct mooi voor de jury. Ja. Nou kon ik hem achter Spieter nog net goed beoordelen, want de ronde ondruwer, Albert Lux in dit geval, die ronde krijgt voor. Ja, Derde hengst in het kampioenschap. ik moet het nog zien dat er het oprijdt. Krijgen we nog eerst Nana. Die enige die er vorige keer ook bij wie in de finale. Knap, hè? Ik en hinder mijn talent wat we in de komende jaren denk ik nog wel wat van verwacht zie kunnen. Ja, want hij is nog jong. Hij is pas in het tweede jaar. Ja. Ja. Tjalling hoeft hem net meer deel te zetten. Dat heeft er nog wel jongen. Het gaat er nou om wat letter je nou in deze laatste drafronde nog even zien. En toen zeiden ze het krijgen al de hele Fips die het nou heeft. Ja. De hele Fips tribune. Zelfde loco-commissaris. Nou. Mooi in cadans. Zijn daar op een kwarte zijde dat het volhouden kan. Ja, toch wel heel expressief. Ik van voren mijn namen. Jonge, wat een actie. Achter ik goed ontreden. Maar ik zet me hield op Jurre. Heel rom en voldwaande, super. En vooral van voren, Saline als een lekken. Maar ik ben benieuwd hoe het Jurre deze ronde erop brengt. Dan schat ik hem toch heen in. Hij maakt het wel op hele harde muziek doen. Ik ben benieuwd. Daar komt hij aan. Die jury is even zien. Spanning alom. Oh. Pakt het ik heel goed weer op direct. Hè? Ja, nou is het er weer uit. Ja, moet hem dat zwier aanrekenen. Of we tot die vorige ronde waarin dat er exceptioneel goed weer jou tot aan de troost lag. Heb je hierin net fout leest? Laten we dat ik even vaststellen. Ik vind het op basis van de laatste rondes moeilijk. Ja. Maar na weer nou hier wat stabieler. Ja. Wie wordt de reservekampioen? De Kormerse. Nou, de jury zal dus echt net zo lang in spanning zitten. Meneer Van der Merwe, gaat u gang. Maar ja, dan gaan we naar het moment. Dat was natuurlijk, we hebben 4 hele mooie kampioenen. 2 kampioenen hebben we al gezien en 2 reservekampioenen. Dan ga je toch een beetje nu wel iets meer op details letten. Draf, stap, type. En beenwerk natuurlijk, is heel belangrijk, daar moet je het heel lang op doen. Dan denken wij dat we eigenlijk wel een hele mooie jongenkampioen hebben. Jurre. Denk ik. En dat is nummer 495. Gefeliciteerd. Ja, ja. Jurre. Zet er zo aan. Nog 1 keer in de kampioensjury. Samen 4, 5, 4. En bij status quo hier met de aan de gang. Tjallen mij het zitten.
geweldig. Ja. Heel best. Nou, dan komt het kamp Volmer in beweging, zo dadelijk. Ja. En al wil het nog een keer. Nou, dan mag het even voor Stal Chardon. Nog één keer met Jurrit Schilletter. Toen het zeggen, hè, die hint ben op lijst een keer uitvlogen in datzelfde rondje hield niet, maar... Nou ja, als je door de gunfactor hebt, die heeft jammer Chardon sowieso al. Maar ja, de hiest moet het ook snel letten, hè. Het is toch wel frappant voor de tweede keer een eigenlijk foutloze ronde, hè? Ja, dit bezig is haast net uit balans te krijgen. En ik vind het grandioos. Fantastisch ding. Ja. Daar kun je alleen maar tevreden over wezen. Wat of verder ik uitkom. Nee, zij is het. Het hem eigenlijk voor de tweede keer perfect zijn. Voor de tweede keer nu het perfect zijn niet. Nou, zwaar het. Voor een verrassing, Menne. Menne voor jou en Johan Zijs. Ik imponeren toch, weer in deze ronde. Je kan gewoon zeggen dat je fjouwer hele mooie finalisten jongen. Ja, super. Beste mensen, eerst zou ik jullie willen bedanken als publiek voor de fantastische dag en de manier waarop jullie met ons samen hebben gewerkt om dit tot een prachtige keuring te maken. Maar dat kan natuurlijk niet zonder die mooie muziek die ons erbij helpt om op het juiste moment de paarden zo te laten lopen dat ze precies in het ritme van de muziek lopen. Dank jullie wel. En natuurlijk de voorbrengers en de eigenaren van deze prachtige paarden die alles aan gedaan hebben om ze zo mooi voor te stellen. Dank jullie wel. Ze voert de spanning nog even op, Gerrit. Is dat wel trots? Het moment is daar. Ja, de oudere hengsten kunnen niet op tegen de jeugd. Wij hebben gekozen voor kampioen 4,95 jeugd. Ja, ja. Ja, ja. En de reservekampioen 4,96 Menne. Ja. Menne. Nou, grandioos, toch? Nou, grandioos. Ja. En algemeen kampioen. Fantastisch. Ja, maar Chardon, ze zijn nog. Zullen we het herhalen kennen? Ze konden het herhalen. Jura had hun net in de steek.
De 4 kandidaten voor de titel algeheel kampioen. En dan ben je Fries kampioen, Nederlands kampioen en wereldkampioen. Ben je de beste hings van de wereld en die titel mag je een jaar lang meenemen. Aanhakken maar, mij eerst, mij Sint-Jalle. Maar het wordt omheen zetten, aanhakken maar. Ik hoor jullie niet. Daar is hij. Oei. Ken Nou. je de rust vinden? Ken je de Shall we regelmaat vinden? De holle mooi heeg. Liet hem toch wel heel best zien. Bedankt. Het is een ereronde aan alle kanten van Tjalle. Benijd als er een rol spelen kan aan het eind daar. Is het toch de voorbenen die hem een beetje nekken? Dat het krek net heeg genoeg, krek net vier genoeg is. Zo uit het feit dat er ik in zijn rubriek of in zijn klasse net kampioen wordt. Daar hadden we Alwin. Ja, het is niet een rondje. Het weer weg goed. Ja. Ken je net omheen? Imponerend. De wedstrijd op de tribunes en op de loges komt nu binnen. Dat is Marcus 491. Ja. Prachtig hoe die begeleiding hier. Ja. En Jelte Gerritsen, de broer van Hendrik, die beweegt in de cadans van het Hindermooi. Oh, Hendrik, even geduld. Marcus kent het. Toch minder spectaculair, maar wel rondvolkwandig. Maar dat is opvallend, want hij gaat vol terug naar deze lijsten en naar die laatste fjouwer. En echt toen zijn we al van, hij is wat onregelmatig. Ja. Dat gevoel in de nou weg. Nou, onregelmatig wordt het nou net, ja, maar wel minder expressief als dat we wel zoen hadden. Maar ik net echt lekker in de kanal geweest. Daar komt Jurre. Nou. Daar is er. Dat is de oude Jurre. Dat is echt een serieuze kampioenskandidaat nog. Hield hij. Ja. Hij bewaart het beste voor het laatste. Ja, daar zit er toch weer, behalve één hapering, ja, maar toch weer heel mooi. Ja. Fantastisch om te zien. Ja. En de zucht omdat Hinder dat op een bepaald moment dat er dan in de optimale omstandigheden is, dan imponeert het toch verschrikkelijk. Laten we de gok maar weg. Waar wordt nummer 1? Waar wordt nummer 2? We maken natuurlijk... Het giet van mij tussen Jurre en Alwin. Nou, laten we Alwin en Jurre beziek je hem nog even weer om te halen. Allereerst Alwin, denk ik. Het verschil even in de beweging en op natuurlijk de gok dat we fout hebben en dat Marcus wordt of Tjalle wordt. Maar misschien kunnen we Alwin even weer omzien. Daar is Alwin. Ja, toch verschrikkelijk imponerend. Ik in zijn voorhand en ik achter goed ondertredend. Toen nog heel iets beetje meer sprongenbroek achter herkennen. Bol in zijn front heel mooi. En nou Jurre. Nou Jurre. En het gaat geworden, mede namens haar. Daar is Jurre. Kijk,
toch lichter bouwt ik wat moderner onderwand in alles. Maar ja, subliem op dit moment in de beweging. En kampioen Jelle. Ja, nou, wel degelijk. 3 keer op Riegen. Ze flikkert. Stal Chardon, Jelmer Chardon. Hij flikkert 3 keer op Riegen. En daarmee even na die Norbert, die ik 3 keer achter elkaar kampioen waard. En Volkert. En Volkert, maar dat is in het meer recente verleden bedoel ik, jazeker. Maar 3 keer op Riegen, dat bloot bijzonder. De apotheose. Het algemeen kampioenschap. En leef eerlijk wijzen, dat stiert toch nog hier op Henk. Ja. Ik zie nou net op voorhand, die wordt het. Maar die zou het samen willen kennen. Maar Johannes had het ik fantastisch mooi dingen. Ja. En als Nane nog een keer echt op het been zet zoals Jedre partij, is ik nou net helemaal uitsluit. Maar mij nog een keer. 4, 7, 8. Dat is honger. Stethoscoop wordt vaak van stal, Henk. Ik zou wel denken, Henk wordt weinig verloren. Net genoeg. Vooral netjes. Ja, maar net meer. 4, 8, 4. En dan komt dus favoriet, toch wel een van de favorieten in elk geval. Johannes. Als hij voet dat ritme oppakken kan, daar gaat het nou om. Ja. Ik vind het toch jammer dat hij net voet en dadelijk oer steekt. Oh. Ja, maar hij gaat wel goed van start. Hij heeft nog net een fout maken, maar is het genoeg? Het zal erom spannen, denk ik. Op Nane en Mathies een perfecte rondouwlevering. Die komt wel direct. Vot dwarsoer, dat werkt het. Je zult dat. Vot goed in het ritme. Henk, als je nog steeds maar in de finale maak je de steen. Achterhand. 5, 0. Koer even oertjoegender, zijn eerlijk maar wegwijzen. En dan nog Mathies. Dit is de hele tijd toch wel verrast. Ja, Godverdorie nog een tijd. Daar komt een kampioen ben, hè? Zo'n je gaat zitten. Hij heeft nog net een fout maken. Wat een koninklijk voorkomen. Imponerend om naar te zijn. En schön nou eens even naar die bewegingen. Sprong achter. Ik wil eventjes onregelmatig voort. Maar mijn naam is hier voorhand is als elastiek. En zo mooi. Hij komt mooi omheen. Ja. Voor ons is algemeen kampioen van de Hengstekeuring 2020, Matthijs. Daar hier wel. Matthijs. Het is bepaald. Je zeggen het toch hoort en Joch van Manen uit zijn dak hier. En de fokker, Stan Derksen, die hing bij Van Manen op mijn nek. En die liet ze staan. Fantastisch. Grandioos. Ken jullie er nog een lieds stapje bij opdwang? Dus daar komt er voor dadelijk in volle actie binnen. Hè? Jongen. Dat is juist toch dat leeftijd en ervaring. Zijn hinder in de kracht van zijn leven tot dit brengen kan. Zodat Rieke Frontes even formidabel wat hij nog snel is. Nou, een keurige presentatie. Wetter hoe het eindigt. Ik denk dat Jelmer Chardon tevreden is. Ja. Kampioen van deze hengstekeuring is de hengst met een excellente draf
Een hengst die je nooit in de steek laat. Hij stond net op de tweede plek. Maar we gaan hem vandaag kampioen maken van de hengstenkeuring. Gefeliciteerd. Daar komt er hoor. Jurre! Jurre! Henk! Ja, het is misschien net logisch. Maar dat voor de jury. Historisch moment voor de vierde maal kampioen Jurre 495. En de reservekampioen Johannes 484. Van de vierde keer. Algemeen kampioen. Ik had er net in je vinden kennen. Hij had Joet net een verkeerde stap zet. Jurre 495. Eén keer genieten van Jurre voor de vierde keer. Voor de vierde keer. Ik zeg het mijn nadruk. Kampioen. Algemeen kampioen op de hengstenkeuring. Ja, nou weer de spanning voor en nou spant er ik voor. Jurre, kampioen 2021. Kampioen bij de oude hengsten. Mooi besluit van zijn voorbrengcarrière. Dat er nou toch nog even die kampioen ik voorbrengen maar. Prachtig Niels. Jongens even, formidabel hoe die hiest deze kampioensring. En die laatste ronde, daar markeert daar niks hoor. Nee, super. Hier hebben we Johannes. Dat is Johannes. Johannes gaat voort op de hoek in. Ja, 1 ronde. Ja. Ach, we weten wat hij kent. En het witte zei ik. Johannes 484. Nou, het een hele knappe ronde. Hele knappe ronde. Ja. Kan je net om, ja. Kan je net omheen. Nou, de titelverdediger. De titelverdediger Jurre. De 2 kanon. Maar die geweldige staat van Sjeest. Wat is dat Zorg hem Jurre daar eens dit hier? even binnenkomen, hè, zat er dan uit de coulissen komt. Maak het toch weer een hele knappe ronde hier in dit kampioenschap. Super. Ja, zorg eens eventjes. Krijg een diesel. Die krijgen wordt er heel niet beter. Dat is toch zijn laatste eind. Want een tinkje, hij komt uit ritme, het gebeurt net. Hij bloot erin. Ja, knap, ja. Heel knap. Heel knap. Ja. Nou, daarbij de ouderen lieten eigenlijk beide een knappe ronde zien. Ja. Wat kan de jeugd als je nu stellen? Ja, onbevangenheid. Ja. Nog 2 hengsten te gaan. En zat ik al zei, wat dochters jury ik. Want deze Zeven, bewezen kanon, die 5, liet ik wel zien dat ze er nog altijd staan. 5. En dat ze bepaald net voort binnen. Nee, hier hebben we tuin. Daar is hij. Netjes, maar ik vond eerlijk zijn Jurre beter. Ja. Persoonlijk. Ik onderstreep je dat. Wat meer power erin. Ja, Wat meer. ja. Ja. Maar ja goed, het venijn zit in de staart, Ja, zeggen ze wel eens. ja. Dus misschien het herhuis te pakken. Nieuw kettingje eraan. Herde 5, 2, 4. Nou heren. Dan moet het nou wezen. Wordt dit de grote verrassing? Dat zou wat wezen. Dat zou absoluut wat wezen. Het ritme is in ieder geval tot nood in de finale bij iedereen beter. Ja, dat is wel een hele pad weer, hè? Oh.
Nou, die laatste oordelzijde. Ja, Absoluut, ik ben netjes. Ja, maar nou heb ik toch de indruk, maar dat is meer dan een indruk, dat Heren nou ik een beetje op het eind van zijn Latine. Kampioen van de Hengstenkeuring 2022 is geworden Herre 5-4. Ja, Herre 5-12 jouwer. De jeugd heeft de toekomst. En Johannes, die mij bij mij doen. Fantastisch natuurlijk als reservekampioen. Kampioen van de regelmaat die het nooit teleurstelt. Over 2 dagen. Gisteren zijn we begonnen. Uit de eerste dag zijn de 26 hengsten doorverwezen naar de voorrijdagen. Hengsten die we vandaag zien zijn de beste jonge hengsten van hun jaargang. Allemaal al het predicaat ster verdiend in de eerste bezichtiging. Probeer dus nu een plekje te wachten voor de volgende ronde, de voorrijdagen. De jury doet een uitslag per groep. Na groep nummer 10 gaan we de tot dan toe aangewezen hengsten uitnodigen. En ook de fokkers en eigenaren die krijgen een bloemetje overhandigd in de piste. Worden ze aangewezen, dan moeten ze nog wel aan 2 eisen voldoen. Veterinair onderzoek is direct na aanwijzing van de tweede bezichtiging. En er is spermaonderzoek en dat kan nog tot 15 mei aanstaande. De hengstenselectie duurt ongeveer een jaar vanaf de eerste bezichtiging tot en met het afronden van het centraal onderzoek. Spannend avontuur voor de hengsten, maar zeker ook voor fokkers eigenaren. Van de meer dan 300 hengsten die zich aanmelden voor de eerste bezichtiging eind november worden er maar enkele ook daadwerkelijk voorzien van een nummer. Zo doen we dat bij het KNPS. Als de hengst goedgekeurd wordt, wordt er een definitieve naam en een definitief nummer aan toegekend. Hengsten worden beoordeeld door Piet Bergstra, Corrie Terpstra en Ellen van Gastel. Zij maken deel uit van de hengstenkeuring commissie. En die gaan zo dadelijk hun plaats innemen. We hebben gisteren iets meer tijd nodig gehad dan van tevoren gepland. We willen dan ook om 12:15 met de eerste hengst te beginnen. Dus een kwartiertje eerder dan de planning. Ja, weer veel succes en wijsheid wensen we de jury toe onder voorzitterschap van Piet Bergstra, mede-juryleden Corrie Terpstra en Ellen van Gastel. Ze gaan de baan betreden. Want we willen iets eerder beginnen dan gepland in verband met vanavond de Frisian Bronze. En we beginnen in groep 8 met de nakomelingen van Marcus 491 en Omer 493.
4-8. Tweede bezichtiging hengsten nakomelingen van Marcus 4-9-1 en Omer 4-9-3. We beginnen, dames en heren, met nummer 10. First Stallion, nummer 10. Die nummer 10, de nummer 10. Kening van de Piekenstel. Hengst is geboren in 2019. Zoon van Marcus 491. Uit de Stermerie Birken. Een dochter van Maurus 441. De fokker A. Bauma Boenenslaan. Is ook eigenaar en mede-eigenaar Germaarse Bauma in Aldeborn. Deze hengst komt uit een zeer sterke merrielijn van Jelle Bauma, stam 8. Een zeer predikaatrijke lijn met goede sportpaarden. Het zijn ook echte karakterpaarden die voor je werken. Grootmoeder Annegjen bracht de bekende concours-merrie Ietsje. Vader Ulke 338. Maar ook de beide hengsten Maya 440, Maya 440 en Wardy 509. En daarachter vinden we de modelsportmerrie Inskjen B. Die het ook voortreffelijk heeft gedaan op de concoursvelden. En wat achtergrondinformatie op hengst nummer 10. Marcus 491 maal Maurus 441. Als het goed is, zijn ook achtergrondinformatie zo dadelijk op het beeldscherm. Vanschap, percentage, stokmaat, noem maar op. Daar ziet u het Marcus 491, dan Maurus 441, Goffert 369. Vakwaarde exterieur, vakwaarde beweging, verwantschappercentage, merriestam en de stokmaat. Begin is er alweer. U zag catalogus nummer 10 in de tweede bezichtiging.
Hengst nummer 37 nu. Nummer 37 komt binnen. Nummer 37, 37, le nummer 37, Niels P.J. Ook een zoon van Marcus 491, Marcus triple A. Uit de merrie Amanda Z, een kroon dubbel A-merrie van Norbert 444. Fokkers eigenaar en mevrouw J.C. van de Ark en P. Wijbenga in Oud-Woude. Na de ster grootmoeder volgen 4 preferente merries. De moederlijn zit dus vol fokkracht, mogen concluderen. En oud-kampioen Cecilia van Zwijns, Jesse Marieke komt ook uit deze moederlijn. Marcus 491, maal Norbert 444 en dan Jasper 366. Shotgun with you. 2 hearts in the fast lane. We have big dreams in blue. Playing sweet child, and I still feel that line. Where are you now? Where are you now? Hey, too long, too long too late to turn around. Where are you now? Where are you now? Hey, it's been too long. ...131 in de tweede bezichtiging. Next stallion, 131.
Die nummer 131, le nummer 131, Mees CH. Eveneens een zoon van Marcus 491. Uit de merrie Litske van de Gonda. Een stermerrie van Norbert 444. De fokker H. van der Waal uit Hoge Zwaluwe is ook eigenaar, samen met Hestegaarden, Beek en Donk. Halfbroer van de eerste Mees, Bernie van de Mijnkade, vader Janus 484, werd in 2019 aangewezen voor het Centraal Onderzoek. Deze hengst Mees komt uit een supermoederlijn, de Gonda-moederlijn van de heer Karnebeek uit Goor. Marcus 491, dan Norbert 444 en dan Beert 411. Zien binnenkomen hengstnummer
223. Catalogus nummer 223 nu. Nummer 223, die nummer 223. 223. Minse van de Poel. Vader Marcus 491. Moeder is Frankje van de Poel. Het stersport Amelie van Wopke 403. Deze hengst is gefokt door mevrouw J. Heida, Koudum, eigenaar familie T. Bauma in Bommels. En de hengst die komt van oudsher uit een zeer sterke moederlijn. Stamboek hengsten Jilder 299, Marten 377 en Wiert 409. Ook deze hengsten komen voort uit deze stam. Marcus 491, dan Wopke 403 en Jacob 302.
Ja, ik zei gisteren ook al, mooi dames en heren, na die twee online hengstekeuringen is het prachtig om ook het publiek weer te horen met applaus zo nu en dan voor sommige jonge hengsten. Mooi dat het allemaal weer kan. We gaan door. We willen het tempo er goed inhouden vandaag. Volgende hengst komt hier aan mij voorbij. Als het goed is dat nummer 241. 241 is binnen. 241, 241, 241. O'Malley van Lorena. Marcus 491 is ook hier de vader. Moeder Aukje van het Hiem. Een stersport elite triple A-merrie. Finaliste Pavo Friso-bokaal. En Aukje zijn dochter dan Jalle 454. Fokkereigenaar, dressuur en menstal Lorena Alphen. Grootmoeder van deze hengst, Nienke Frietsen van Ravenswoud. Sterprestatie van Beert, fokt uitstekend. Van de eerste 8 geboren nakomelingen waren er 7 ster verklaard. Marcus 491 maal Jalle 454. En dan Beert 411.
64 nu. Cadavers nummer 64 in de tweede bezichtiging. Nummer 64. De nummer 64, 64, Liekle van Sinada. Hengst van 2019. Vader is Omer 493, de sport dubbel A-hengst. Moeder Mirta van Sinada. Zijn model met de prestatie triple A-merrie van Beert 411. Gefokt door mevrouw A.S. Oosterbaan op Einde. Eigenaar A. Okkema in Britswert. Twee halfzussen van deze hengst zijn Kroon, Tira van Sinada van Norbert 444 en Fardau van Sinada van Michiel 442. Moederlijn is uitmuntend, de bekende fokkerij van Anne Oosterbaan uit Semarren. Omer 493, dan Beert 411 en Oepke 266.
De laatste hengst uit groep 8. Daders nummer 105. Nummer 105 is de volgende. 105, 105, met Nede Fianago VH. Vader eveneens Omer 493. Moeder is Wendy BL, een stermerrie van Ulbert 390. Gefokt door AJT van Hal in Gendringen. Eigenaren de gebroeders van Manen in Ede en A. Thomassen uit Lunteren. De moeder van deze hengst is een halfzus van de preferente stamboekhengst Alwin 469. Omer 493, dan Ulbert 390. En daarachter Sjerk 328.
Al waren ze hengsten uit groep 8 komen gezamenlijk binnen. Nakomelingen van Marcus 491 en Omer 493. Zodanig de uitslag. Uitslag groep 8. Het woord aan de voorzitter Piet Bergstra.
Dan zal ik dan nou maar beginnen met goedemiddag. Het is al middag, dus even wennen als je altijd 's morgens keurt. Maar, dus goedemiddag. We zijn weer los met onze jonge hengsten voor de tweede bezichtiging. Dit was een beetje een moeilijk groepje. We hadden ze even wat langer laten stappen, want we hadden wat twijfels over bij bepaalde hengsten in de stap. Dus vandaar dat het even langer duurde. Ik begin met nummer 10. Een paard met een heel edel hoofd. Heeft ook een lange hals die misschien ietsje dieper uit de borst komt. Sterke bovenlijn. De lendenpartij zou je misschien iets sterker willen zien. Een lang kruis. Ook een lang voorbeen, hoogbenig paard. Paard wat iets gehaast in de stap was, maar wel voldoende ruim. In draf was hij opwaarts, had hij heel veel ruimte en ook met veel zweefmoment. Nummer 10 heeft een verwantschap van 18,0, bloedspreiding door die 99, totaal exterieur 108 en totaal voor beweging 104. Hij is afkomstig uit stam 8 en de moeder is ster. Die heeft 5 nakomelingen, waarvan 2 keer ster. De grootmoeder is een sterk preferente prestatiemerrie met 13 nakomelingen, 1 model, 1 keer kroon AAA en 4 keer ster. Er zit veel sport in deze lijn, vandaar dat hij ook door mag naar de voorrijdagen. Nummer 37, ook een paard met een edel hoofd, heeft een lange hals die goed geplaatst is. Heeft ook een sterke bovenlijn, ook een lang gelijnd paard, ook een lang kruis, lang voorbeen. Alles is in proporties. Goed gebouwd paard. Paard wat in stap heel veel ruimte maakte, maar toch wel iets actiever in het achterbeen zou mogen zijn. En in draf is hij ruim, heeft hij ook heel veel zweefmoment. Maar ook daar zal hij iets meer snelheid in het achterbeen kunnen hebben. Maar een paard wat zo goed gebouwd is, en we geven hem een kans. Hij heeft een verwantschap van 18,2, bloedspreiding 98, totaal exterieur 113, totaal voor beweging 106. Hij komt uit stam 139. De moeder is een kroon AA, 3 nakomelingen waarvan eentje ster. De grootmoeder is ster, heeft 9 nakomelingen, 2 keer een kroonmerrie en 1 keer een stermerrie. Goede foklijn. Krijgt ook een kans op de voorrijdagen. Nummer 131, een paard met een heel edel hoofd. Heeft ook een iets korte hals die wat diep uit de borst komt. Een sterke bovenlijn. Het paard heeft een kruis van gewenste lichting. Een recht kruis. Zou iets meer lengte in het voorbeen kunnen hebben. Een paard wat ook in de stap iets meer ruimte zou mogen maken en ook wat meer tact. In draf is hij voldoende opwaarts, heeft hij ook voldoende lichaamsgebruik. Het paard krijgt van ons ook een kans om door te gaan. Hij heeft een verwantschap van 18,6, bloedspreiding 95, totaal exterieur 110, totaal voor beweging 107. Komt uit stam 13, de moeder is ster, 7 nakomelingen waarvan 2 ster. En de grootmoeder is een ster preferente merrie met 13 nakomelingen waarvan 5 keer ster. Kan ook naar de voorrijdagen. Nummer 223, ook een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft een lange hals die verticaal geplaatst is, ietsje onderhals, wat stijl in de schouder. Heeft een lang doorlopend schoft. Ook een sterke bovenlijn, kruis is voldoende van lengte. Is licht hol in dat voorbeen. Heeft ook kon hij iets correcter in het stand van het voorbeen. De stap is voldoende ruim. In draf is hij opwaarts en heeft hij een heel goed achterbeengebruik. Deze die heeft een verwantschap van 17,6, bloedspreiding 101, totaal exterieur 110, totaal beweging 106. Hij komt uit stam 12, de moeder is een ster sport A, 7 nakomelingen, waarvan 3 keer ster. En de grootmoeder heeft 10 nakomelingen, waarvan 1 ster.
gaat ook naar de voorrijdagen. Nummer 241. Een paard met een edel hoofd, heeft een lange hals, ook veel neklengte. De schoft loopt mooi door in zijn rug. Hij zou in de rug wel ietsje sterker mogen zijn. Kruis is voldoende van lengte, maar iets hellend. Het voorbeen zou ook iets meer lengte mogen hebben. De paard zou in stap taktmatiger moeten zijn. Hij heeft ook, mist daar behoorlijk heeft heel veel taktverlies, is kort lang. En in draf is hij voldoende opwaarts, maar heeft hij nog een slingertje in het voorbeen. En het achterbeen komt wel voldoende onder het lichaam. Het paard wordt niet doorverwezen vanwege de stap. Nummer 64 is een paard met veel front, een voldoende edel hoofd, heeft een voldoende lengte in de hals. Het paard is ietsje steil in zijn schouder, een sterke bovenlijn, kruis is wat hellend, voldoende van lengte. Het paard heeft ook een voldoende lang voorbeen. In stap mag het paard wat correcter linksachter in de bewegingsafloop. Ook draf heeft hij een goed ondertredend achterbeen, maar de bewegingsafloop van het voorbeen zou ook iets correcter mogen zijn. Maar vanwege een goede foklijn en laag verwantschap krijgt hij een kans op de voorrijdagen. Dit moet wel verbeteren. De moeder is een Ster Sport Elite dubbel A-merrie. Nee, ik heb de verkeerde. Dat is nummer 64. Heeft een verwantschap van 17,2. De bloedspreiding is 104. Heeft een totaal voor exterieur 109. Totaal voor beweging 111. Komt uit stam 2. De moeder is model preferent prestatie AAA. Heeft 11 nakomelingen waarvan 2 keer een kroon AAA en 1 keer een kroonmerrie. En kroon preferent merrie en 3 keer ster. De grootmoeder is een model preferente prestatiemerrie met 18 nakomelingen. 1 model AAA, 1 model preferent en 7 keer ster en 1 keer stamboek preferent. Dus een vruchtbare stam met veel preferent bloed. Vandaar dat hij ook een kans krijgt op de voorrijdagen. Nummer 105. Paard is voldoende edel in zijn hoofd, zou iets meer nek kunnen hebben. Heeft ook een voldoende lange hals. De schouder is ietsje steil. De rug zou ietsje sterker mogen zijn. Paard heeft ook voldoende kruislengte. Is iets neerwaarts gebouwd en zou iets meer kwaliteit in het achterbeen mogen hebben. De stap is voldoende ruim, maar zou taktmatiger moeten zijn. En de bewegingsafloop van het voorbeen moet ook correcter zijn. In draf is hij voldoende opwaarts, maar het achterbeen zou meer onder moeten treden en ook meer buiging in het achterbeen kunnen hebben. Paard wordt niet doorverwezen naar de voorrijdagen. Dat betekent dat de volgende hengsten, dames en heren, naar de voorrijdagen gaan. Mits, er is altijd een mits aan. Spermaonderzoek voor 15 mei moet worden afgerond en zo dadelijk krijgen ze een veterinaire keuring. Proficiat aan de fokkers-eigenaren van de nummers 10, 37, 131, 223 en 64. En de eigenaren fokkers die willen straks naar de 10e groep in de baan voor de huldiging. Dit was het blok nakomelingen van Marcus 491 en Omer 493. We gaan de baan verlaten.
Tweede bezichtiging, groep 9, nakomelingen van Teun 505. En 60, eerste hengst in de groep 9, nummer 65. Nummer 65, 65, Mijns uit de Grachten. Vader dus Teun 505. De moeder is Treintje van Lohuis, een sterk dubbel A-merrie van Alwin 469. Fokker de heer MHA Schothorst uit Soest. Egnaar de heer J. Kleinstra in Groningen. Stamboekhengsten Harts 425 en Wielster 463 en Obra 502 komen ook uit deze moederlijn voort. Teun 505, dan Alwin 469 en Jedek 328. silence was pitiful that day. Love is getting too cynical. Passion's just physical these days. You analyze everyone you meet, but get no sign. Loving kind. Every night
Volgende hengst in het blok nakomelingen van Teun 505. Video beschreven in de catalogus onder nummer 67. Catalogus nummer 67. Next stallion nummer 67. De eerste hengst nummer 67. L'étalon suivant en de nummer 67. Marten R. Vader Teun 505. Uit de merrie Richtje Setske R. Een stermerrie van Wopke 403. Fokker-eigenaar mevrouw L. Rijenga Heida uit Sint-Anna Parochie. Teun 505 maal Wopke 403. Binnenkomst van hengst nummer 69, catalogus nummer 69.
69, 69, Martsen van de Butemare. Zoon van Teun 505 en de merrie Nanke van de Butemare. Een stermerrie van Ulbe 390, gefokt door S. Veenstra in Urenterp. Een eigendom van Germ Arsebauma. De stamboekhengst Mees 497 komt ook voort uit deze moederlijn. Teun 505 maal Ulbert 390. Go
Volgende hengst in de tweede bezichtiging. Dames nummer 73. Nummer 73 nu. Nummer 73. 73, 73. Mano Wietske. Vader Teun 505. De moeder Pieke Wietske. Een stermerrie van Alwin 469. Gefokt door H. Meerding. Twijzelerheide. Eigenaar T. de Boer in Sint-Johannesga. Deze hengst komt ook uit de geweldige Sinada-lijn van Anne Oosterbaan. Na de moeder van deze hengst volgen maar liefst de 5 preferente merries, waaronder de hele bekende Oepke 266 merrie, Pira van Sinada, model preferent prestatie. Teun 505 maal Alwin 469. En dan Standard 447.
74 nu. Nummer 74. 74, 74, Noord van Hiskesheim. Ook een zoon van Teun 505. Uit de berg Fardo G. Sterpreferent van Beert 411. Fokker-eigenaresse mevrouw C. Postma, ex-Moraan. Moeder van deze hengst preferent verklaard op basis van de eerste 4 nakomelingen. Teun 505, Beert 411 en Erik 351. He's here! Wait, do the speech. Hey, kids, stop smogging and pay attention to me. Because if you're a wild-eyed loner standing at the gates of oblivion, then hitch a ride with us. Because we're on the last freedom moped out of nowhere city. We haven't even told our parents what time we'll be back. So pull on your dancing trousers and get down to the total and utter king of rock and roll, Cliff Richard! Got myself crying, talking, sleeping, walking, living down. Got to do my best to please her, just as she's living down. Got a roving eye and that is why she satisfies my soul. I got the one and only walking, talking, living down. Okay guys, ready Vince? Plainly ready when you are, Shaky! Neil, does anybody know where the toilets are? Mike? Does all this money really have to go to charity? That's Michael. Hi, Cliff, it's me. Who are you? Oh, great joke, Your Majesty. Got myself crying, talking, sleeping, walking, living down. Got to do my best to please her, just 'cause she's living down. I got a roving eye and that is why she satisfies my soul. Got the one and only walking, living down. Look at her hair, well it's a real and if you don't believe what I say, just feel. Lock her up in a trunk, so nobody can steal her away from me. Got myself crying, sleeping, I'm just inventing a crowd loose. got to do my best to please her, just 'cause she living down. Got a roving eye and that is why she satisfies my soul. I got the one and only walking, talking, living down. Okay, Daddy-O, lay the next funky bit on me. It means what happens now? The instrumental break. Right, Cliff, which instruments do you want us to break? Piano! Violin! Didgeridoo! Videostruisel! Red head! Neil's head! Cliff's head! No! It's real! Don't believe what I say. Just feel An old big honking steal her away from me. I still feel that locking girls in trunks is politically unsound. It's only a song, Rick. Well, I feel sorry for the elephant. Come on, guys. Got to do my best to please her, just 'cause she's a living doll. Like those harmonies now. My soul, I got the one and only walking, talking, living doll. I got the one and only walking, talking, living doll. Can I go now? Yes, thanks, Cliff. Bye. Right, Cliff, if you don't buy this book, then you're... I came to dance, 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 dance. I hit the floor 'cause that's my plans, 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 plans. I'm wearing all my favorite
Vervolgens, dames en heren, in de tweede bezichtiging, hengst nummer 79. Nummer 79 komt binnen 79, 79. Obbe van de Lange Ekers. Vader Teun 505. De moeder is Wobbertje van de Lange Ekers, een Sterberry van Hessel 480. Hengst is gefokt en in bezit van Haan Bakker in Hasker-Horne. En ook de stamboekhengst Pitkel 470 komt uit deze moederlijn. Teun 505 maal Hessel 480. U zag de naam al even op het scherm van de volgende hengst. Dit is nummer 87. Dadelijk is nummer 87 is binnen 87, 87. Nero van het Maarsens Veen. Ook een zoon van Teun 505
uit de merrie Zirda Chalina AB. Een ster AA-merrie van Alwin 469. Fokt in bezit van mevrouw G. Schalkwijk, Algera, Maarsen. De moeder van deze hengst werd dit jaar, of afgelopen jaar moet ik zeggen, na 3 eerdere tevergeefse pogingen ster. En dat ook nog met een eerste premie. Hengst komt uit een zeer sterke moederlijn van stand 2 van Anneke Kuipers-Brouwer uit Jelsum. Teun 505 maal Alwin 469 en Bente 412. Laatste hengst, startgroep 9, nummer 92. Nummer 92. 92, 92, Neron W. van de Pieksen. Vader Teun 505. Uit de merrie Wijze Dame W. van de Pieksen. Kroon A van Pier 448. Fokkereigenaar de heer R.E. Wijnstra, Daarde. Hengst komt uit oud-kampioen van de fokdag van het Friese paard de Wolvera.
Wijze dame weer van de Pieksen, kroondubbel A. In de moederlijn van deze hengst vinden we chique dame S. Een model preferente prestatie, Merrie van Veitsen. Deze merrie fokt uit Munten, bracht maar liefst 3 modelmerries, waaronder de bekende merries Adeldame en Gouddame van Bommelstein. Deze tak van stam 15 zit boordevol kwaliteit en fokkracht. Teun 505, dan Pier 448 en Jelke 367. U zag, dames en heren, groep 9, tweede bezet 2 hengsten, de nakomelingen van Teun 505. Allemaal dus van dezelfde vader. Dat is mooi dat u ze per groep nog een keer kunt bekijken. Dat gaat ook de jury doen. Ze komen weer binnen in afwachting van de uitslag.
We gaan naar de uitslag van groep 9. Wordt aan de voorzitter van de Hengstenkeuringcommissie Piet Bergstra. Nummer 65. Een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Hij is een beetje zwaar in zijn kaken. Heeft een hals die iets meer lengte zou mogen hebben. Komt ietsje diep uit de borst. Heeft wel een sterke bovenlijn. Het kruis is wat hellend. En hij zou iets meer kwaliteit in het beenwerk mogen hebben. De stap zou ruimer mogen zijn en hij is af en toe kort lang. In draf blijft hij wat neerwaarts en zou hij meer moeten ondertreden. Paard wordt niet doorverwezen naar de voorrijdagen. Nummer 67. Een paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Heeft wat een lang hoofd. Heeft een voldoende lange hals die iets voor het lichaam staat. Is wat steil in zijn schouder. Heeft een lang doorlopend schoft. In de rug zou hij iets sterker mogen zijn. Het kruis is lang maar erg hellend. Heeft een lang voorbeen wat goed gesteld is. Het voorbeen is ook wat week gekoot. De stap zou wat ruimer mogen zijn. En de bewegingsafloop van het linker voorbeen zou correcter moeten zijn. In draf heeft het paard een goed voorbeengebruik, maar mist daar wat souplesse in de rug en zou het achterbeen meer onder het lichaam moeten plaatsen. Wordt ook niet doorverwezen naar de voorrijdagen. Nummer 69, een paard met een voldoende edel hoofd, heeft een iets korte, wat zware hals, een sterke bovenlijn, het kruis is wat hellend. Hij zou iets meer lengte ook in het voorbeen kunnen hebben. Het paard stapt ruim en zou in de bewegingsafloop ook iets correcter mogen zijn. In draf is hij opwaarts en heeft hij ook een goed achterbeengebruik. En hij gaat mee omdat hij laag verwant is. Het paard heeft een verwantschap van 16,9, een bloedspreiding van 105. Totaal exterieur 105, totaal voor beweging 105. Hij komt uit stam 11. De moeder is ster, heeft 9 nakomelingen, waarvan eentje ster. De grootmoeder is sterpreferent, heeft 15 nakomelingen, 1 model preferent, 1 keer sterpreferent en 5 keer ster. Van grootmoederskant ook een goed fokkende lijn. Dus krijgt de kans op de voorrijdagen. Nummer 73, een paard met een heel edel hoofd. Heeft een verticale hals die goed geplaatst is. Een schuinschouder, zou in de rug misschien sterker mogen. Maar heeft ook een lang kruis, wat iets hellend is. Heeft een lang voorbeen. Goede kwaliteit in het achterbeen. De stap is ruim. De draf is opwaarts en heeft een goed ondertredend achterbeen. Maar het paard gaat niet mee vanwege nevenbevindingen op de foto's. Nummer 74. Een paard wat misschien iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. De hals is lang, maar iets horizontaal. Heeft een stijlschouder, ook een sterke bovenlijn. Ook iets strak op een lendenpartij. Een kruis zou iets meer lengte mogen hebben. Heeft een voldoende lengte in het voorbeen. De stap is ruim en goed door zijn lichaam gestapt. In draf is hij wat op de voorhand en mist hij souplesse in de rug. Vandaar dat hij ook niet meegaat naar de voorrijdagen. Nummer 79.
Een paard met een voldoende edelhoofd, ietsje zwaar in zijn kaken. Heeft zou ik iets meer nek kunnen hebben. Het paard heeft een voldoende lange hals met iets onderhals. Een schoft wat mooi doorloopt in zijn rug. De rug is wat strak. Een kruis zou iets meer lengte mogen hebben. Het paard heeft voldoende voorbeenlengte, is daar ietsje week gekoot. De stap was ruim en ook goed door zijn lichaam gestapt. In draf was hij ook voldoende opwaarts. Had hij het achterbeen kwam ook voldoende onder het lichaam. Krijgt voor ons de kans om door te gaan naar de voorrijdagen. Het verwantschap is 18,3, heeft een bloedspreiding van 97. Totaal exterieur van 110, totaal voor beweging 108. Paard is afkomstig uit stam 19. De moeder is ster, heeft 4 nakomelingen, waarvan 2 keer ster. En de grootmoeder is stamboek, heeft 6 nakomelingen, waarvan ook 2 maal ster. Gaat door naar de voorrijdagen. Nummer 87. Een paard met veel front. Heeft een edel hoofd. Een verticale hals. Goed schuin schouder. Sterk in de bovenlijn. Kruis is voldoende van lengte. Het paard zou iets meer jeugd kunnen uitstralen. In stap is hij ruim en zou iets correcter in zijn bewegingsafloop kunnen zijn. In draf heeft hij veel ruimte, veel zweefmoment en is hij opwaarts. Paard komt uit stam 87. Verwantschap is 18,2. De bloedspreiding is 98. Totaal exterieur 111. Totaal voor beweging 106. Is afkomstig uit stam 2. De moeder is een ster AA-merrie met 2 nakomelingen, waarvan eentje ster. De grootmoeder is ster met 7 nakomelingen, waarvan ook eentje ster. Paard krijgt ook een kans op de voorrijdagen. Nummer 92. Een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Zou iets meer neklengte kunnen hebben. De hals is voldoende van lengte, ook goed geplaatst. De schouder is ietsje steil. Heeft een voldoende sterke bovenlijn. Kruis is ook voldoende van lengte. Het paard heeft een lang voorbeen wat ook goed onder het lichaam is geplaatst. Paard is een stap, is hij voldoende ruim. Zou iets meer lichaamsgebruik kunnen hebben. In draf blijft hij wat neerwaarts en blijft hij wat op de voorhand. Dit paard gaat ook niet door vanwege nevenbevindingen op de röntgen. Dat betekent, dames en heren, dat 3 hengsten uit deze groep meegaan naar de voorrijdagen. 2 maren eraan. Spermaonderzoek kan tot 15 mei. En vandaag worden ze ook direct aansluitend veterinair gekeurd. 69, 79 en 87 uitgenodigd voor de voorrijdagen. Hengsten zullen zodanig terugkeren na groep 10. Hebben huldiging van de aangewezen hengsten. Willen de fokkers-eigenaren graag daarbij in de baan hebben. We gaan naar groep 10. Nakomelingen wederom van Teun 505 en nakomelingen van Nane 492. Groep 10, tweede zichte hengsten. Zongen van Teun 505 met Nane 492.
We beginnen deze groep met catalogus nummer 95. Nummer 95 is binnen 95, 95, Nicolas B. Vader Teun 505, de moeder Tetje B. Zijn kroon dubbel A-merrie van Beert 411, gefokt bij W. Bunt in Holten. Eigenaren El Postma, Borenswaag en T. de Boer Sint-Johannesga. De stamboekhengst Hilbrand 525 komt ook uit deze moederlijn. Teun 505, dan Beert 411.
Hengst nummer 120 komt binnen. 120 nu. 120, 120. De Monsa Vent Mans van de Gonda. Ook een zoon van Teun 505. Annemarie Femke van de Gonda. Een sterpreferent Annemarie van Norbert 444. Hengst is gefokt door MAW Slagers Karnebeek in Goor. Eigenaar W.E. Lokhorst uit Ederveen. Hengst komt naar de superfokkende van de Gonda-lijn van de heer Karnebeek uit Goor. Teun 505, dan Norbert 444.
154 nu, 154, 154, 154, 154, Markies van het Drentse Hof. Vader Teun 505, de moeder Fraude van het Drentse Hof, een modelsport dubbel A-merrie van Gjalt 426. Fokker, eigenaren, mevrouw M. de Rijk en de heer W. de Rijk in Wapse. De eerste 3 generaties van deze hengst, de modelmerrie Freude van Drentse Hof van Gjalt, stermerrie Jonkvrouwen van de Vries en Visser van Sape en voorlopig grootmerrie Wijkje L van Teunis en allen oud-kampioenen van de Fokdag Groningen-Drenthe. Teun 505, maal Gjalt 426 en dan Sape 381. Until you're staring at a picture of the only girl that matters. I know what we're supposed to do. It's hard for me to let go of you, so I'm just trying to hold on, hold on. I don't wanna know what it's like when you're gone. I don't wanna move on. I don't wanna know what it's like when you're gone for good. You're slipping through my fingertips.
10e groep, tweede bezichtiging hengsten. We gaan in deze groep kijken naar hengst nummer 160. 160. 160. Nummer 160. De nummer 60. Meneer M. van de Sprong. Vader Teun 505. De moeder is meisje P.A. van de Sprong. Een kroondubbel A-merrie van Lodewijk 431. Deze hengst is gefokt en in bezit van Fleur van Kempen uit Rijkevoort. En de stamboekhengsten Hartse 425, Wilster 463 en Obra 502 komen ook uit deze moederlijn. We hebben het natuurlijk over de Wiegerielijn van de familie Van der Veer uit Tijnje. Teun 505, dan Lodewijk 431.
En dan zien we in de keuringsbaan hengstnummer 104. Catalogus-nummer 104, 104, 104, Olke B. van de Vennehoeven. Vader is Nane 492, sport triple A-hengst. Moeder Aukje C is een stermerrie van Beert 411. Fokker H. Bles uit Habies uit 1. Eigenaar Habies uit 1 en mevrouw Visser uit Boelenslaan. Grootmoeder Bokje C werd afgelopen jaar gekroond tot KFPS paard van het jaar. En deze uitmuntende fokmerrie van de heer Cent uit Nettelen bracht onder andere de stamboekhengst Mijnte 490. Nane 492, dan Beert 411. En daarachter Anton 343.
Hengst nummer 133. 133. 133. 133. 133. Melle van de Wolwarren. Ook een zoon van Nane 492. Uit de merrie Ulrike van de Wolwarren. Een ster A-merrie van Jesse 433. Fokker-eigenaar T. Vaatstra van de ploeg uit Oudegaan. Hengst dus uit de zeer succesvolle Van de Wolwarren fokkerij van de familie Vaatstra van de ploeg Oudegaan. Nane 492, dan Jesse 433. Laatste hengst ingedeeld in groep 10. Hengst nummer 149. 149, 149, 149. Menke van Lasbeck.
Zoon van Nane 492 uit de merrie Wanja van Lasbeck. Een kroondubbel A-merrie van Fritse 423. Fokker-eigenaar J. Guster in Lasbeck. Mooie kroon AA-merrie dus als moeder. Nane 492 en dan Fritse 423. Laatste in groep 10. Groep komt zo dadelijk binnen, dan hebben we de bekendmaking. En na de bekendmaking komen de aangewezen hengsten uit de groepen 8, 9 en 10 in de baan. En willen we daar graag de fokkers en eigenaren uitnodigen om in de baan te komen voor een kleine huldiging. Mr. Worldwide, Hamed Shaki. Habibi, I love you, I need you, Habibi. Laat me zien dat je bij me wilt zijn. Habibi, I love you, I need you, Habibi. Wees een licht in het donker dat schijnt. Por ti sentí amor a primera vista, libre como un canto sobre la brisa. Esa sonrisa es la que me hace vivir, haces vivir. Hoor wat je zegt en het voelt vertrouwd en lief ben ik alleen maar met jou. Voel je wat ik voel diep in mijn hart van mij, is er geen ander. Oh, ya habibi, no, no, regresan, anda yo sin rumbo, mi corazón camina hacia ti. Habibi, I love you, I need you, Habibi. Laat me zien dat je bij me wilt zijn. Habibi, I love you, I need you, Habibi. Wees een licht in het donker dat schijnt. I play this game closer for the bread and butter. Yeah, they try to toast me. I'm married to the game, but the game don't love me. It'll leave me in a heartbeat. That's why I'm cold-blooded. When I say I love you, I mean it deeply. I can't see life without you living with me. And if you love
Gefokt in Duitsland, de laatste, nummer 149, Benke van Lasbeck. Dames en heren, de nakomelingen van Teun 505 en Nane 492 keren terug in de groep. U kent de procedure, zo dadelijk de uitslag van de jury. En daarna hebben we de huldiging van de hengsten die tot nu toe zijn aangewezen. Nummer 95, paard met een voldoende edelhoofd, zou iets meer nek kunnen hebben. Paard is een voldoende lang lengte in de hals. Het schoft loopt goed door in de rug. In de lendenpartij zou je wat sterker mogen zijn. Kruis is voldoende van lengte, ietsje hellend. Paard heeft een voldoende lengte in het voorbeen. Hij zou iets meer kwaliteit in het achterbeen kunnen hebben. En de stap is wat kort en heeft af en toe is hij wat kort lang. Draf heeft hij voldoende ruimte, ook een goede buiging in het achterbeen. Maar vanwege stap en beenkwaliteit gaat hij niet door naar de voorrijdagen. Nummer 120, een beetje een drukke baas. Is voldoende edel in zijn hoofd, heeft ook een lange hals die goed geplaatst is. Schoft loopt mooi door in de rug, heeft een voldoende sterke rug. Schouder is ietsje steil, heeft een lang kruis. Paard is ietsje onderstandig. Is ook ietsje week gecoacht voor.
Paard wat ruim stapt en goed door het lichaam stapt. En mag in de bewegingsafloop iets correcter in het voorbeen. De draf is opwaarts, goed ondertredend achterbeen. Paard heeft een verwantschapswaarde van 18,7, een bloedspreiding van 95. Totaal exterieur 106. Totaal voor beweging 107, komt uit stam 13. De moeder is een sterpreferente merrie met 8 nakomelingen, waarvan 4 keer een ster. Grootmoeder is sterpreferent, 13 nakomelingen, 5 keer ster. Gaat door naar de voorrijdagen. Nummer 154. Paard zou iets edeler in zijn hoofd mogen zijn. Ze heeft voldoende halslengte. De nek zou ietsje meer lengte kunnen hebben. Schouders is schuin en voldoende van lengte. De bovenlijn is sterk. Ook het kruis is voldoende van lengte. Voorbeen staat goed onder het lichaam. Het paard stapt ruim en actief. Zou ietsje meer buiging in zijn sprongen kunnen hebben. De draf is voldoende ruim en opwaarts. Het achterbeen achterbeen komt goed onder het lichaam, mag het voorbeen iets meer uitleggen. Het paard heeft een verwantschapswaarde van 17,6, bloedspreiding 101, een totaal exterieur 110, totaal beweging 106, komt uit stam 34. De moeder is een model Sport AA, 5 nakomelingen waarvan eentje ster. De grootmoeder is ster Sport AA, heeft 5 nakomelingen waarvan eentje model. Gaat door naar de voorrijdagen. Nummer 160. Een paard met veel front, een edel hoofd, heeft een lange hals die goed geplaatst is, een schuin schouder. Soft loopt goed door in de rug, heeft een sterke bovenlijn. Kruis is voldoende van lengte. Het voorbeen zou ietsje meer lengte mogen hebben, is er daar ook iets stijl gecoat. In de stap zou je iets meer ruimte kunnen maken, maar is wel taktmatig en actief. De draf is voldoende opwaarts, zou daarbij is iets hoog in het ritme. De achterbeen komt wel goed onder de massa. Het paard heeft een verwantschapswaarde van 18,0, bloedspreiding van 99. Totaal index exterieur 111, totaal voor beweging 108, komt uit stam 115. De moeder is een kroon AA, 4 nakomelingen, waarvan eentje ster. De grootmoeder is een sterpreferente merrie, met 10 nakomelingen, waarvan 1 kroon en 4 keer ster. Het paard gaat ook door naar de voorrijdagen. Nummer 104. Het paard zou iets edeler in zijn hoofd mogen zijn. Heeft een lange hals die iets diep uit de borst komt. Een sterke bovenlijn. Ook het kruis is voldoende van lengte en ook goed van ligging. Een lang voorbeen. Paard wat ruim en actief stapt. In draf is hij wat op een voorhand. Mag hij iets meer ondertreden. Paard gaat niet door naar de voorrijdagen vanwege nevenbevindingen op de foto's. Nummer 133. Paard met een voldoende edelhoofd, ietsje zware lange hals. Heeft een goed doorlopend schoft. De rug zou ietsje sterker mogen zijn. Het kruis is voldoende van lengte, maar erg hellend. Heeft een lang voorbeen. Paard zou in de stap, heeft hij voldoende ruimte, maar mag hij iets meer buigen. In draf is hij wat op een voorhand, mag hij wat meer ondertreden en zou ook correcter in de bewegingsafloop van het voorbeen mogen zijn. Gaat niet door naar de voorrijdagen. Nummer 149, paard wat ook iets edeler in zijn hoofd mag zijn. Heeft een voldoende lange hals die verticaal geplaatst is. Is ook voldoende sterk in die bovenlijn.
Heeft een lang hellend kruis. Het paard is iets hol in zijn voorbeen en ligt sabelbenig. Het paard is voldoende ruim in de stap, maar de bewegingsafloop van het voorbeen moet correcter. In draf heeft hij een goed voorbeengebruik, maar mag meer onderbrengen. Gaat ook niet door naar de voorrijdagen. Proficiat aan de fokkers-eigenaren van de hengsten 120, 154 en 160. Deze zijn aangewezen voor de voorrijdagen. Proficiat. Hengsten worden opgesteld. Daar komen de hengsten bij uit de groepen 8 en 9. Mag ik dan alle fokkers en eigenaren van deze hengsten vragen om in de piste te verschijnen voor een bloemenhulde. Uitgenodigd voor de nummer 10, 37, 64, 131, 223. Uit groep 9, 69, 79 en 87. Eigenaren fokkers, kom erbij. KFPS-ambassadeur Ted Wedding is al binnen met onze lintendames en namens het bestuur, de vicevoorzitter Ella Wiersma, die de bloemen gaan uitreiken aan de fokkers-eigenaren. Kom erbij. En Dirigeants, die maakt daar weer een prachtig plaatje van. Dit is uw moment, het moment van de mensen achter deze hengsten. De muziek maar iets stiller. Hengsten zijn nog jong, moeten weer leren. Doe het een beetje in rust. Zo, en zo'n grote groep hengsten, dan moeten we even iets rust bewaren. Vicevoorzitter KNFPS Ella Wiersma, overhandig bloemen, samen met Detlef Elling, die nu ambassadeur is bij het KFPS. Mooi moment, dames en heren. Een lang traject te gaan. Ik zal de hengsten nog één keer nalopen. Ik zal proberen dat te doen op catalogus-volgorde. Nummer 10. Kening van de Piekenstel van de Marcus 491, Maurus 441, gefokt bij A. Bauma Boelenslaan. En die is ook nog eigenaar samen met Germ Arse Bauma. ...37... Niels P.J. van Marcus 491 maal Norbert 444... fokkereigenaar mevrouw J.C. van der Ark en P. Wijbenga in Oud-Woude. Dan nummer 64... Liekle van Sinada van Omer 493 maal Beert 411... fokker mevrouw Oosterbaan op einde, eigenaar A. Okkema, Britswert. 69 Martsen van de Butemare, zoon van Teun 505 maal Ulbe 390. Gefokt bij S. Veenstra, Urenterp, eigenaar Germ Arse Bauma. 79 is de hengst de Obbe van de Lange Ekers, zoon van Teun 505 maal Hessel 480, fokkereigenaar H. Pakker in Haskerhorne. 87 Nero van het Maarsensveen, zoon van Teun 505 maal Albin 469, fokkereigenaresse mevrouw G. Schalkwijk Altera uit Maarsen. Dan catalogus nummer 120. De hengst Mans van de Gonda,
van Teun 505 maal Norbert 444. Fokker MAW Slagers Karnebeek in Goor. Eigenaar W.E. Lokhorst in Ederveen. 131. Mees CH van Marcus 491 maal Norbert 444. Fokker H. van de Waal, Hoge Zwaluwe. Is ook eigenaar samen met Hestergaarden, Beek en Donk. Vervolgens 154. Markies van het Drentse Hof. Van Teun 505 maal Gjalt 426. Fokkers-eigenaar mevrouw M. de Rijk en de heer Wederijk in Wapse. Zijn ook eigenaren samen met T. de Boer in Sint-Johannesga. 160, meneer M. van der Sprong, zoon van Teun 505 maal Lodewijk 431. Fokker-eigenaar Fleur van Kempen, Rijkevoort. Als ik ze dan allemaal heb gehad, dan sluit ik af met 223. Ik heb ze in de catalogsvolgorde voorgesteld. 223. Minse van de Poel. Marcus 491 maal Wopke 403. Gefokt door mevrouw J. Heida Koudum. In bezit van familie T. Bauma uit Wommels. Allemaal blije gezichten, dames en heren. Aanwijzing voor de voorrijdagen. 2 mitsen. Spermaonderzoek kan tot 15 mei. En vandaag het veterinair onderzoek. Felicitaties van de Hengstenkeuringcommissie. En ik zei het, DigiShots, onze fotograaf hier bij de KFPS-keuring, maakt hele mooie plaatjes ervan. Moment van de Fokkers-eigenaren achter de hengsten. Weer een mijlpaal verder. We zijn er nog lang niet. Het is nog een lang traject te gaan. Eerst de voorrijdagen. Eerst nog die 2 mitsen waar ik het over had. Dan de voorrijdagen en dan eventueel een aanwijzing voor het centraal onderzoek. Ja, en wat blijven er per jaar over? 4 of 5 hengsten. Maar dit hebt u alweer. We gaan even slepen, dames en heren, een kleine pauze en dan gaan we door met groep 11.
Groep 11, de nakomelingen van de hengsten Nane 492, Sipke 450 en Ime 507. Jury is klaar voor nu het eerste paard nog. Komt u aan. Muziekje van de firma Koopmans in aan groep 11. De nakomelingen van Nane 492, Sipke 450, Ime 507. ...158 om mee te beginnen. 158. 158, 158, 158. Mensen van Landstouwen. Zijn zoon van Nane 492. Armerie Ulrika C. van de Vinnen. Een stermerrie van Alke 468. De fokker WP Gerbrandi in Ernsum. Germar Seboma, eigenaar. De stamboekhengste Epke 474 komt ook uit deze moederlijn. Dus nog even samenvatten. Nane 492 maal Alke 468.
Tweede bezichtiging van hengstnummer 167, catalogus-nummer 167 nu. 167, de nummer 167, de nummer 167. Judocus Hof, geboren in 2019. Ook een zoon van Nane 492, uit de stermerrie Goldahof van Maaien 440. Fokker, eigenaresse mevrouw G.H. Hof uit Noord-Sleen. Moedlijn met goede sportpaarden. Ronde Brandes 345 nakomeling Siebrand Hof. Nane 492 maal Maaien 440. Hengstnummer 112. 112 in de tweede bezichtiging. 112, 112, 112. Naam van de Vosjes.
Zoon van Sipke 450, de sportdubbel A-hengst. Uit de merrie Vroni van het Galgendaal. Stermerrie van Beert 411. Fokkers eigenaar familie Vos in Poederooien. Stamboeghengsten Warn 335, Otte 375, Sipke 450 en Tunjes 459 komen ook uit deze moederlijn. Sipke 450, dan Beert 411 en Leffert 306.
zien binnenkomen hengst nummer 123, kadalersnummer 123 nu. 123, 123, de nummer 123, naam van de Haargeweg. Vader is Sipke 450, moeder Stermerrie Fenna K, een dochter van Dries 421. Hengst gefokt door N.J.M. Kooijman uit Schorrel. En de eigenaren de heren P&M Tank in Vragender. Sipke 450 maal Dries 421. Dan Bente 412. Nummer 123 gaat naar de nakeuring, is niet regelmatig. Binnenkomst van hengst nummer 148, kadalersnummer 148 in de tweede bezichtiging. Next stallion 148, die eerste hengst nummer 148.
L'étalon suivant, de nummer 148, Maximum H. John van Ime 507. Uit de merrie Berber H. Een stermerrie van Hessel 480. Fokker, eigenaar S. Hoekstra uit Meppel. Preferente stamboekhengst, de Brandus 345, komt ook uit deze moederlijn. Ime 507 en dan Hessel 480 en Jesse 435. Hengstnummer 152,
152 in de tweede bezichtiging. Next stallion 152, die nummer 152, de nummer 152. Oege van de Arebo Hoeve. Ook een zoon van Ime 507 en de merrie Bertha van der Rolleman. Zijn stermerrie van Beert 411. Hengst is gefokt bij R. Arends in Bijlen en in bezit van de familie Age Okkema uit Siegerswoude. Verderop in de moederlijn vinden we de modelpreferente Kerst 190 merrie Truus. Deze merrie bracht maar liefst 3 stamboekhengsten. Sjoerd 239, Dago 247 en de preferente Naam 264. Ime 507, Beert 411 en Thomas 327. Laatste hengst in deze groep is getaalsnummer 191. 191. 191, 191, 191, Norzen van de Bokkenfarm. Ook een zoon van Ime 507 uit de merrie Jantje van de Bokkenfarm. Een kroonpreferent dubbel A-merrie van Norbert 444.
Fokkers, eigenaar Cor NL Beentjes uit Heilo. En deze hengst kan zijn moeder preferent maken. De halfbroer Bono van de Bokkenfarm van Johannes 484 liep in 2019 tot laatst toe mee in het centraal onderzoek. Haalde de eindstreep uiteindelijk net niet. Ime 507 maal Norbert 444 en Dries 421. Muziekje erachter en de hele groep keert terug in afwachting van de einduitslag van het jurykorps.
Binnenkomst van de hengsten ingedeeld in groep 11. Nakomelingen van Nade 492, Sipke 450 en Ime 507. Jury is eruit. We gaan luisteren naar juryvoorzitter Piet Berstra. Uitslag van deze groep, groep 11. Nummer 158, een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is, heeft een iets korte, zware hals. De schouder is wat steil, is voldoende sterke bovenlijn. Kruis is voldoende veel lengte, maar iets hellend. Het paard heeft een voldoende lang voorbeen, ook goed geplaatst. In stap is hij ruim en ook goed door het lichaam gestapt. In draf wordt hij opwaarts en heeft hij ook veel buiging in het achterbeen. Het paard komt uit...
Heeft een verwantschap van 17,2, bloedspreiding 104, totaal exterieur 105. Totaal voor beweging 106, komt uit stam 43. De moeder is een stermerrie met 3 nakomelingen, waarvan eentje ster. De grootmoeder is een stamboek preferente merrie met 13 nakomelingen, waarvan 6 keer ster. Gaat door naar de voorrijdagen. Nummer 167, het paard is voldoende edel in zijn hoofd. Heeft een lange, iets zware hals, wat diep uit de borst. Heeft een doorlopend schoft, zou in de rug sterker moeten zijn. Ook de kruislendenpartij zou sterker aangesloten moeten zijn. Het kruis is voldoende van lengte, maar erg hellend. Het voorbeen is goed van stand, staat goed onder het lichaam. In stap is het paard ruim en actief. Maar in draf dan drukt hij de rug weg en zou hij het achterbeen meer onder moeten brengen. Vanwege bouw en draf gaat hij niet door naar de voorrijdagen. Nummer 112. Paard zou iets edeler in zijn hoofd mogen zijn. Heeft zou ook iets meer nek kunnen hebben. De hals is voldoende van lengte, maar ook komt ook iets diep uit de borst. Heeft een sterke bovenlijn. Kruis is voldoende van lengte en ook goed van ligging. Het voorbeen is voldoende van lengte. Paard is een stap, voldoende ruim, maar dan mag je iets meer buigen in de sprongen. In draf is hij ruim en mag je iets meer onderbrengen. Nummer 112 heeft een verwantschap van 17,8, een bloedspreiding van 100, totaal exterieur 105, totaal beweging 107, komt uit stam 50. De moeder heeft een ster en heeft 10 nakomelingen, waarvan 2 ster. De grootmoeder is een ster preferente merrie met 14 nakomelingen, waarvan 8 ster. Gaat door naar de voorrijdagen. Nummer 148, paard met veel halslengte, heeft een edel hoofd, goede schouderligging. Het rugje zou iets sterker mogen zijn, heeft een voldoende lang kruis, zou ook iets meer lengte in het voorbeen mogen hebben. Het paard stapt ruim en goed door het lichaam. De draf heeft hij veel zweefmoment en ruimte en is opwaarts in die draf. Heeft een verwachtingswaarde van 18,2, bloedspreiding van 98. Totaal exterieur 107, totaal voor beweging 108. Komt uit stam 50. De moeder is ster, 2 nakomelingen waarvan eentje ster. De grootmoeder is ster, heeft 5 nakomelingen. 1 keer een ster AAA en 2 keer ster. Gaat door naar de voorrijdagen. Nummer 152 is voldoende edel in zijn hoofd. Zou iets meer halslengte kunnen hebben. Heeft een iets stijl schouder. Een lang doorlopend schoft. De bovenlijn is voldoende sterk. De kruis is ook voldoende van lengte. Voorbeen is wat onderstandig. En het achterbeen zou ietsje droger mogen zijn. De stap is ruim, maar mist daar wat buiging. In draf is hij opwaarts. Heeft hij ook veel buiging en veel zweefmoment. ...152, komt uit stam 43, heeft een verwantschap van 18,5, heeft een totaal index voor exterieur 105, totaal voor beweging 107. De rest mis ik op dit moment. Maar ga door naar de voorrijdagen.
Nummer 191. Paard zou iets edeler in zijn hoofd mogen zijn. Hij heeft een lange hals die goed verticaal geplaatst is. Ietsje stijl in het schouder. Voldoende sterk in de bovenlijn, misschien ietsje strak op een lendenpartij. Kruis is voldoende van lengte, maar iets hellend. Paard is week gecoacht voor en ook iets sabelbenig. De stap is voldoende ruim, maar mag daar iets meer tact in hebben. In draf is hij wat op de voorhand. Voorbeen zou iets meer uitgelegd mogen worden. En zou iets meer onder mogen treden achter. Gaat niet door naar de voorrijdagen. En daarmee 4 hengsten die doorverwezen worden. Je haalt de nummers nog een keer. 158, 112, 148 en 152. Gaan we snel door met groep 12. En na groep 12 halen we dan deze hengsten weer binnen. En de aangewezen hengsten in de volgende groep. We willen ook daar de fokkers en eigenaren weer huldigen. Nou, paarden zijn temperamentvol. U ziet het. Zo dadelijk de 12e groep. We hebben 14 groepen totaal. In de volgende groep kijken we naar de nakomelingen van Ulbran 502, Pier 448 en Challe 454. Met een mooie tune binnengekomen. Eerste hengst uit groep 12, catalogus nummer 91. 91, 91, 91, Jan-Hendrik uit de Wester 1. Hengstgeboren in 2019, zoon van Ulbran 502. Uit de merrie Vicky van Stal Linde, een stermerrie van Wikke 404. Fokker, eigenaar de maatschap AFW PW Kamminga uit de Wester 1. Hengst was aangewezen voor de halve finale van de Friesen Talent Cup. En stamboekhengst de Duart 473 komt eveneens uit deze moederlijn. Ulbran 502 maal Wikke 404.
En dames en heren, u gaat kijken naar hengstnummer 129 in de tweede bezichtiging. 129, 129, 129, Morresstal de Oergong. Vader Obran 502, de moeder Hinkestal de Oergong, een stermerrie van Dortsen 420, fokeigenaar A. Zwaagman in Huins. Obran 502 maal Dortsen 420.
Hengst nummer 212 maakt zijn opwachting in de tweede bezichtiging. Het nummer 212. Number 212. Die nummer 212. De nummer 212. Mason Jede. Zoon van Ulbra 502. Uit de modelsport dubbel A-merrie Juweel H van Lutke Penjum. Als finalist Pavo Friso Bokaal. En zijn dochter Challe 454. Deze hengst is gefokt en in bezit van stal Jede in Vledder. De moeder Juweel H van Lutke Penjum, model Sport AA van Challe, werd op de afgelopen centrale keuring in Harig kampioen fokmerries voor de Chase. Halfzus van deze hengst, Kristal Jede van Alwin, is kroon Sport AAA en wordt verdienstelijk uitgebracht in de sport door Lisanne Veenje. We hebben ze vanmorgen ook aan het werk gezien in een van de clinics. Moederlijn is dus uitmuntend. De preferente stamboekhengst Beert 411 komt ook hier uit voort. Ulbra 502 en dan Challe 454, Jasper 366. Mensen, juist nu even rustig graag. Dank u wel. Even de rust bewaren. Dank u. Alles onder controle. Niets aan de hand. We gaan door.
Hengst nummer 219 komt binnen. 219, nummer 219, die nummer 219, de nummer 219, Oets van de Oosterrijn. Vader is Ulbran, 502, de moeder Brecht van de Oosterrijn, een stermerrie van Hessel, 480. Fokker, eigenaresse, mevrouw T.J. Langhout, Bos. Lieke van Oosterrijn, vader Ulbran, komt ook uit deze moederlijn. Vorig jaar werd ze reservekampioen van de Twentes op de centrale keuring in Harig. Ulbran 502 en dan Hessel 480.
Hengst nummer 232. 232 nu. 232, 232. 232, Kai van Hikaert. Geboren in 2019, ook een zoon van Obran 502. Uit de merrie Marit van Hikaert, zijn kroon sportpreferente triple A-merrie van Ulke 338. Fokker-eigenaar familie R.S. Visser uit Burdaert. Moederlijn met enorm veel sport. Ulbran 502, dan Ulke 338. Binnenkomst van hengst nummer 243, catalogus nummer 243,
243, 243, 243. Nero van de Vosjes. Ook een zoon van Ulbra, 502. Ardemerrie Connie van de Vosjes. En dat is een stermerrie van Fabe, 348. Fokkers, eigenaar en familie Vos in Poederooien. Hengst met een vrij laag verwante bloedvoering. Moederlijn uitstekend, enorm kwaliteitsvolle Namkelijn van stam 50. Ulbran 502, dan Fabe 348 en Anders 451. Hengst nummer 119. 119.
Next stallion, number 119. The nummer 119, de nummer 79. Matti P. van Dulven. Vader Pier 448. Moeder Imke van Panhuis. Model prestatie AAA van Jasper 366. Deze hengst is gefokt door mevrouw WPH van de Tilburg, Wijk en Aalburg. In eigendom van stadrijk Galloper, Berkel Roderijs. Moeder van deze hengst fokt uitmuntend en heeft een bijzonder succesvol jaar achter de rug. Schalke 397, dochter Janneke van Dulven, werd dit jaar model. Alwin 469, dochter Jara van Dulven, werd voorlopig kroon. En Tiede 501, zoon Levi van Dulven, werd aangewezen voor de voorrijdagen. Haar kleindochter Jenny van Dulven van Tiede werd dit jaar kampioen op de fokdag het Friese paard in Barl. Voorlopig kroon op de CK in Harich. En ook de stamboekhengst, de Ulbe 506, komt uit deze moederlijn. Pier 448, dan Jasper 366. Daarachter Ulbert 390. Juryvoorzitter had bij deze hengst, dames en heren, even aan de zijlijn plaatsgenomen. De twee dames bleven staan als jurylid bij de nummer 119. Had te maken met de fokker van de hengst.
Volgende is binnen 165. Hengstnummer 165. 165. 165. 165. Nicolaas van de Sandewiek. Vader Tjalle 454. Moeder Sinne van de Sandewiek. Een stermerrie van Jasper 366. Hengsterfok door mevrouw N.J. van de Werf Alkema Hoornsterzwaag. Eigenaren FJB Fokkens in Siddeburen en mevrouw Haak Leefman in Siddeburen. Is de laatste in deze groep.
Ja, dames en heren, tot zover de nakomelingen van Ulbrand 502, Pier 448 en Jalle 454. Groep 12 komt terug. Weer innoverende momenten voor fokkers, eigenaren. Welke paarden gaan er richting de voorrijdagen en van welke paarden gaan we afscheid nemen? Muziekje van de firma Koopmans uit Edem. En ze zijn er alweer. Wachten zich tot de hengsten in de groep te zien stappen. We gaan naar de uitslag van groep 12. Piet Bergstra, voorzitter van de jury, heeft het woord zo dadelijk. Nummer 91, een paard met een edelhoofd, veel ras, ook een verticale hals die goed geplaatst is, schouder ligt er mooi schuin in, heeft een sterke rug, kruis is wat kort en wat hellend, het voorbeen is een beetje hol en ook week gekoot, het achterbeen is voldoende van kwaliteit, de stap zou je wat ruimer mogen hebben en ook wat meer tact in die stap. In draf blijft hij wat op de voorhand. Heeft hij wel een goed voorbeengebruik, maar mag hij meer ondertreden. Gaat niet mee naar de voorrijdagen. Nummer 129, ook een paard met veel ras. Zou iets meer neklengte kunnen hebben. De hals is voldoende van lengte, ook verticaal geplaatst. Goede schouderligging. Een sterke bovenlijn. Het kruis zou iets meer lengte mogen hebben. Ook in het voorbeen zou het paard iets meer lengte mogen hebben. Maar is daarin ook erg week gekoot. Het paard is een stap voldoende ruim en ook taktmatig.
Maar in draf zou je wat meer tact en ook wat meer balans mogen hebben. Gaat ook niet mee naar de voorrijdagen. Nummer 212. Het paard zou iets edeler in zijn hoofd mogen zijn. Heeft een lange, iets horizontale hals. Heeft een voldoende schouderligging, schuin. Zou in de rug ietsje sterker mogen zijn. Heeft wel een voldoende lang kruis. Paard wat ook voldoende kwaliteit in de benen heeft. Het paard heeft een ruime, actieve stap. In draf is hij opwaarts, heeft hij een goed voorbeengebruik. En het achterbeen wordt goed onder de massa geplaatst. Gaat door naar de voorrijdagen. Nummer 212 heeft een verwantschap van 18,1, bloedspreiding 98, totaal exterieur van 112, totale beweging 110, komt uit stam 50. De moeder is een model Sport AA met 9 nakomelingen, 1 keer kroon, Sport AA, AAA, 2 keer ster. En de grootmoeder heeft een ster preferentenmerrie met 8 nakomelingen, waarvan 1 model en 5 keer ster. Een goede fokszekere bloodline, dus we willen hem graag mee hebben. Nummer 219. Een paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Heeft een lange hals die ook iets horizontaal is. Een schuin schouder, een sterke bovenlijn. Ook het kruis is voldoende van lengte, ietsje hellend. Het paard heeft een goede voorbeenstand. Correct in het voorbeen. Het achterbeen is licht gehoekt. De stap is voldoende ruim. En in draf heeft hij een goed voorbeengebruik en brengt het achterbeen goed onder. Het paard heeft een verwantschap van 17,7. Een bloedspreiding van 101. Een totaal exterieur van 107. Totaal beweging 110. Komt uit stam 128. De moeder is ster met 3 nakomelingen, waarvan eentje ster. Dus de grootmoeder heeft 7 ster en heeft 7 nakomelingen, waarvan 3 keer ster. Gaat mee naar de voorrijdagen. Nummer 232. Paard wat veel front heeft, ook een voldoende edelhoofd heeft, veel neklengte. Ook een verticale hals, een goede schouderligging, schuine schouderligging. In de rug zou iets sterker mogen zijn. Het kruis is voldoende van lengte, ietsje hellend. Heeft ook een voldoende lengte in het voorbeen. Is erg week gecoacht voor. En het achterbeen is behoorlijk sabelbenig. De stap mist wat tact, zou ik daar wat meer ruimte in kunnen maken. In draf mist hij ook wat tact, zou je meer souplesse en meer onder mogen brengen. Gaat niet mee naar de voorrijdagen. Nummer 243. Paard wat wel wat karakter heeft. Heeft een voldoende edel hoofd. Heeft een hals die voldoende van lengte is. Ook een schouderligging die ietsje stijl is. Heeft een sterke bovenlijn. Kruis is wat hellend. Voldoende van lengte. Paard is heeft een goede voorbeenstand. Is wat recht in het achterbeen. Zou daar ook in ietsje droger mogen zijn. Heeft een stap die voldoende ruim is. In draf blijft hij wat traag, maar brengt hij wel goed onder. Vanwege zijn verwantschap gaan we hem proberen in de voorrijdagen. Hij heeft een verwantschap 16,7, bloedspreiding 107, totaal exterieur 105, totaal voor beweging 109, komt uit stam 50. De moeder is ster met 3 nakomelingen, waarvan eentje ster. De grootmoeder is ster, heeft 5 nakomelingen, waarvan 2 ster. Gaat mee naar de voorrijdagen. Nummer 119, een langgelijnde jeugdige hengst die iets gerekt is in zijn model. Wel met heel veel lengte in het voorbeen. Heeft ook voldoende front, zou iets meer nek mogen tonen.
goede schouderligging. Ook een voldoende in de bovenlijn. Het beenwerk is van goede kwaliteit, heeft wel een iets lang achterbeen. In stap stapt hij met veel tact, ook voldoende ruimte. Zou in de stap iets meer ruggebruik mogen tonen. In de draf laat hij een goed lichaamsgebruik zien. Heeft ook heel veel techniek en buiging in het achterbeen. Deze hengst komt uit stam 10. Heeft een totaalindex van 111. Verwantschapspercentage van 17,9. Bloedspreiding 99. Deze hengst heeft wel een inteeltpercentage van 7,03. Dat is iets aan de hoge kant. Maar vanwege de goede presentatie nemen we hem mee naar de voorrijdagen. En moet hij daar ook een bovengemiddelde presentatie onder het zadel laten zien. Goed vakkende moederlijn komt uit een model preferent prestatie AAA-merrie met 11 nakomelingen, waarvan 2 keer kroon, 1 keer model en 4 keer ster. Veel goede sportpaarden in deze lijn, dus we nemen deze hengst mee naar de voorrijdagen. Dan gaan we nu verder met nummer 165. 165 is een paard met voldoende edelhoofd, heeft een lange hals die iets horizontaal is. De schouder is goed van ligging, is schuin, heeft een sterke bovenlijn, kruis is wat hellend. Paard wat stap, voldoende ruim is en ook voldoende door het lichaam gestapt. In draf maakt het paard zich mooi, dan maakt hij front en dan zet hij het achterbeen er goed onder. We gaan hem, hij komt uit, heeft een verwachtingwaarde van, verwantschapswaarde van 18,4, bloedspreiding 96, totaal exterieur 107, totaal voor beweging 104, komt uit stam 221, de moeder is ster, heeft 3 nakomelingen waarvan eentje ster en de grootmoeder is ook ster, heeft 7 nakomelingen waarvan 2 ster. We gaan hem proberen in de voorrijdagen. Tot zover de uitslag. Groep 12 aangewezen en Provisat Fokkers eigenaren. De nummers 212, 219, 243, 119 en 165. Paarden gaan even de baan verlaten. Een korte ander item. Daarvoor wil ik graag de heer Gerard Vermunt vragen hier in de piste te komen. Gerard Vermunt, graag in de piste. Hij komt eraan, zie ik. Microfoon gaat naar de voorzitter van het KFPS, Tineke Schokker. Gerard Vermunt, kom de piste binnen. Even een ander momentje op deze mooie vrijdag. Dames en heren, daar is Gerard Vermunt. Het woord aan de voorzitter van het KFPS, Tineke Schokker. Goedemiddag, meneer Vermunt. Ik geef u even een hand. Fijn dat u er bent. Ik denk dat we even zo moeten staan met het gezicht een beetje daarheen. Volgens mij was dit een verrassing voor u. Dat was tenminste wel de bedoeling. En we moesten echt regelen dat hij op de tribune bleef. Of dat hij in elk geval in de hal bleef. Maar dat is voor een paardenman niet zo moeilijk. Want een paardenman is meneer Vermunt. Veelzijdig, van alle markten thuis. Is in jonge jaren gesprongen. Nationaal gesprongen, dat is ook niet niks. En ondertussen al alle mogelijke opleidingen gedaan. Daarna mensen opgeleid. Heel veel commandantencursussen gegeven. En de kennis daarmee ook doorgegeven. Hij heeft voor het KFPS veel IBOP en ABFP-testen gejureerd. En hij is ook jurylid geweest bij de competitie voor jonge Friese paarden met dressuuraanleg. En ook, dat is nu de Pavelbokaal. En de 3-jarige competitie, de Eurobottle Cup. En dat heet inmiddels de Frisian Talent Cup. En ik kan vast nog veel meer vertellen. Maar dit zijn even een paar highlights uit de rijke carrière van Gerard Vermunt. En wij willen Gerard Vermunt op dit moment hier vandaag op deze mooie plek midden in de piste
daarvoor bedanken en huldigen voor alles wat hij voor ons gedaan heeft. We hebben een wandbord. En dat geven we net aan de eerste, niet aan de eerste de beste. Overhandig het maar, want anders valt het misschien. Alsjeblieft. En natuurlijk een bos bloemen. Hoort er ook bij. En graag een applaus voor Gerard Vermunt. Mooi, veelbetekend voor het KFPS. Had al afscheid genomen, dames en heren. Maar hier de huldiging op de KFPS Hengstenkeuring. Nog even een mooi plaatje van onze fotograaf van DigiShots. Gerard Vermunt naast onze voorzitter Tineke Schokker. Gerard, bedankt. Geef er nog een applaus mee. Dank u wel. De aangewezen hengsten keren terug. En de fokkers, eigenaren van deze hengsten, verwachten we in de baan. We hebben bloemetjes voor de fokkers, eigenaren. Kom erbij, zou ik zeggen. Het zijn in groep 11, nummer 158, nummer 112, 148 en 152. En uit groep 12 de nummers 212, 219, 243, 119 en 165. Komen eraan. We gaan de hengsten opstellen. Deze hengsten uitgenodigd voor de voorrijdagen. Sperma-kwaliteit moet nog onderzocht worden. Het kan tot 15 mei. Veterinaire keuring plaatsgevonden direct na aanwijzing. Fokkers-eigenaren komen erbij in de baan. Laten we het proberen even rustig te houden. Hengsten zijn temperamentvol. Staan er scherp voor. Doe de muziek iets zachter. Ik zal de hengsten nog één keer kort toelichten. Aangewezen nummer 112. Naam van de Vosjes. Vader Sipke 450 maal Beert 411. Fokker-eigenaren familie Vos in Poederooien. 119 Matti P. van Dulven. Zoon van Pier 448 maal Jasper 366. Gefokt door mevrouw WPH van Tilborg bij Kanaalburg. In eigendom van Stadrijk Galloper in Berkel Roderijs. Catalogus-nummer 148. Mart Simon H., zoon van Ime 507 uit de merrie van Hessel 480. Fokker-eigenaar S. Hoekstra in Meppel. 152. Oege van de Arebohoeve. Vader Ime 507 uit de merrie van Beert 411. Gefokt bij R. Arends in Beide. In bezit van de familie Age Okkema in Siegerswoude. 158 Minse van Lansdouwen. Van Nane 492 maal Alke 468. Gefokt bij W.P. Gebrandi in Ernsum. Germ Aarsebauma, eigenaar. Dan catalogus-nummer 165. Nicolaas van de Zandewiek. Zoon van Tjalle 454 maal Jasper 366. Fokker mevrouw N.J. van der Werf Alkema, Hoornsterzaag. Eigenaren FJB Fokkens en mevrouw H. Kleefman uit Siddeburen. Dan hebben we nummer 212. Ik doe het weer even in de catalogus volgorde. Mason Jede, zoon van Ulbrand 502 maal Tjalle 454. Fokker-eigenaren Stal Jede in Vledder.
219 Oets van de Oosterrijn van Ulbra 502 maal Hessel 480. Fokker-eigenaar mevrouw Langhout-Bos, Jels Rijp. En de laatste in deze groep, nummer 243. Nero van de Vosjes van Ulbra 502 maal Fabe 348. Fokker-eigenaren familie Vos in Poederooien. KFPS ambassadeur Jan Ramakers in ons midden. Zien de bestuurslid Jan Veldhuis, onze nieuwe secretaris binnen het bestuur van het KFPS. De bloemen uitreiken. En natuurlijk hulde van het jurykorps voor de fokkers en eigenaren van deze hengsten. Waar DigiShots nog even een mooi plaatje van maakt. Prachtige huldiging, dames en heren, van de eigenaren fokkers van deze groep hengsten. De dames daarbij aanwezig. Bloemen uitgereikt. Hengsten gaan de baan weer verlaten, want we hebben nog 2 groepen te gaan. Ja, op weg naar de voorrijdagen, dames en heren. Prachtige groep hengsten. We staan er geweldig voor. We hebben nog 2 groepen te gaan. We gaan even de bodem prepareren. Dan gaan we naar de nakomelingen van de Ulbra 502, Jurre 495, Engse 489, Lodewijk 431 en Willem 508. Daarna hebben we nog 4 oude hengsten van 5 en 6 jaar. En dan zijn we er door. Gaan we vanavond weer genieten van de topshow, de Friesen Proms. Het was geweldig gisteravond. En dat zal het vanavond ook vast weer zijn. Morgen, dames en heren, dan gaat het gebeuren. Dan hebben we de dag van het jaar. De hengstenkeuring. Met alle stamboekhengsten. Ik zeg het altijd maar. 1 keer per jaar gaat de schatkamer open van het KFPS. Bij de centrale keuring zijn dat de allerbeste merries uit het land. En bij de hengstenkeuring natuurlijk de allerbeste hengsten die we binnen ons stamboek bezitten. Morgen ziet u ze allemaal weer voorbij komen.
Team van de V2 Vicinity heeft de baan er weer mooi bij liggen, de buitenbaan. We gaan door met groep 13. Zoals gezegd, dames en heren, nakomelingen van Ulbran 502, Pier 448, Jalle 454. Dat waren de hengsten in de voorgaande groep, zie ik. Hier Ulbran 502, Jurre 495, Essen 489, Lodewijk 431, Willem 508. We beginnen met catalogus 138, 138, 138, 138, 138, Orion af Sorte-Mosegaard. Zoon van Ulbran 502, uit de merrie Wiki van de Shamrock, een stermerrie van Hessel 480, gefokt bij Stoetrie Sorte-Mosegaard in Goedbjerg, Denemarken. Eigenaren familie Agogema, Sigus Woude. Hengst komt uit de super van de Gonda moederlijn van de familie van Karnebeek uit Goor. Ulbran 502, Hessel 480 en dan Beert 411. Nummer 138 gaat naar de nakeuring, is niet helemaal regelmatig in het voorbeen.
208 nu. Nummer 208. 208. 208. 208. Nike E. Vader Ulbran 502. De moeder Sabina E. Is een ster dubbel A-merrie. Was finaliste in de Pavo Frieso-bokaal 2018. En Sabina E. is een dochter van Jalle 454. Fokker-eigenaar IP Elgersma in Westerholt. Eind vorig jaar, dames en heren, werd de goedgekeurde stamboekhengst Hielke 330 ingeschreven. En Hielke 330 komt ook uit dezelfde moederlijn. Ulbran 502, dan Jalle 454.
218 in bezichtiging nummer 2. Number 218, 218, 218, Melle van het Veldhuis. Zoon van Jurre 495, de sportelite triple A-hengst. Uit de merrie Lotte van Veldhuis, sterpreferent van Dries 421. Fokker-eigenaren, familie Wijnstra in Marsum. Hengst komt uit een zeer goed fokkerde lijn met veel preferentbloed. Jurre 495, Dries 421, dan Tjerk 328. Hengstnummer 271. 271 is de volgende. Nummer 271. Nummer 271. 271. Oetske van de Schuppenstraat. Zoon van Jurre 495. Uit de merrie Venne van de Schuppenstraat. Een model dubbel A-merrie van Jisse 433. Fokkers-eigenaren de kinderen van de Weideven Sint-Oederode. Stamboekhengst Thieme 398 komt ook uit deze moederlijn. Maar ook een Grand Prix paard, Walter V van Riepke 321.
En de modelsport triple A Merrie Ankie BV van de hengst Heinze 354 komen allemaal uit de moederlijn van deze zoon van Jurre 495 maal Jesse 433 en Oets 318. Trojan out of pocket, but I'm always in my bag. Yeah, that's the slogan. This that who's on there? Pulling up with an emo chick that's broken. This that college dropout music. Every day like that shit be through. My friends are all annoying, but we go dumb, yeah, we go stupid. This that 10K on the table just so we can be separate. And the vodka can't dilute it. One more line, I'm superhuman. Fuck you and you and you. I hate your friends and they hate me too. I'm through. This that hot girl bummer anthem. Turn it up and throw a tantrum. Fuck you and you and you. I hate your friends and they hate me too. Fuck you and you and you. This that hot girl bummer anthem. Turn it up and throw a tantrum. This the college dropout music. Every day like that she be too thick. And my friends are all annoying, but we go dumb, yeah, we go stupid. This the college dropout music. Every day like that she be too thick. And my friends are all annoying, but we go dumb, yeah, we go stupid. We go stupid, we go stupid, we go. You want me to change? Fuck you. Fuck you. Hengstnummer 269. 269 wordt voorgesteld aan de hengstenkeuringcommissie. Nummer 269, nummer 269, nummer 269. Nikle van het Lansink. Zoon van IJsse 489. Uit de Merrie Wiep van het Lansing. Model sport, preferent prestatie triple A. En Wiep is een dochter van Beert 411. Fokker eigenaar MH Lohman uit Zwichtelte.
Hengst uit de superfokkende Wiep van Lansing. Modelsport preferent prestatie AAA. Dochter van Beert 411. Overigens een halfzus van deze hengst, Niekle. De Alwin 469 dochter Piep van het Lansing werd dit jaar, of afgelopen jaar moet ik zeggen, kroon verklaard op de centrale keuring. Hengsten 489 maal Beert 411 en dan Marco 373.
253 in de keuringsbaan. Nummer 253, nummer 253, 52, 253. Mats van de Groene Steeg. Zoon van Willem 508, de Sport Triple A-hengst. Uit de merrie Jarkenstal de Oergong, sterpreferent van Uldrik 457. Gefokt bij BM Bulthuis en BP van Tevelen uit Wamel. Eigenaar W.E. Lokhorst uit Ederveen. De moederlijn is de uitstekende lijn. De moeder van de preferent stamboekhengsten Anton 343. Iduna sterpreferent prestatie van Tjimme vinden we onder andere terug in de moederlijn van deze hengst. Superfokkernij van Volkertsma. Dus Willem 508, dan Uldrik 457. Dus in de moederlijn de moeder van Anton 343, Iduna, die sterpreferent prestatie is van Jimme 275. We zien de volgende hengst alweer binnenkomen. Dadelijk is nummer 257. Nummer 257. 257. 257. 257. Melle H. Ook een zoon van Willem 508. Uit de merrie Ilske van der Klei, sterpreferent van Jasper 366. Fokker, eigenaar WHP Hendricks in Reuzel. De moeders van de stamboekhengsten Oege 267 en Sietse 385 vinden we rechtstreeks terug in de moederlijn van deze hengst. En de stamboekhengsten Take 455 en Wolfert 467 komen uit deze moederlijn. Willem 508 maal Jasper
366. Laatste in deze groep. Nummer 296, nummer 296, 296. De nummer 296, Jelge van Merenstaten. Hengst geboren in 2019, zoon van Lodewijk 431. Uit de merrie Nienke van Merenstaten, stamboekmerrie van Fabe 348. Fokker-eigenaar J. Vriend in Zuidermeer. Hengst komt uit een zeer sterke tak van stam 50. Preferente stamboekhengst Anton 343 komt hier ook uit voort. Dan hebben we het natuurlijk over de fokkerij van Volkensma uit Bingum. Lodewijk 431, dan Fabe 348, de laatste in deze groep. We hebben zo dadelijk nog één groep van 4 oude hengsten. En dan zijn we er door.
groep keert terug. Afstammelingen van de Ulbran 502, Jurre 495, Essen 489, Lodewijk 431, Willem 508. Inmiddels, dames en heren, zijn er vanuit de groepen van gisteren en vandaag 46 hengsten uitgenodigd voor de voorrijdagen. Kijken wat daar nog bij gaat komen. Rondstappen van groep nakomelingen. Ulbran 502, Jurre 495, Essen 489, Lodewijk 431 en Willem 508. En aan de paarden merk je vandaag dat het stormachtig weer is buiten. Uitslag nu. Nummer 208, paard zou iets edeler in zijn hoofd mogen zijn. Heeft een lange verticale hals. Heeft een schuin schouder, ook een voldoende sterke bovenlijn. Kruis zou iets meer lengte mogen hebben. Paard heeft een voldoende lang voorbeen. Is licht week gekoot aan het voorbeen. De stap is voldoende ruim en goed door het lichaam gestapt. In draf is hij opwaarts, heeft hij het achterbeen goed onder het lichaam geplaatst. Nummer 208 heeft een verwantschap van 17,7, doet aan bloedspreiding 101, heeft een totaal voor exterieur 110 en totaal voor beweging 108. Komt uit stam 1, de moeder is een ster AA met 4 nakomelingen waarvan 1 ster. De grootmoeder heeft 6 nakomelingen waarvan 1 ster. We gaan het proberen in de voorrijdagen.
Nummer 218. Ook dit paard zou iets edeler in zijn hoofd mogen zijn. Heeft een lange hals die iets horizontaal is. Schouder is ietsje steil, heeft een sterke bovenlijn. Paard heeft ook een lang kruis, wat goed van ligging is. Paard zou iets meer voorbeenlengte kunnen hebben. Wel een goede stand van het voorbeen. Dus het licht week gekoot aan het voorbeen. In stap is hij ruim en goed door het lichaam. In draf mag je het voorbeen iets meer uitleggen. En het achterbeen heeft wel heel veel buiging en komt goed naar voren. Paard heeft een verwantschap van 18,2, bloedspreiding 98, totaal exterieur van 111, totaal voor beweging 109, komt uit stam 65. De moeder is een sterpreferente merrie, heeft 7 nakomelingen, waarvan 4 ster. De grootmoeder is een sterpreferente merrie met 18 nakomelingen, waarvan 16 ster. 6 ster, sorry. Dat waren wel heel veel, hè? Nummer 271. Paard met een edelhoofd. Heeft een voldoende lange hals. Schouder is wat steil. In de bovenlijn is hij voldoende sterk. Het kruis zou iets meer lengte mogen hebben. Paard zou over het algemeen helemaal wat meer lengte in zijn benen mogen hebben. Heeft wat een kort voorbeen. Ook het achterbeen zou meer lengte kunnen hebben. Zou wat hoogbeniger mogen zijn. Hij zou ook iets harder en droger in het beenwerk mogen zijn. De stap is voldoende ruim, is iets gehaast. In draf heeft hij wel een goed voorbeengebruik. Maar het achterbeen wordt ook goed onder het lichaam geplaatst. Maar mist daarbij het lichaamsgebruik. Wordt niet doorverwezen naar de voorrijdagen. Nummer 269. Dat is een paard die nogal wat omstuimig is. Het paard heeft een edelhoofd. Heeft een voldoende lange hals die iets te diep uit de borst komt. Heeft een sterke bovenlijn. Kruis zou wat meer lengte mogen hebben. Het paard is ietsje steil in het schouder. Het is moeilijk om zo te bespreken, maar het paard is wat licht te omtreden. De stap is ruim en goed door het lichaam. In draf is hij voldoende ruim, mag hij meer te dragen en mist hij daar ook iets souplesse in. Het paard heeft een verwantschap van 18,3, bloedspreiding van 97, totaal exterieur van 106, totaal voor beweging 111, komt uit stam 8. De moeder is een model sportpreferent prestatie AAA, heeft 15 nakomelingen, waarvan 1 kroon AAA en 1 keer ster AAA en 5 stermerries. De grootmoeder is ster sportpreferent prestatie AAA. Heeft 15 nakomelingen, waarvan 1 keer model sportpreferent, 1 keer kroon AAA en 4 keer ster. Het is een paard, moederlijn met veel sport en ook heel vruchtbaar. Vandaar dat we hem gaan proberen op de voorrijdagen. Hij zal wel wat moeten verbeteren in zijn beweging. En hij mag nu eigenlijk, wat mij betreft, gelijk de baan verlaten, want dat is wat gevaarlijk. Nummer 253. Paard wat een voldoende edelhoofd, heeft een hals die ook voldoende van lengte is. Staat ook verticaal op het lijf. Heeft een ietsje steil schouder. In de rug is hij wat strak. Vooral in de lendenpartij is hij wat strak. Kruis is goed van lengte en ook goed van ligging. Paard heeft een voldoende lengte in het voorbeen. Zou iets harder en droger in het beenwerk mogen zijn. In de stap is hij voldoende ruim en goed door het lichaam gestapt. In draf zou hij wat meer souplesse mogen hebben en moet hij meer te dragen komen. Wordt niet meegenomen naar de voorrijdagen. Nummer 257. Paard zou iets edeler in zijn hoofd mogen zijn. Heeft een lange, ietsje zware hals. Sterke bovenlijn. Kruis is voldoende van lengte, ietsje hellend. Paard heeft voldoende lengte in het voorbeen. Het achterbeen is iets recht. Het paard stapt ruim en goed door het lichaam. En in draf is hij lichtvoetig en komt hij wel te dragen.
Paard heeft een verwantschap van 18,1, bloedspreiding 98, totaalindex van 106, totaalindex voor beweging 106. Komt uit stam 2. De moeder is een ster-prevalente merrie met 8 nakomelingen, waarvan 4 ster. De grootmoeder is ster met 8 nakomelingen, waar 3 sterren in voorkomen. Wordt ook geprobeerd op de voorrijdagen. Nummer 296. Een paard met veel ras, veel behang. Voldoende edelhoofd. Heeft een hals die voldoende van lengte is, ook verticaal geplaatst. Ietsje stijl in de schouder. Voldoende sterke bovenlijn. Kruis is ook voldoende van lengte, maar iets hellend. Paard is voldoende hard en droog op het beenwerk. De stap zou meer lengte mogen hebben. Is ook daarin wat gehaast. In draf is hij voldoende opwaarts. Zou ook het achterbeen ietsje meer onder het lichaam mogen plaatsen. Het heeft een verwantschap van 16,8. Dat is ook de reden dat we hem meenemen. De bloedspreiding is 106. Totaal exterieur 109. Totaal beweging 101. Komt uit stam 50. De moeder is een stamboekmerrie met 4 nakomelingen, waarvan 1 ster. De grootmoeder is ster. Heeft 13 nakomelingen, 1 keer kroon en 2 keer ster. Gaat ook mee naar de voorrijdagen. En dat waren ze. 208 uitgenodigd voor de voorrijdagen. 218, 269, 257 en 296. Hengsten keren straks terug naar de laatste groep. We gaan naar de laatste groep en daarin vinden we een aantal 5- en 6-jarige hengsten. Vanavond Friese Proms, topshow, uitverkocht haar sfeer. Uitverkocht is het al maanden voor wat betreft de zaterdag van de KFPS hengstenkeuring. Morgen beginnen we om 8:30. We hebben iets andere opzet van de indeling van het programma. Het is morgen al interessant om bij tijds hier te zijn. We beginnen al met een hele mooie groep om 8:30. Mag u niet missen. 5, 6 jaar hengsten, groep 14. Wat een kus ook weer voor de voorbrengers, de aanjagers. Doe dit weer fantastisch, ik geef het je te doen. ...305 is binnen. 305, 305, 305, 305, Grutte Pier. Geboren in 2018, zoon van Marcus 491, de triple A-hengst. Een merrie Mare van de Damsingel, een stermerrie van Wiemer 461. Fokker A.J. van Dam, Tietjerk, is ook eigenaar samen met Hendrik Eppinga uit Oude Mirdum. Deze hengst is in 2021 al aangewezen geweest voor de voorrijdagen. Marcus 491 maal Wiemer 461. Van de jaargang 2018. U ziet het, Marcus 491, dan Wiemer 461. Dan een hengst waar we het ongetwijfeld morgen ook nog over zullen hebben. Jasper 366. Maar dat morgen.
317, 317. Next stallion, number 317. Die nummer 317, 77. Detmer van de Krijtpleits. Geboren in 2017. Vader Nane, 492. Moeder is Renske Richtje-V. Een sterprevende prestatiemerrie van Olof, 315. Gefokt bij A. Bauma Nes. En genomen van de familie A. Gokkema te Siggerswoude. Deze hengst, dames en heren, liep in 2020 al mee in het centraal onderzoek. Haalde toen de eindstreep niet. Afgelopen jaar wonnen in handen van A. Gokkema de competitie voor de chase. Zijn volle broer Lutsen liep afgelopen jaar in het centraal onderzoek, haalde ook de eindstreep niet. Een halfzus is de bekende oud-kampioene van de fokdag, Vrouwke van de Krijtpleits, model AAA van Maaien 440. Dus Nane 492 maal Olof 315, hengst geboren in 2017. We'll be passing by, and they'll be wasting time, just waiting for new. And while they're chasing dogs, we'll be dancing in the dust, 'cause we're coming through. Whenever you need me, I'm behind. And I promise to take you out to the heights.